Een hele goede middag. Welkom vanuit Ilst-Driels. We hebben het nationaal kampioenschap vierleppen van beetje beleefd zullen. We zijn er de hele middag bij. De entourage is fantastisch. Het waar is geweldig. Alle ingrediënten voor een prachtig mooie middag vierleppen. Hendrik Murk-Haanstra die is er weer bij. Freek Wijma door het commentaar. Hendrik Murk, ik zei het, prachtige omstandigheden hier. Zeker. Wat leidt het er hier prachtig voor? Ja, wat hebben ze er een mooie vierlep-tempel van maken, zou ik zeggen. Ja, wat dat betreft, ik denk wel als leppers zijn dat is er wel een bepaalde kick van Chris. De adrenaline die toch wat sneller trooien bloed dan oors. Protomeeske wil ik verwachten. Hè. Het zit nog wel leuk vol, maar er komt er nog aardig wat bij geget. Dus nee, de omstandigheden binnen super. Een vierlep festijn nemen ze het zelfs. Ja. Waar maakt het feestmeidje hier, Joert? Ja, uiteindelijk de leppers, hè. Ja, en dan hoop ik vooral de Friese leppers natuurlijk, en leppers. Ja, dat is dan de hoofdmoot. Maar verder, ja, het is afverstijn. Ze hebben er omheen niks van alles maken. Dus, maar het gaat u voor allemaal het leppen, Joert, natuurlijk. Ja, het gaat u om het leppen. Wij joggen mij een Frieske, maar de Hollanders zijn er ook bij. Ja. Als je dan joggen, scorebordjournalistiek, ja, dan gaan wij als Friesen net zo volle komers van met je. Nou, als het heel eerlijk bent, Harm, bij de senioren moest eerlijk wezen. Het kon wel eens heel dreig worden om daar een goed resultaat te zetten. A. de Wit voorspelde zelfs een compleet Hollands podium. Nou, A. de Wit is natuurlijk een legendarische lepper. Legende, kom je daar nog even op tafel? Nou, als je best even maar confronteren. Hij zit er dus echt net zitten met de Friese senioren. En daar heeft er ongetwijfeld een goede reden voor. Bij de orencategorieën ben die Hollanders wel echt heel goed. Maar als wij als Friese junioren, Friese jongens, Friese vrouwen, Friese famkes een goede dag hebben. En we heel juist niveau, dan doen we zeker mooi. En als er dan nog een liedsuitzitter bovenop komt, dan kennen ik in de krans bedaan. Dus ik heb het al over. Want we zijn natuurlijk wel een beetje chauvinistisch. Ja toch? Ja, dus ik hou het op fjouweringen. Fjouweringen. Ja. Oeh. Dan laten we even die categorieën erbij pakken. Beginnen bij de famkes. Dobbe. Ja, de hest natuurlijk van de Postebon Holland, die Gemma van Oostrom. Die wint van de 21 wedstrijden, wint ze de 16. Ze is kampioen worden, denk ik, bij de Hollandse Boom. Haar PR is 15,39. Uws Friese kanon, nou de boer heeft een PR van 15,25. Dat lijkt heel dicht bij elkaar. Ja, dus ik denk die twee, dat echt een fantastische wedstrijd worden kan. Nou, we misschien ook wat recht zetten. Ja. Geen Fries kampioen worden. Klopt. Het is toch een beetje een verrassing dat zij dat net waren. Ze wonnen de eerste dagoverwinningen, een Jochen Stix, plus de vierlip manifestatie. Dus... En verder hebben we natuurlijk ook nog een Sanne Boustra, hè? Die is Fries kampioen wordt. Die dit hier net echt opvallen is, omdat ze heel lang geblesseerd is. Maar de wokrek op tijd genoeg weer is, zal ik het. Dus ja, die ken je wat ik samen doen staan. Jeltske Terpstra. Nou, dan ben toch Friese vrouw, Nienke Vogel. Die er misschien in één keer wel dwang gingen. De vorm van de dij is misschien ook wel bepaald. Zo uit alles. Stel eens dat in de eerste of tweede sprong, die droomsprong maakt. Dan zit er echt toch een beetje te zeggen van, wat verdorie, dat gun ik die persoon wel. Maar Jood lauwe net, wist wel. En ja, dan moet de rest er maar op. En dan kan je toch een beetje triggeren worden, om misschien wel de dingen oors te doen dat het zo'n doel is. Dan start denkt, ik neem het maar te snel wat de volle risico's. Dus een die in het begin heel veel springt, ja, die bepaalt wel enigszins de wedstrijd. Klopt. Dan de jongens. De jongens, daar hebben in het Hollandse kamp twee enorme kanonnen. Harmen Boogaard en Ferran Houdijk. Die verdelen de wedstrijden. Harmen wint de 14, Ferran wint de Zoon en de rest in Holland heeft eigenlijk niks in te brengen. Maar die twee zijn wel minstens zo goed als u, jongens. Zo eerlijk moet bewijzen. Dus ik ben heel benieuwd. Ferran is verrassend toch de kampioen van Holland wordt. Want iedereen dacht Harmen Boogaard giet het net wel. Maar goed, Harmen Boogaard die wint wel 14 wedstrijden. PR van Jochentje 26. Dit hier sprongen. Nou is dat net de eerste seizoenafstand. Want die sprong Brent Monsma. U is Friese kanon. Maar dat sprong er al op 10 juni. En de laatste weken, eigenlijk maanden, is er wat minder in vorm. Dus Brent moet het wel van een uitzitter, hè. De man die bij u echt in vorm is op het stuit, is Sietse Lefferts. Die leert het met FK. Krijgt net goed genoeg zijn. Ik denk ik een beetje de spanning. Stier je aardig druk op doen? Ja, stond druk op. Hij sprong de basis daarvoor in Burgum. Fantastisch naar persoonlijk record van 18,69. Ja, toen zei iedereen van nou, dit moet ook kampioen. Ja, dat denk je dan. Maar dat voelt toch een beetje jou. Ik omdat die deksel ze
thuislepper, Timo van der Knaap. Echte kampioensleider. Ja, die jongen die het, zal ik het was kijk aan alles. Die, zodra er een protameesje binnen, oren entourage, kampioenschap, media erbij. Dan gaat Timo, die gaat helemaal uit zijn, die komt helemaal tot bloei. En die wint gewoon. Eerst wint er het Koningslepen in zijn categorie. Hij wint de Philip-manifestatie en hij wordt Fries kampioen. Nou, het is natuurlijk gewoon een goed seizoen, want hij is gewoon tweede in het klassement. Maar als je dan met al die titels, ja, dan lijkt het eigenlijk iedereen uit. Die springt ik helemaal vrij uit, want als die vanmiddag 3 keer de wedstrijd giet, en dat gaat net gebeuren, die hebben ze thuis batten. Maar dan heeft hij nou een fantastisch seizoen. Dus het zou toch haast net te veel meer wezen als Timo Joert ik weer stunten giet. Dat maakt er gewoon alle kampioens. Ja, nou, dat best ja. Ja, daar kerst net bij. Ik omdat je toch net die torenhoge favoriet bent. Maar iedereen houdt hem wel in de gaten. Want die weet wel dat Timo op belangrijke wedstrijden er altijd ziet. Dus een schitterend knaapje. En hij springt hier thuis. Dus hij weet natuurlijk wel eens geen hoor wat de mogelijkheden zijn op deze accommodatie. Is het een voordeel dat je thuis springen? Ja, dat traint je altijd. Accommodatie is natuurlijk dit hier compleet vernaaid. Gewoon zijn nek? Ja, het zit er al hier fantastisch bij. Het is al hier ultramodern, uitschuifbaar. De ideale maten qua diepte. Een immens groot zandbed, dus hoef ik nooit te denken om lichtje. Ik moet net in het publiek springen. Als je in het publiek springt, is het op 30 meter. Ja. Nou, dat stuk je dan net gebeuren. Dus ja, dat is fantastisch. En nou ja, dan kan zo'n Timon, als je altijd traint, dan weet je wel een beetje wat de mogelijkheden binnen. En ja, ik denk wel dat dat een voordeel is. En dus het publiek heeft natuurlijk ik bedoel, dus ja, Timon, daar zit ik net erin, die stiet er goed voor. Dan een categorie, ja, dat zijn de smaakmakers van dit hier, de junioren. Ja, nee, de junioren. En dat weet ik wel een prachtige strijd. Want Hidde van Dam, de kampioen van de Poolstoep in Holland. En Mark van der Horst, de winnaar van de NMM. Dat zijn 2 fantastische junioren uit het Hollandse kamp. Echt. Ja, die van der Horst zei, ik wil Nederlands kampioen. Ja, zo kan ik zeggen. Ja, een beetje bluffen. En dat is een beetje een bluffkikker, hè? Ja, een mannetje. Maar dat is ik mooi. Ik bedoel, ik hou wel van een beetje bravoure. Zeker op die leeftijd. Dat moet je wel, hè? En als alle klassementen bij elkaar luistert, is Germ Terpstra zelfs nog juistjes beter dan Hidde en Mark. Dus Germ is Fries kampioen geworden, dus dan is het druk ik al wat oud. Dus ik hoop dat Germ, Joert ik uw hoop is zien. Nou ja, we zijn net bang, maar uw Frieske hoop. En daarbij heeft natuurlijk Wisse Broekstra, die het Frieske record dit seizoen op 20 in Nyon gebracht heeft. Rutger Haanstra springt in de laatste wedstrijd 20 meter 18. Nou, als dat Joert ik springt, wist ik al een heel eind. En dan hebben we nog Riemer door de Kral en Michiel Zijlstra. En Michiel Zijlstra, die heeft die polstak zo verschrikkelijk via die wedstrijd. Ja. Dus dat moet ik maar 1 keer echt goed in. Dan zit je op 20 meter. Dus, nou ja, ik hoef jou erin. Ik verwacht je dat een van die jongens het doet gewoon. Misschien mooi niet zitten, maar dat hij het dwang giet. En dan kan de vlaggen hieruit. Maar Hidde en Mark, ik moet daar aan. Mark van der Horst heeft een persoonlijk record van 2088. Het de vorige jullie hebt. Dit is zijn beste seizoenprestatie 2030. En die Hidde van Dam die had een persoonlijk record van 2084. En dat sprong er vorig hier op de NK. Had een Nederlands kampioen mooi. Dit hier kwam er tot 2060. Dus dat ben natuurlijk wel baasafstanden. Dus ja, het wordt er sowieso weer. Maar die 8 knoetersterke junioren worden een prachtwedstrijd. Ja, je kan net nou over zeggen van dat is de shit. Hij heeft 8 concepts. Ja, uiteindelijk heeft hij 8 concepts. Dus ik ben ongelooflijk benieuwd. Het wordt een prachtstrijd. Misschien wel de mooiste strijd van het toernooi. Als het heeft over onderlinge strijd. Echt een mooi verhaal. Het vooral is toernooi, want het is de laatste van Marit. Ja. En, nou, ik vond het mooi, hè? Frederik die zei in het Philip Café. Wist wat GOAT is? Greatest of all times. Nou, dat is maar het, de beste aller tijden. Wist er zelf net, hè? Nee. Wat een GOAT weer. Nee, dat weer mooi. Dat zei ik in zo de bescheidenheid van Marit zelf. En als Marit zei de beste aller tijden, dan zit je die gewoon van, nou, dat ben meer goed. Maar Marit is gewoon een fenomeen. En uiteindelijk dit seizoen, omdat ze net trainen kan, ze wennen het in Eindhoven, haar wedstrijden ben ik haar training. Missen we nog een lietsbietje dat er de echte kampioenskoorts is. Maar laten we hopen dat Joert goed komt. Want ik zou haar zo'n fantastisch afscheid, maar de kan alles om gunnen. Zelf zei ze overigens, ik spring lauwer. Een Nederlands record. In een training? Ja, in een training, dan een Nederlandse titel. Nou, ik vind dat in de training moet ik gewoon vergeten. Nog het Joert beide. Verpulver die Nederlandse record, wat op 8 meter jongetje stiet. Dan heeft ik zeker de titel binnen. Maar makkelijk wordt het net, want wat ik zei, maar het zelf is dit hier haar beste prestatie. 1939. Vol een bloed overigens. Maar die Tessa Kramer,
is natuurlijk zo Fries dat McCann ben in het heidenskip. Hoe Fries wil je wijzen? Maar je hebt voor de Hollandse Maar boel. je hebt voor de Hollandse boel een meest makkelijk fouten. In haar geval ben het in Amersfoort. Dus is Rio Verdigen. ja, is dit praktische overwegingen. Die heeft het Erik Sandje 24 leer. Dus dat ben natuurlijk ik baasafstand. Wint hij zo'n van die 21 wedstrijden. Is dan als Susanne Mulder die de NFM weer te winnen. Ik een dikke 16 meter springer. Maar wat dachten we van uw Friese Sigrid Bokma bijvoorbeeld? Die op de NFM eigenlijk de eerste Oostbrand springt in de voorrondes. Maar in de finale shut, dat Sofia net weer wordt. Zij zelf helaas ik net. En op het FK wordt ze tweede. Maar hier is het ook iets van de hier gewoon winnen moeten. Hè? Femke Rispers wordt daar heel verrassend Fries kampioene. Ja, dat zelf ik net toch. Dit zelf ik net toch. Nee. Dus die had, ik denk dat Sigrid nog was ook iets had van... En zij sprong ooit haar beste wedstrijd in 2020 op het NK in Burgum. Waar ze Nederlands kampioen met Santje 08. Dus ik daar 8 voor Ali. En eigenlijk ik evenveel kanshebbers. Dus prachtige strijd. Achter u klinkt een speciaal lied, hè? Ja, Anne Hoekstra die doet de Philip Funk. Ja, fantastisch nummer. Ik zou zeggen in de top 2000 moet hij maar stippel bier wat mij betreft. En ja, het swingt. Swingt het Joerdijk bij de senioren? Wat denk je? Ja, mooi bruggetje. Ja, dat denk ik zeker. Wat er gebeuren gaat, dat de Friese toppers nou echt tussen slof zitten. Of de geweldige Hollandse toppers, hè? Erwin Timmerarens, Jacco de Groot, Reinier Overbeek die toch het. Als Philip-leefhebber wordt het genieten, dat weet ik zeker. En wij hopen natuurlijk op een uitzitten van IJsbrand, Anne Galema, Tebens Hopman, Nat Bronsma, Fries kampioen Rutger Piersma. Maar als het heel eerlijk is, ik kijk of jouw dingen, hè, die ene titel die gaat naar het Hollandse kant. Erwin Timmeraren springt dit hier zo'n keer over de 21 meter. Zo'n keer? Zo'n keer. En dan heeft het door 21 fjouweren zand, 21 zantig, 21 50 twee keer. En 21 43. Het ben ik in 21 meter, dus zou ik 21 02. Het is net zuterig. Het is net zuterig. Jacco de Groot, alleen nog al op de NFM. Tje, prachtig, hè? Ik word het toch. Ja, mooi hier ben ik. Zie je, krijgt wel een beetje piekenvel van. Ja, toch? Als leppers zijn ik. Dat doet Anne. Ja, dat is fantastisch. Dat is hartstikke mooi. Jacco de Groot die sprong op de NFM natuurlijk. Als eerste lepper eer. 3 keer in de wedstrijd door die 21 meter. Wint hij maar 21 22. En de Hollandse titel wint hij maar 21 58. 1 centimeter meer dan Erwin Timmerarens. Die op dat kampioenschap 21 57 leefde. Dus schitterende strijd. En dan hopen we maar dat, ja, Anne Galema, dat vond ik ook grappig. 2012, weer de laatste keer dat ze hier het NK organiseren. En toen won Anne Galema. En die doet nog steeds mooi. En als Anne de dag van zijn leven net, kan er hem ik weer winnen. Dus dat is toch knap dat er nog steeds stiest, hè? Nou, al die in. We zijn inmiddels 11 seizoenen verder. En hier dan nog? En Anne is er nog. En Anne stiet er ik wel vaak op de wedstrijden, dus... Nou, het brons, maar ik ben knaap. Waardeloos seizoen, maar... Als er iemand echt die sprong maakt die er in zijn game heeft, ja, dan kan er ik 21 heel springen. Dus ik hoop op een wonder, een Philip wonder bij de senioren. En ooit even genieten van Erwin, Jacco of Reinier van de Postcode Holland. Ja, want Bartek springt, als ze maar 4 springen, toch? Ja, nou ja, uiteindelijk, tuurlijk. We zijn chauvinistisch genoeg. We hopen altijd op Fries succes. Het scoresrecord is hier nog van Bart Helmholt. Ja, wist je hoe vol dat precies is? Ik heb het in mijn lijstje. Maar 21, 34? Ja, nou ja, eigenlijk met dat vermeet je erom, hè. De kampioen moet je, zo ik is het dik op die 21 meter vermeet je. Dus dan zo die 21, 34, wordt voor Bart een spannende meetje. Want het is altijd leuk als de scoresrecord nog steeds steden heeft. En misschien voor Bart wel een reden om volgend jaar weer te beginnen. Dus het zou mooi wezen. We wachten je door. Dat doen we, Harm. We hebben zin hoor. Zij is het. Patrick Murkhaan dus. Al die koershavers is op van een tegen spannende medie hier in Driels. Geef haar een groot applaus, Anne Hoekstra. Ja, door de techniek, Anne, kon ik je even niet voorstellen, maar ze kwam meteen al aanlopen voor de Leppersfunk. Dat speciaal op het nummer van Bruno Mars geschreven is hier voor het NK in Aalst. En de 3 leppers die een sprong maakten met de Aalster en de Nederlandse vlag, dat waren Riemer Zijlstra, Its Veenstra en Hielkje Hoekstra. Ontzettend bedankt en Anne Hoekstra natuurlijk ook. Hier maar gaan we door met zo meteen met het voorstellen van de leppers op de schansen. Dus wij willen graag vragen of alle leppers, de deelnemers, zich willen opstellen op de schansen op hun eigen schans natuurlijk in de categorie waar zij springen.
En dan, zolang zij dat gaan doen en daarmee bezig zijn, gaan we natuurlijk straks los. Alles leidt er fantastisch heen, maar voordat het zijn 4 kam is, gaan ze hier in Driels heel wat werk gewoon. Klaske Nauta van de organisatie. Hoeveel werk weer? Ja, nee, nou, eerst even duidelijk, ik ben dus de voorzitter van de vereniging, maar we hebben echt een geweldige NK-commissie hier in Driels en die gaat dit echt opzetten. En het weer heel volle werk. Ja, dat kan zo zijn en heus 4 verstijn. Dus ik denk dat er van alles te beleven is, Joert. Ja. Ja, wat is er ooit te doen? We hebben een klimtour, dus ik kan zien klimmen achter het gebouw. We hebben Friesdam een demonstratie en we hebben Wout Zielstra uitnodigen, die is hier sterkste man. Waarom die 3 disciplines? Want die gast denk ik nodig in de stok, of nee? Ja, precies, dat is het idee. Ja. Dat ze zijn van klimmen, dat spreekt van zich. En een stukje inzicht en Friesdam, nou, dat is misschien net een heel bekende sport en wel leuk om daar wat van mooi te krijgen. En Wout Zielstra doet het stukje kracht. Waar is juist het meest uit van mij? Ik denk de hele sfeer gewoon. Ik vind het al zo mooi als nog juist al het publiek erbij en als iedereen lekker in zijn vel zit en met er zin erbij. Ja, eigenlijk kan er dan weinig misgaan. In welke categorie springt er voor die uit? Junioren. Ja. Nee, de junioren die hebben, nou dat is vaak. Het hele seizoen al, hè? Ja, dat is net normaal. Wat die springen in Holland en in Friesland. Maar ja, ik denk dat die echt nog wel van leuke verrassingen zwaar gingen. Hoe beleefd ook deze beetje? Maar heel veel ontspanning. Toch wel? Ja, zeker wel. Ik heb wel leuke taken bij de VIP's. Dus, Ja, wat moest je aan? Ja, ik mag mooi gastdames spelen. Dus maar wat mooi ze praten en wat entertainen. Dus dat komt goed. Oh, dat kun je wel praten horen, toch? Ja, toch? Ja. Ja. En shirts om die heen, hè? Ja, het is toch prachtig. Wat een plaatsje. Ja, het is echt net normaal. Het is echt zo'n geweldig groot team die dit alweer zou zetten. Net zoveel vrijwilligers, dus die ben echt heel erg dankbaar. Nou, maar de leppers het nog doen. Nou is het in het voorwossa, die Hollanders, die misschien wel wat beter dan de Friesen, hè? Ja, dat hebben we wel vaker inderdaad. Maar wist, wij hebben hele goede Friesen en je weet het nooit op zo'n NK. Dat heb ik zelf wel mooi maken. Er is toch een bepaalde spanning en het gaat er gewoon om dat de besten winnen, toch? Ja, want hoe wie dat zelf? Dus de titel zelf pakt. Ja, dat weer fantastisch. Dat we, ja, ik weet het nog als het dag van gisteren. Ja, hoe ging dat? Vertel me eens. Ja, ik zong maar in mijn eerste sprong, ik 15 zondag of zo, dus toen ik de hele wedstrijd eerst mooi. Toen ben ik in de allerlaatste finale sprong, terug Geeske Galema nog doorheen sprong. En toen ben ik daar weer doorheen gegaan. Dus ja, dat kon net mooi. Mooie dat kerst hem net winnen, hè? Nee, mooie kerst hem net winnen. Meisje er een heel mooi beetje van. Ja, met Wan. Dankjewel. Ja. Klaske Nauta hier daar dus van de boen, hier van de organisatie van de vierjaarvereniging in Driels. Gaan we naar de middelste schans en daar springen de senioren. Zij springen in 2 groepen, groep 2 en 1. Maar we stellen ze natuurlijk achter elkaar voor. En de eerste daarbij is Daniel Kluistra. Dan hebben we Sander van Vliet. Wouter van Midden. Gevolgd door Lucas van Eyck. Orne Galema. Mart Brandsma. Jan Tiedenauta. En Sietse Bokma. Groep 1, Bouke de Jong. Gevolgd door Themus Hopma. Frederik Kramer. Aart de Wit, die naam is al een keer vallen. Een 4-lap-legende. Hij stiet hier jonker mij. Goedemiddag, Aart. Goedemiddag. 16 keer Nederlands kampioen. Klopt, ja. Maar zo wel eventjes geleden. Maar inderdaad, het blijft nog steeds 16 keer. Ja. Hoe kijk je terug op je carrière? Nou, ik begrijp dat ik een heel leuke carrière gehad. Ik was 13 toen ik begonnen ben. En ik heb gelukkig weinig blessures gehad. Dus ik heb tot mijn 42e heb ik deze prachtige sport kunnen beoefenen. En dan, ja, als je dan nog zoveel keer Nederlands kampioen wordt, ja, mooie beloning kan je niet krijgen. Vandaag als toeschouwer hier. Je hebt op voorhand een voorspelling gedaan. Zijn wij als Friesen niet zo blij mee? Jij voorspelt een volledig Nederlands podium bij de senioren. Ja, nou, wil ik even zo zeggen. Op het moment dat de vragen gesteld werden, toen was het eind juli, net voor het NFM. En eigenlijk wekelijks sprongen de senioren bij ons 20,5, 21 meter. En in Friesland viel het toen nog een beetje tegen. Dus vandaar mijn uitspraak toen. Dat lijkt me logisch dat de eerste 3 plekken voor de Hollanders zijn bij de senioren. Maar ja, hoor maar. Het is natuurlijk nu inmiddels zo 1,5 maand verder. Een Nederlands kampioenschap begint natuurlijk allemaal op 0. En ja, iedereen heeft eigenlijk zijn kansen en moet die proberen optimaal te benutten. Maar ik denk wel, ja, eerlijk gezegd, als je moet voorspellen welke groep
het gemakkelijkst een Hollander zou winnen, durf ik eigenlijk nog steeds op de senioren in te zetten. Bij de junioren is het anders, denk ik, hè? Junioren wordt denk ik heel spannend. Want wij hebben inderdaad wel twee, wij vanuit Holland 2 grote kansen hebben, maar in Friesland ook een stuk of 2, 3. Dus dat wordt gewoon heel spannend. Dus ik denk gewoon de vorm van de dag zou dan beslissen. We gaan luisteren naar het Nederlands volkslied nu. Oké. Geef dus allemaal een duidelijk applaus. De deelnemers van vandaag aan dit Nederlands kampioenschap. En ik ben gewoon luchtig genoeg omdat... De deelnemers mogen zich... Ja, maar ja, te wit hebben wij harken naar het Nederlands volkslied, want het is een Nederlands kampioenschap. En ik hier nog wel even mijn aard oer zien versissing van een volslijn Nederlands podium. Daar bedoelt hij dus de senioren mee, hè? Dat klopt, ja. En niet alle categorieën. Nee, zeker niet. Nee, dat zou wel heel arrogant zijn als het uit naar mond zou komen. Nee, ik denk gewoon dat de senioren, gezien de afstanden die dit jaar gesprongen zijn, uit Holland toch wel een grote kans hebben op de titel. En bij de andere groepen is het echt de vorm van de dag. Dus er zijn de verschillen te klein om duidelijk iemand aan te wijzen, denk ik. Dan heb je zelf altijd in die stok gezeten, dat magische moment meegemaakt. Nu zit je op de bult. Hoe kijk je nu naar dat vierleppen? Ja, de ene manier, je bent veel meer ontspannen natuurlijk. Want op zo'n dag zat je de hele dag met die spanning in je lijf. En je wilde graag en het kon niet snel genoeg gebeuren. En nu, ja, je ziet natuurlijk wat die springers meemaken. Dat beleef je eigenlijk als het ware mee. Uitbundigheid, een mooie sprong, een nat sprong. Je voelt eigenlijk precies wat hun voelen. En dat is nogal heel herkenbaar. Dat is wel heel mooi om te zien, ja. En waar let je dan specifiek op? Nou, in principe toch wel een beetje op de motoriek. Van hoe bewegen mensen, hoe soepel zijn ze. En ja, ook een beetje toch wel hoe gaan ze met spanning om. Want sommige mensen kunnen op zo'n dag, als het echt moet gebeuren, boven zich uitstijgen. En anderen die slaan volledig dicht. Dus dat is ook een onderdeel van de sport dat je goed moet kunnen beheersen. Dat beheerste jij heel goed? Gelukkig kon ik heel goed tegen spanning. Natuurlijk voel ik wel spanning, maar op een of andere manier kon ik er goed mee omgaan. Ik vond het eigenlijk heerlijk. Want hoe meer ze mij onder druk zetten, hoe beter. Want ik denk, wacht maar. En dan, ja, vaak lukt het dan ook. Want als je bang wordt, dan wordt het niks. Dat is een goede raadgever dus voor de mensen hier vandaag. Zeker, ja. Dus niet bang zijn. Ga van je eigen kracht uit. En dan kom je verder als tijdens onverwacht. Nogmaals, je merkt ook vaak dat mensen denken van, ik moet hier vandaag bijvoorbeeld 21,50 meter springen. Want dat is de afstand van vorig jaar. Maar eigenlijk, theoretisch gezien, is dat niet zo. Nee. Spring maar 1 centimeter verder als nummer 2. Dan ben je de winnaar. Ben je winnaar. Klinkt heel nuchter, maar het zijn van die kleine dingetjes waar mensen niet altijd op letten. Aart de Wit, dankjewel. Graag gedaan. En geniet ervan vandaag. Ja, zeker. Zullen we zeker doen. Het is mooi weer. Aart de Wit, een vierleplegende. Je joert onwijs dus in het publiek in Driels. Aanstaan praten we nog met een orenlegende, Bart Helmholt. Ja, van harte welkom vanuit Drielst. Een zonovergoten Drielst, mag ik wel zeggen, Hendrik Murk. Want ja, jongen, als je dan een NK hoort, dan word je dit waarhaar. Ja, dit is onvoorstelbaar. Ik bedoel, het enige wat misschien een beetje jammer is, de wien die er nog stiet, die stiet op de kopse kant van de schaans, maar zitten. Dus die heeft zijn muts in de wien op. Ja, en het wordt toch een beetje harder toen ik de krek stond bij hem dan ik verwachtte hier. Dus dat toch zat de polstok, ja, ietsje dichterbij moeten. Maar gist iets wien, mooi. Dus op het moment dat de studeerde punt gist ik wat langzamer, had ik wat je voordeel. Ja, en dus is er wat u betreft eigenlijk geen excuus te bedenken van de Leppers om net 4 te springen. Nee. Want ja, laten we wel wijzen, het schaansrecord van Bart Helmholt hier, dat staat al sinds 2014 of 15. Ja. Een heel schoftlijn. Het schaansrecord bij de vrouwen staat op namen van Marit van der Wal, centimeter 2. En dat sprong ze als Famke. Dat is ik al heel schoftlijn, 2015. Ja, dat zijn toch echt wel dingen waarvan wij hopen dat die joert van de boorden aangaan. Ja, maar yes. En
Ja, nogmaals, als je zulke waarsomstandigheden hebt en zo'n entourage, dan lijkt het mij er geen enkel excuus te vinden. Omdat je het net te doen. Dus wij zitten er klaar voor en wij zorgen dat de eerste deelnemer al op de batten stiert. Ja. Bij de Famkes stiert een Overbeek. En Overbeek is in Holland een grote naam. Hè? Want we hebben een Isabel en een Reinier. En ze hebben nog een zuster, Fabienne. Ja. Stuk voor stuk toppers. Ja. En ja, zij is in potentie natuurlijk, omdat ze hier op dit NK is, dus echt kanshebber. Van de Hollanders ben we wend dat ze toch al springen. Dat gebeurt nou dus extra. De eerste wiertsprong is op de vierste batten. Daar springen de jongens. En daar heen we het dus over Gerwin de Jong. Nou, hier voor in beeld, daar is het dus onze jonge dame Isabel Overbeek mag ik zeggen. Die zet de eerste afstandje del. En daarmee is het NK in Driels 2023 hier binnen. Klopt. En ik zag bij de senioren op mijn programma's toen Rian Baas. Daar weer ik al benijd naar, want ik denk dat zo heel mooi wezen. Maar die is er net en die wordt vervong. Toch Daniel Kluistra als eerste reserve. Aha. Nou, dat is Rian Baas is toch een man die in 2020 en 2019 de Nederlandse titel wist te winnen. Hier een PR van 21,94. Dus dat ben ik meestal uitstand. Maar die is geblesseerd, hè? Ja. Met kitesurfen bij Warkum. Ken hij geen. De vooravond van de NWM. Hij denkt, ik ga even mijn grote hobby uitoefenen. Lekker even kitesurfen. En hij komt ongelukkig del. En zijn enkel, hij zei toen, ik probeerde met NK weer bij te wijzen. Maar de enkelband behoorlijk oprekt. En dat zit er dus goed simpelweg net in. En dat jouw de kans aan Daniel Kluistra. En die hier dus krijgt boeten de beste 16 van Nederland vallen in het klassement. Maar is eerste reserve. En mij dat plakje dan invullen. Hassan Hollandse senioren en een Jochen Frieske senioren. Dus in de breedte is Friesland wel degelijk beter dan de Hollanders. Ja, dat maar ja, de top 3, dat zijn 3 Hollanders. En deze Daniel Kluistra, die zet uiteindelijk mij een wiertsprong. Ja, en wat voor de Friesen wel mooi is, Frederik, 6 in plaats van 5 in de finale bij de senioren, hè? Ja, dat is gebroekelijk in Holland. Op alle batten heb je 6 finalisten. Ja, 3 Famkes, 3 vrouwen, 3 jongens, 3 junioren. Dat zijn er 6. En bij de senioren ook 6 stuks. En dit brengt dus bij boetenpost. Want dit is zo onze jonge dame Lisanne de Jong. Die het heel driegend begint. Maar zij had de stok correct te 4. Ja. Lisanne de Jong, heel knap bij de eerste 8 van Nederland liep dus. En dus mij zie je starten op dit NK. Het is haar debuut op een grote wedstrijd. En gelukkig voor haar ben er nog 2 sprongen minimaal te goede. Eerst om die finale te halen en dan is alles mogelijk. Ja, dat brengt dus bij Jurre de Jong. Bij de jongens. Jurre de Jong is toch een jongen, een persoonlijk record van 83. Ja, dat is net kinderachtig. Verleden dier heel goed op dreef. Dit seizoen had er een beetje meer moeite. Had wel eens een Prieske, maar ja, die zit in een hele sterke lichting. Dit jaar, want daar ben meer goeien. Klopt. Maar hij zit erbij. En hij kende ik samen weer steen. Coach Age Hulder, oud-kampioen. Ja. En wat kent Jurre de Jong? Nee, die had de stok nou 4 te 4. Nee. Die kan even in met de coach een nieuwe strategie bepalen. Want zo kom je net op dit punt. Nee, toch een beetje denk ik wel de wien hè, die erop stiet. Als je toch een peerlie hebt die correct net op dit punt komen. Met Jurre scheelt het nogal wat. En dat heeft denk ik toch wel iets te maken. In meesten hij wel even traint nog van de week. Dus dan hij traint misschien dat het jongens is. Lekker weer stil. Dan denk je, des second bij Del. Maar het was afsneuren. Maar zijn wedstrijd is vaak de adrenaline kick nog beduidend grutter. Dat was maar de training, dus dan kende ik wat meer. Ja. Ja, we springen wel op volgorde van dat klassement. Ja. Dat betekent dat we net een Fries, een Hollander hadden. Dat zou tafel wijzen. Dus dat betekent op de middelste batten dat we daar de tweede senior dadelijk in actie zullen. Dat is dan Sander van Vliet. Van de afdeling Polsbroekerdam. Die had een persoonlijk record van 20,39. Nou, laat dat nou precies de afstand wijzen die bijvoorbeeld een Tevens Hopman dit hier 2 keer wist te realiseren.
vreeg je me af of het Joert genoeg is voor een titel. Maar ja, goed, het zou wel een mooi begin wezen om dat eerst derde stel te zetten. Sander van Vliet. En die keert als een raket naar de overkant. En dan heb je geen tijd om te klimmen. Dus die weet bij zijn volgende sprong dat derde stok wel juistjes verder kan. We hebben een samen hier met de Famkes, wat natuurlijk Hieke Vogel de Tidwang giet. Die heeft een prachtig seizoen begonnen in de tweede klas. Mooi persoonlijk record van 3 meter precies. Wist dat 3 keer omheen te krikken en het stiet nou op 4,40 meter. En dat bent toch geen misselijke afstand, 4,40 meter. Dus als die in de beurt van die 4 meter lijnen komt, dan zul je haar stinken. Zet een finale plakje erin. Maar ik zei de polstak wel 4 zetten. Die was scherp. Nee. En dan begint zij dus helaas mooi een weertsprong. Ja, maar goed, je weet er dan na deze sprong dat je de wolf eerder moet kennen. Je zet hem straks een jusje dichterbij en waar weet wat er dan mogelijk is. Mats Stolsma dit kleer bij de jongens. En dat is een kanon. Die kan geweldig uit de slop zitten. En hoe begint Mats Stolsma? Nou, dit zit er beter uit. Dit zit er volle beter uit. Heel netjes. Oh, en die gaat over die tweede line. Ja, die meter. Die leidt al op Santje Meter daar bij de jongens. Nou, daar komt er met de hakken op. Dus dit is een heel noffelijk begin van Mats Stolsma, hè? Keurige Iepening-sprong. Ja, ik meen. Maar ik zou me vergissen, Frederik, dat de lijn op 18 meter loopt. Ja, dat is in de middelste batten. Oh, ik dacht dat er net op 16 een jongetje loopt. Nou, wij zullen direct zien bij de stand. Precies. Ik geloof dat er... Nou, mooi. Hij is echt... Ja, dan een heel soort stok hoor natuurlijk. Ja. Als dit een PR is, dan denk ik blikse kaart. Dus als we straks die polstak echt uitklimmen kerst, dan springt ze nog een liedje 2 meter verder. En dat is net kinderachtig. Nee, die lijn leidt op Santje Meter, want hij leeft 16 meter 96. Ja, de hakken op een line. En dan hebben we daar dus een hele mooie afstand. Wiels we nog melden kennen dat Sander van Vliet tot Santje 38 kwam. Zullen we hier de volgende deelnemer namens de Polsverband Holland, namelijk Wouter van Midden. Ek een jerdere Nederlands kampioen. En dat was hij in Burgum. Ja, toen heel verrassend. Zijn PR toen, hè? 2042. Precies. Dus die kent het, hè? Of die had het in elk geval zelf. En die begint heel aardig. Nou, nee, uit de koers. Met het vege lijf droeg te houden, maar dat is dan alles voor zijn. Nou, in de jongensgroep dus Mats Stolsma voorlopig de leader. De enige die droeg aan de andere kant kwam, 16,96. Bij de senioren is het ontnota de vierstaalsprong van Sander van Vliet, Santje 38. En bij de Famkes die eerste sprong van Isabel Overbeek, die 12,50 meter. Dat is daar de te kloppen afstand op dit stuit. En daar staat het kleer Nikita van Dijk. Namens de SV staat erachter Stichtste Vecht. Oké. Van de Polstokbond Holland. Ja, die had een PR van 14,22. Dus deze groep op papier. Nee, is een mooie ploeg. En heel spannend. Ja, en zij won 3 van die 21 wedstrijden. Dus het is een goede subtopper derde. Coach Margriet Kamphoff achter haar. Meervoudig kampioen. Verzorgers in de livestreams in Holland. Oké. Hier in de primeur op het HK, het Hollands kampioenschap. Together met Elko Tegelaar. Pikken derde triet ik aardig op. Hartstikke mooi. Wat kent Nikita van Dijk? En we zullen eerst uw kanon Brent Monsma. Ja, we hadden maar gelijk. Nou, dat zit er bij net de vlotoer en Nikita die waait oorzijde. Dit blijft een beetje uw dilemma, ik als verslaghouder, maar ik als cameraploeg. Ja. Als de meesten besluiten tegelijk te springen, dat is een beetje ingewikkelder. Dit ik ten koste van hun eigen aandacht. Dus we vregen, jongens, spring nou even om speurten. Ja. Nou, dat zal nou in elk geval gebeuren op de middelste batten. Want daar staat kleer Lucas van Eyck. Een jongen, ik met een PR van 20,96. Ja. Ja, als je dat je hoort de roetslinger hier, dan ben je in elk geval finalist, denk ik. Absoluut. En misschien wel meer. Ja. Nou, dat er soepel uit. Niet wat te rap, maar allemaal te beginnen een lekkere sprong. Hè. Ze moet 3 keer, dus de eerste ronde brukje vaak. Ze kan even de situatie uit te tasten. Wat is er mogelijk? En dan probeer je er natuurlijk op voor te bouwen.
Iets heel richting de Santje en heel alweer, denk ik. Ja, precies. Lekker inzwaaien. Hij zwaait in met de holle nijste stok, maar dat kind dat blijkbaar. Ja, hij is Een mooie demonstratiesprong. Dus is kennen, hè? Dat, ja, en dat brengt ons dadelijk op de Fiestebatten bij een fenomeen uit de regio. Timo van der Knaap, je hem hint er al even hoor. ja, Als het ergens om gaat, in Veerlepland, dat kan je wel op Timo aan. dan kun je al rustig jouw geld op Timo zetten. Want hij wint het Koningslip, hij wint de NWM, hij wordt Fries kampioen. En in het klassement zit er gewoon tweede nou. Want hij is zelfs, voor een Brent is hij al voorbij in het klassement. Precies. Maar hij had nog wel een iets levers voor. Maar hij stiert er altijd op het mat. En dat is wel een exceptionele kwaliteit. Hè? Ja, is eigenlijk heel bijzonder. Hij won, uiteindelijk won natuurlijk van de 20 wedstrijd, won hij de Sois. Dus waaronder inderdaad het FK. En de WM komt er dan nog hoe in. Ja, nee, het is een man die er... een jongen die die er vaak stiet. Als er een steen moet. Zie ik de wedstrijd een beetje uitleggen, dat wel. De eerste sprong van Timo van der Knaap. En die begint heel aardig, maar daar zit echt nog vol meer in. Want hij had nog wel 2,5 meter stok oer. Ja. Nou goed, het begin er. Het is vaak even lekker even die spanning uit het leven. Want ja, ik ben net vergeten dat deze mensen die springen ik zie een haren van publiek om. Ja, en zeker. dat viel oors als een geboren Trollewiekse wedstrijd. Fries kampioen Sanne Boustra. Mooi artikel joh, in de Lauwe Kranten. Zij zou dan misschien de opvolgster worden van Marit van der Wal. Nou, we zeggen het, de e-sprong die misleert. Ze gleert een beetje. En dan in deze sprong eigenlijk een beetje mooi. Maar goed. Maar nu, Arne Galema. 2 keer leefde hij in zijn leven een persoonlijk record op een NK. Ja. De eerste keer weer hier in Drielst. Toen ging er voor het eerst over de 20,60 meter. Jaren later in Burgum. 21,40 weer dat toen. Wat kan Arne Galema? En die begint heel aardig, mag ik zeggen, van Sindwaan. Maar nou toch wat te vlot oer. Ja. Beetje uit koers, maar voorlopig is hij de vierste in de wedstrijd. Dit gaat al richting de 18 meter. Als het de meesten opmetten wordt. Want ik zie ook dat de sprong van zijn voorganger, Lucas van Eyck. Ja, dat is Santje 50. Nou, daar zal ongeveer omheen, denk ik. Ja. Als het binnen de sector is. Ik vind nog net de afstand die je tot een finale plakje brengen zullen. Maar je kan er maar beginnen. En bij de jongens zeggen we nou Veran Houdijk. Ja. En dat is net Sammeringen, hè? Nee, dat ben knapen. Deze man skint, ik ga hem zelf eerlijk zijn, nou, net echt nepjes, jongen. Deze skint enorm snel klimmen te kennen. Nou, we zullen het direct zien. Explosief. Sterk hoor in, maar hij had nou de insprong vol slijmmist. Gleed naar onderen. En dan had je toch een sprong minder heen. Ja, nee, dit is wel een tikje. En misschien toch een beetje de spanning. Ik bedoel, hij is natuurlijk de kampioen van de PBH. Jelske Terpstra. Ja. Dan hebben we het door een Frieske troef. Persoonlijk record 15:24 dit seizoen leeft. Ik zei een aantal wedstrijden won in Friesland. Zit heel dicht achter Noah de Boer. Dus oren Frieske troef. Ja. Het zusje van Germ Terpstra. Dus beide van de afdeling Wezen. En ja, daar wordt echt wel onder de wijspieker. Voor de jeugd wat trok komt. Ik geloof dat ze teken krijgen, dus even een wachtje matten. En dat had misschien een meidje bij de meerterij. Oh, kunnen we ook nog even wat tussengestaan Trojaan. Biegelix van de Galema is op dit stuit de nieuwe leider bij de senioren. Forno, Santje, 79. En Sanne Boustra, die had bij de Famkes de leden. Nou, daar, Jelske Terpstra. Jelske Terpstra, die had hem wel lekker te pakken. En ja, die gaat hier roem oer de 30 meter. Dit gaat al richting Vlietje. Ja, dit is keurig, keurig. Mooie sprong om uit het begin. Gaat heel makkelijk. En wat dachten we van Nat Bransma? Ja. Hoe kun je een totaal misleren seizoen in één keer goed maken? Dat kan je het. Ja. Dat kan heel simpel bij je het. Dat je toch lekker de winter in gaat. Nat Bransma, de Fries recordhouder. Nee, hij had een noten 4.
Spieter. Ja, laten we net vergeten, hij is nog altijd de Friese recordhouder. Ja. Hij 2168, maar ja, dat is alweer 4 jaar oud, hè? Ja, 2019, ja, het is... Er nooit weer omkwam. En daar is jongen een Friese trui achter op het batten. En dat wil zeggen dat je te krijgen hebt met een klassementsleider. In dit geval de leider bij de jongens, Sietse Lefferts van Boetenpost. Die maakt het een dreamseizoen terug. Stier in het begin van het seizoen op een wip om te degraderen naar de tweede klasse. Ja, hoe is het mogelijk? Hier een PR van 1586 steen. Gang in één wedstrijd via Santje oer de 18. En zit nu al op 1869. Meijer rondje om een stok in Burgen. Ja, zie je Jeltske nog even in de slow motion? Tjö, die had echt nog een soort oor, hè? Jeltske komt tot, nou, dat moeten we nog even opmeten digitaal. 3,82 meter. Sietse Lefferts. Wie de jongens, ken die voor de dadelijk hier op het zetten. Ja, hè? Lekker. Sietse Lefferts, die zit en die knalt dus wel roem over de centimeter heen, hè? Maar speelsgemak. Ja. En Samuel je een kampioenschap beginnen, hè? Dat zo krijgt Siddervering. Dit is natuurlijk heel lekker als het zo begint. Hij ziet op het FK wat ze hemzelf te liepen en no-shirt. Gretig, mooie klimslagen. Hij het nog hoor, hij stiet net stil. Stok naar lang net uit. Maar met zo'n de eerste uppercut is uitdeeld. Ja, en de ontlading is dan ook mooi, hè? Ja. Dat is twist van nou. Zo, hij sprong dit ongeveer ook op het FK, maar dat ben net genoeg. Maar dit is wel heel lekker om mee te beginnen. Nou, de volgende Friese trui. Ja, die zou ik wel lekker wijs dat Noah zal lekker begint. Maar dit was een dikke 4 meter notering. Noah de Boer. Kwam dit hier van het eerst in de eerste klasse. Want ja, zij begon gewoon in de tweede klasse. Brengt je thuis, hè? Het is haar accommodatie. Komt uit Exmarre. Even de voeten mis. Slim slagje, maar nog steeds oer de 3 meter. Ja. En dat is qua begin net iets verkeerd. Er zit nog een misslag in. Klopt. Dus ik hoop echt voor haar dat dan de eerste spanning er even een beetje aan is. Ja. En dat je weer verder kan. Nou, Jan Teer en Auta. Wat we dan nog toespringers gaan. Ja, de Nederlandse jongenskampioen van 2014. Joris Iervelien. Nee. Ja, maar notenwetter. Ja. En ik oud Fries kampioen bij de jongen van de Oren. Ja. Ja, dat had ik al aardig wat prijzen achter zien. Oh ja, het een mooi rijtje wat dat betreft. Niks mis mooi. En we krijgen natuurlijk bij de senioren, met alle respect in die eerste groep, de zitten nette, de mega grote favorieten. En die komen natuurlijk straks in de tweede groep. In de elite groep eigenlijk. Ja, dat kan je rustig stellen. Maar als vanuit deze groep natuurlijk meestal de sprong van hun leven mooi zien op een IPR, ja, dan kan er nog samen hele mooie dingen gebeuren. We zien hier een gele trui. En gele trui is de leiderstrui van de Polstakbond Holland. En dan hebben we het over Harmen Bogaert. Afdeling Polsbroekerdam. Persoonlijk record, maar liefst 26. Ja, dit is wel een mandje die hier echt komt voor goud. Zeker. Want ja, hij heeft toch een seizoen natuurlijk. Hij wint 4 van de meeste wedstrijden. Maar NFM winnen er net. Nee. En toen op het kampioenschap van de Polstakbond Holland was er tweede. Het HK. Achter Veer en Houdijk. Dus die moet je het voor hemzelf nog wat goed maken. Het was snel. Ik heb dat het een leper is. Absoluut. Oer de 16 meter, denk ik. Ja, ik denk de nummer 2 positie. Hoewel, Mats Stolzman zegt je 97 weer natuurlijk. Ik een hele lijn. Ja, die weer verder. Ja, hij zal in de buurt van het derde plekje komen, denk ik. Hij moest te snel. Wat de hut. Hij gaat nog uit koers. Maar goed, tweede sprong de stok wat verder dan. Ik vind dat wel sprongen west met verder kersten. Dat is met name in zijn eerste ronde heel belangrijk. De volgende gele trui, die hing het om de schouders van Gemma van Oosterom. Ja, en dat is natuurlijk bij de PBH, bij de Polstakbond Holland. Het veelvraag fenomeen bij de Famkes, hè? Ja, dat zegt je van iemand van de wedstrijd wist. En misschien is ik nog wel eens een beetje aanwezig geweest. Dan weet je haast alles. Kind nog een beetje vlug, maar komt al in de buurt van dat balsje. Ja. En dat balsje, ja, dat lijkt nou gewoon op trekje 82 van Jelske Terpstra. Daarmee hebben we in de Famkesgroep alle deelnemers 1 keer in actie zien. En beginnen we dadelijk daar weer bovenaan de list met Isabel Overbeek voor hardwaardesprong. Kunnen we dus melden dat Jelske Terpstra voorlopig koprenner is bij de Famkes met trekje 82.
tweede plak staat hier nog Noah de Boer, maar we moeten even wachten wat Gemma van Oostrum hier. Bij de jongensgroep beginnen we daar bovenaan de lijst met Gerwin de Jong. Daar is Sietse Leffert de te kloppen man, want Santje 64, dat is een prima begin van de wedstrijd. Dat is toch wel een plakje West van Zuid dat zo'n finale wezen kennen. Ja. En dat is een lekkere om uit te beginnen. Maar wij hebben Sietse Bokma nog, want die sluit de eerste lijst van de tweede groep senioren al. Sietse Bokma. Vol Fries kampioen geweest bij de junioren en bij de junioren en de jongens, moet ik zeggen, maar dan nooit Nederlands kampioen. Nee. Zo zit ik in een vaak correct net. En als je PR van 21 trekje, dit hier is beste seizoenprestatie 2088. Ja, als Sasprong maakt, dan doet je het natuurlijk weer mooi. Ja. Nou, ziet ze Tizi en Wieke Verlien in het huwelijk treden. Samen midden even in het seizoen. Hebben we ik alle oren collega toprappers aanwezig. Een mooi feestje bouwt. En dan is je wat er in de stok doet. Ja, gaat knap, gaat heel knap. Maar wel de eerste nota. Precies. En dan gaan we dus door een afstand die in de buurt van de 18 meter begint te komen. Ja. En ik sta straks wat verder. En kan het mooi uitbouwen. Shit, met al je kijk wat eraf. Maar dat het een mooie sprong is. Maar ja, ik geef je thuis van de livestream. Hoe volle polstok had er een hoorheid. Ze springen alleen maar die maximale lengte van 3,24 meter. 11 een hele meter stok. Mooi verlengstuk van 41. Ja, dan kan je natuurlijk. En dan moet je het ik nog een heel eind verder. Paltje met waffeluivers door Zuid-Frederik. Het is wel de beste prestatie. Een ontnota. Ja, centimeter 90. Dus we komen in de buurt van de 18 meter. Maar neem nou van mij aan dat wij daar straks meters bij optellen moeten om het bij te houden in die seniorengroep. Ja, je zult zeggen, en Frederik, als het de eerste ronde bezucht in alle categorieën, een voorzichtige start. Ja. Wat je ik wel verwacht je mooi van de eerste ronde. Zeker bij de senioren. Klopt. Bij de Famkes kunnen we zeggen dat Gemma van Oosterom inderdaad met trekje 36 nou het tweede plakje had. Achter Jelske Terpstra, maar krijgt voor Noah de Boer. Dus daar hebben we wel het verwachte toptrio. Ja. Zien wat Isabel Overbeek daar eventueel een vrolijk kan. En op de eerste batten, daar bij de jongens. Ja, jammer dat een Brigitte, sneu. Daar hebben we Gerwin de Jong, de eerste sprong wierd. En nou helemaal bovenin. Ja. Maar ja, ruggen is echt een net onbelangrijke factor van het speltje Vierliep. Wij nemen het wel eens de grootste keuze van het Vierliep. En ja, ik denk terecht, want hij zit er prachtig in. Ja. Maar ja, hij gaat helemaal briek en dan wordt er nog wel opmeten. Van is dat te stiekem? Nee, hij wordt net meer opmeten. Dat is maar de vraag of het nog binnen de sector is. Ja. Dat zal heel gauw duidelijk worden. Ja, Isabel Overbeek hier even impeteer. Noteert in haar tweede sprong. Ja. Zien dat die al opmetten is. Ja, 23. En daarmee is ze inderdaad opschoot naar het tweede plakje. Ja. Ze is correct. En Noah de Boer nou voorbij met die tredje Santje. Dus die categorie die begint me gewoon al even wat op te trillen en op te scoren. En Sasje wordt graag, hè? Ja, nee, het wachten is dat er niet lekker door die 14 meter heen knalt bij de Famkes en dan dat uitbouwen gaat. Daniel Kluistra. Ja, ik denk dat we eerlijk wezen moeten. Ja, ik zie wel dat Daniel het een PR van Jochen en Santer. Dat is natuurlijk net slecht. Maar goed, ik zou niet zeggen kennen deze de Olympische gedachte. Het mooie is belangrijker voor hem dan het winnen. Want hij is vooral een man van de teamwedstrijden. Hè? Hij is met twakamp, is hij haast net te verslaan. Hij pakt meters van de boender. Daar is hij altijd op en top. Oké. We zullen absolute echte vierde sprongen. Nou, daar hikt er nog wat zin hoor. Ja. Maar ja, hij had natuurlijk een portie concurrentie daarin halen. Ja, absoluut. En is een Jochen en Santer het is net slecht, hè? Ik bedoel... Nee, maar goed. Ja, voor de absolute top was de overal mee. Ja, dan ben je even verder. Hier zit ik op driftig loopje. Ik leer het kort bij de grond. Ja. Ja, en dat kost hem... ik denk toch dat hij hartstikke verder is als baltje. Precies. Dus dit kind toch nog wel eens 18 meter werd. Maar je ziet toch een paar grote fouten in de sprong, hè? Ja, nee, klopt. Jammer dat hij die fut even de... Het wordt glad weer. Ja. Net aandroegen. Nee. Of nou ja. Dat er even de grip kut weer. Bij de Famkes, Lisanne de Jong. Ja, en bij de jongens, Djurre de Jong. Ja. Maar Lisanne gaat eerst. Lisanne gaat eerst. En die komt krek op onder. En de coaching van Bart Helder. Van de coaching komt van zo, Bart hè? Helder. Lisanne de Jong, daar komt zo aan en die gaat nog een baltje. Ja. Oh!
En dit is van Lisanne een hele beste sprong dit seizoen, hè? Zeker weten. Hoe een 4 meter. Jurre de Jong bij de jongens. Ja, neem we eerst even mee. Die had echt een hapering. En die hapering kon er net aan. Nee. Want de gong is totaal uit de oorloop. Maar Lisanne de Jong bij de Famkes, ja. Ja. Had het hele seizoen klauwen west om bij die top te blijven in de eerste klasse. Ja. En het blijft stilstaan, hè? En zelfs de balans, ze blijft omheen, ze blijft rustig. Ja. Geen gekke bijbeweging. En dan ken je 4. Ja, heerlijk. Nou. Mooi, ik voor de coach. 1 meter 21. Zo, ja, lekker. Komt aardig. APR is 64, dus dan komt dat heel aardig in de buurt. Dat is een prima resultaat voor Lisanne de Jong. En die zet het hele spul in die Famkesgroep nou behoorlijk ontwerp. Ja, mooi. Het is een schirmer, zijn eerste sprong dat die polstak krek net. Even bij de coach. Mooi. Ja, ik net de eerste de beste vanzelf. En dan denk ik nou Bart weer, even een bakje koffie erbij. Ja. Ik denk het Bart, ik zei, neem de rust om die klimslagen uit te maken. Want daar zie je het nog wel rek in, hè? Zeker. Iets grotere slagen, stel als 10 centimeter per slag erbij pakt, past er 40, 50 centimeter bij. Want eerlijk zijn toch ik van als ze derde punt maar helpen. Ja. Ik vond de loop daar zit nou wel wat verbeteringen in. Klopt. Die gang net super heug. Die weer net zo snel, nee. Maar in dit geval, koers het haar. Ja. Dus nee, mooie sprong. 4:29. Ja. Het zal net genoeg wezen voor de titel, maar het is een finale plakje wezen bij de beste trein. Dat zou een hele stunt wezen. Middels de batten. Wils we nog melden kennen dat Daniel Kluister aan iets krijgt in die de vierste afstand op nota noteert. 18:32. De eerste 18 meter is dus echt een feit. Stiert Terno Kleer, Sander van Vliet. Nou, die een beetje goed timed had hij de hele sprong voor hemzelf. Ja. En wat kent Sander van Vliet van de oordeling Polsbroekerdam? Of zat ze daar zeggen Polstokkerdam? Oké. Ja, dit gaat al wat rustiger. Hij kan al wat meer klemmen. En hij gaat in die oer dat baltje in. De opbouw die is uiteindelijk. Ja. Dat doen ze toch heel knap. Complimenten, want die ken ik vanaf het begin alles bij en gokken. En ja, nee. Niks hoor, maar op deze manier. Het is met kopjes springen. Just. Hij kan nog een beetje verder die polstok, dus dan geven we vanuit die treddensprong dat het er nog krek even meer van maakt. Maat Stolsma. Oh, net een lekker insprong om het wel heel zacht uit te drukken. Compleet misleerde insprong. Jammer, jammer, jammer. En Hieke. Oh, Hieke voelt wat zit mooi in de stok, maar dan gaat die stok correct net door dat derde punt. Dat betekent dat Hieke voor de tweede keer op onder gaat en 2 keer wol een sprong met dreiging. Dat ze correct net door het derde punt komt. Ja, als ze dat gevoel met mij neemt, ja. Want het zit er wel degelijk in, hè? Als zo'n stok dan de goede kant op gaat straks, ja, dan springt toch ook op die 4 meter. Mats Stolsma. Zeggen we eens krijg bij de jongens. Ze gaan nou dus uit koers. Stiert nog altijd tweede, maar die 1696. Ja. Ja, en dit Famke, Hieke Vogel, die had nog 1 sprong te goede. Ja. Even omstroepen, skinnen kleden. Mindset even goed, want er ging een hele grote wol goed. Ja. Maar dat laatste eindje, je had direct weer hoe derde punt. Precies. En dat hoef ik maar 1 keer te lukken, hè? Ja, en ik denk, zijn Hieke die zei natuurlijk, ik heb het net heel volle te verlenen. Ik zet hem op scherp. En dat muts ik wel. Absoluut. Wouter van Midden, dus daar is het al in. 2021 de Nederlandse kampioen. In Burgen. Dacht ik altijd een mooie lepper, hè? Die kan Zuiderslot ja, eigenlijk als subtopper samen tot grote prestaties in staat is. Van die atleten, hè, die acrobaten in de stok. Ja. Dat maakt het niks uit. Ze kunnen er wel omheen klemmen. Ze kunnen er even in hingen, Jan in je arm. Ze sturen de polstok, ze sturen de polstok, ja. Nou, van de meesten die denken, wat dat er nou... Dat is harsspray wat er op zijn handen en op het leer. Dat is de binnenbaan van de fiets. En dan heb je meer grip in die polstok, zodat je als het ware als een huis zitten. De handballers broeken het hè? Ja. In de hand dan. Maar de vierleppers die een beetje in de hand, maar vooral even op het leerken. Ja. En dan zie die carbonstok om en dan heb je ook de grip om omheen te glieden. Concentratie. Die Wouter van Midden. Ze krijgt helemaal uit koers, buiten de sector. En nou, leeg in die polstok, maar die polstok in de wol opzetten en dan gaat er weer de verkeerde kant op. En dan bedaart het er weer buiten de sector. Kan die daar niets krijgt, hè? Ja, hetzelfde plakjes een beetje. Hetzelfde afwijking.
Maar wat zo'n heel trokje. Ja, dan zit die dreiging in er toch wel. Dus dat bloedt allemaal de mooie leppers. Dan weet ik net wie we eerst pakken, want Nou ja, daar is dit maar in. Brent Monsma sorry. is natuurlijk ik een kanon. Ja. Die hij niet eens Samar uit zijn slof zitten kan. Deze jongeman die had eigenlijk het hele voorseizoen Beheerst. de Friese leiderstrui aan. Sprong toen ik die nieuwtje samen 30. Maar nooit weer raar in de stokje. Maar is toen Jelwijs seizoen in Burgum blesseerd rekken onder ankel. Ja. Nee, die tijd is eigenlijk Dit hele gevoel wie fut, hè? die echte scherpte die hier, die had hij nog steeds net bij waarom kreeg. Dat is echt zonde, want hij sprong op 10 juni, dus al 10 juni, jongens. Dat lijkt het een heel schoft lien. Sprongen die jochetje zo'n en 30. Toen dachten we al, weg dit hinnen dit seizoen. Maar ja, hier is wel wedstrijd daarna, in Burgum inderdaad. En enkel blessure. En daarna is het gevoel fut. Erg jammer. De magie van de sport, zo je ze kennen. Nikita van Dijk voor haar tweede sprong. Ja, het begon met 11,51. Maar we het zijn, want dat trijenpot zien van de Post Boen Holland. Mooi PR van 4,72. Ken dus ik wil degelijk maar van op de prijzen van de missie. Maar het een soort risico nog, maar die stok stiet echt te vier. Ja. Daarmee zei ik te weten, het lijkt tot het Lisanne de Jong, maar 14,21 even de boel de saap scherp zetten had. Dat de rest er ik even verschrikt. Dat is wel een droppeltje, hè? Het is zeker even een, voor iedereen is een afstand iets net heel makkelijk springen. Dan moet wel even een soort van goed gaan. Ja. Maar hopelijk motiveert het zometeen Sanne Boustra. Bij de senioren. Lucas van Eyck. 20,96 als PR. Ja, dat ben de lekker afstand. Maar in zijn eerste sprong kwam er tot Santje 57. En dat ben natuurlijk voor mij weer Lucas de man waar ik voor zei een mooie demonstratiesprong. Dat bedoelen we net denigrerend, dat bedoelen we motiverend. Maar je wilde natuurlijk, je had net een demonstratiesprong. Je wilde een ultieme topsprong. Ja, het is een beetje spannend, want Timo van der Knaap shot ook even nice die stiet kleer, maar die wacht het even. Nou, eerst Lucas van Eyck. Oeh, rare dribbel in die oren in. Maar, wat gebeurt je? Had die rug oorging en dat liep er net. Maar dat dit weer was sprongen, maar een hele soort dreiging, hè? Ja, hij zit nog voor de Famkes komen. Ja. En dan maar een heel eigen koers dan. Goh, nou Timo van der Knaap. 15,90. Hier is hij correct. Vierde, hè? Dus hij slijt boeten het podium. Ja. Dus zilver bijmatten. Timo van der Knaap. Nou, wat die polstok is hoe de Timo de punt krijgt. Ah. Zonde. Want dit weer de dreigende sprong al. En dan denk ik, Timo, als het iets meer begint te sturen met die polstok. Als het iets meer erom loekt. Wij Friesen krijgen dat ik net mooi in uw training. Maar elke Hollander juist dan proberen om die stok naar te sturen. Zodat er wel mooi rug toe gaat. Dan hier je misschien wel een topsprong inzetten. En ik ga natuurlijk hier achter de microfoon makkelijk praten. Maar op dit moment, dus juist als keefjes. Als nou, ja, dat wordt het te laat. Als jij er op die kant zitten geeft en begint wat te loeken. Ben ik ervan uitzoeken dat er nog wel een topsprong in zit. Maar vaak is het toch zo, als je ook corrigeren matten, dan is er al wat misgaan. Dat klopt. Maar je kan soms nog wat repareren, maar... Ja. Hè? Maar goed, hij leidt de lotte voor hemzelf nog wel heel heeg. Want hij staat vierde en hij had nog één sprong om hem te plaatsen voor de finale. Ja, dat klopt. Nou ja, als er één met druk omgaan kan, is hij het. Ja, ja. Maar toch. Nee, want bij de jongens, eerlijk met bewijzen, Frederik, hebben op nota een vrij matige wedstrijd. Zoals Stefan Lefferts, Sietse Lefferts, helemaal prima vinden. Maar Santje Fjouwer 60 is zijn eerste sprong, die ik naar tweede sprong had. Maar het Stalsman redelijk, maar die zegt zij is niet nodig. Klopt, maar de rest moet er nog een beetje in komen. Ja, daar hebben we weer een Fries tenue. Al 2 keer eerder preunde het genoegen van de Nederlandse titel. En er zit een mooi wat iergongen tussen. Voorlopig staat Arne Galema op het 4e plak in het tussen staan. Maar die Santje 79. Maar ja jongens, als we net over die jongen een hele meter gaan, dan denk ik net dat het maar in de buurt van de finale komt. Nee. Normaal gesproken. Precies. Je hoopt zelfs op dat de size maar door de 20 meter gaan. Maar in ieder geval is het jochetje een heel inzetten, minimaal. Ja. Sanne Boustra. Sanne Boustra kent toch ik. Dus zeer verrassende naaie Friese kampioenen. Wat kent Sanne Boustra? Oeh, nee. De Pool stiert nou te vier, ja. Hè? Ja, de oren weer toppel. Heel aardig. Dus daar stiert de polstok te vier. Dat is jammer. Wat kent Arne Galema? Oren is prima. Gerien. En nou... Nee.
hij gaat deze kant op. Ja, dat is raar. Hij gaat naar links. Ja, dat is vol een euvel wat een soort naam wordt hier in Drielst. Het is moeilijk om rug door te gaan. Maar goed. Ferran Houdijk. Ja, ze krijgen weer het sprong. Hier van de Hollandse troeven. Ferran Houdijk. Ik heb je laatste sprong komen. Ja, dat kan ik me voorstellen. Even de vuist iets aan bij het. Want... Ja, want dit maar de vraag dat het nog binnen de sector is. Precies. Maar in elk geval net in de top rijden. Dus de eerste verrassingjes beginnen al een beetje onder te zien. Nou, ze is wel. Ja, hij shot het jezelf al. En als je bij de holle heen gaat, gaat de sprong ik heen. Klopt. Het gaat te wild, het gaat te roeg. Het is het gewoon correct net. Nee, zo van deze jongens, die springen hier nooit. Hè? Dit is een nieuwe accommodatie. Ze springen in Holland de wereld uit. Maar hier komen ze af een keer een twakamp. Nou, de NWM is altijd in het heidenschip. En precies. Nou ja, dat mag de volgende keer een NK. Ja, ze hebben wel mooi de NWM, Frederik, maar een grote delegatie. Hij is hier wat getraind. Ja. Nog even, en ik geloof Freek de Jong weer. Ik een hele grote groep. Maar goed. Jeltske Terpstra, beste meisken, die luidt op dit stuit. Volgens mij de leert. Nee, die luidt de leiding. Maar tretje 82. Het is dat Lisanne de Jong dus mooi fitje in 20 repte. Maar ja, die tretje 82, Frederik, die ging met 2 vingers in de neus. Hè? Ik heb wel meter gebied. Ze stond kopkik wel dat ze de ontspanning heeft. Dat ze zoiets heeft van, ik zit hier lekker in de wedstrijd. Het is wel een atleet, hè, maar nu gaat ze toch te volle uit koers. Ja, en te rap. Nou goed, ze leidt nog heel die twadden, maar nee, de spanning groeit wel wat. Want er zijn zeker nog strijdvrouwen die dat echt kennen. Ja. We van Noah de Boer en Gemma van Oosterom natuurlijk de 2 grootste concurrenten binnen. Die nobody nog hier sprong hebben in de tweede ronde. Nart Bransma. Ja, je zoont hem ik zou kunnen. Wordt het seizoen inderdaad zo beroerd zoals het best is, of wordt er nog een geweldige draai, jong? Ja. Het uur is wel omruksen. Absoluut. We weten vandaag dat het een fantastische lieperwijze kennen. Hij heeft 3 keer een Nederlandse titel won. 2009 en 2010 bij de junioren. In 2014 in het heidenschip zette hij werkelijk dat hele dorp in vuur en vlam. Toen hier voor de eerste 6 finalisten. Ja, klopt. En hij weer de zegde. En hij won er op een fantastische manier. Nou, dat weer toen. Tweede sprong van Nart Bransma. Kan hij nou het weer een punt? Oer. Dat ken al, maar daar is het mij zijn. Ja, hij zit het zelf ook al heel snel van poepoe. Dat je de non-verbale communicatie zegt, dan moet je eerlijk wezen. Dat is net een sportman van wat er gebeurt die tweede sprong. De leider bij de jongens, ontnota. Sietse Lefferts van Moetenpost. Zocht dat bij de Famkes-categorie zien dorpsgenoten Lisanne onkomstiert hij dus bij de jongens. Ja. Nou, dat is toch wel een lichte verschoning in Vierlepland, maar dat is hier een West. Klopt. Maar goed. Ik zie dat het op het einde van de mensen in Assen is. Dat dat zou zeer opmerkelijk wel. Dat is een verrassing. Ze zijn daar druk dwaande om een nice kansaccommodatie om te lezen. Nou ja, dat is echt bedoeld voor dit soort leppers. Klopt. Want het begint er werkelijk op te bloeien. Om de jeugd te motiveren en te stimuleren. Maar ik vast te houden. Ja, en de gemeente is druk aan de gang om daar wat in mij te werken. Want het is de oudste vastaccommodatie van Nederland. Ja, precies. En die is ik om vernijing. Nou, dit is dus een van de voorbeeldaccommodaties hier in Drielst. Waar het heel vier ken. Let het maar zien. Ja. Hier leerde hij toen echt in die ene wedstrijd oer de 18 meter al. Dus hij kent het je wel. Oh, Noah de Jong iets zelfs eerst, zeg ik. Noah de Boer. Oh, sorry, Noah de Boer. Oeh, weer een. En daar gaat zitten. Nou, het is toch... Nee, krijg net. Had die stok goed in de punt gaat, wat schuft de gretig giet bij Sietse. Maar goed, hij bedacht het niet wetter. Maar hij bloedt wel mooi steen. Op Santje 64, die neemt het niet in de middag. En dat is helemaal geen misselijke afstand. Nee. Nou, de Boer die maakt het dan zelf net makkelijk. Want die is intussen al afzakken. Ja. Die plak 5. Precies. En dat komt dat Isabel Overbeek die krijgt al 23 sprong. Die is vierde. Ja. Lisanne de Jong met die 24. Die had alles opscoren. Jeltske Terpstra daar nog steeds. Maar nou eerst de senioren bij Jan Teerde-Nauta. De toespringer. Klopt. Van eigen publiek. En dat jouwt vaak toch een extraatje, hè? Ja, uit die fantastische Vierliep-familie. Klaske Nauta momenteel voorzitter van deze prachtige vereniging. Hij zit er ook in. Oh, wat is dit jammer. Wat
die land voor die jongensbatten. Jongen. Ja, dit hier een wijzekend, hè? Als je het hebt over een spectaculaire sprong. En dat zit er zelf in. Zo. Dadelijk hetzelfde plakje. Ja. Naar Jochtro. Niks over oor is zitten, behalve de richting. En dan lijst door de 20 meter. Hè? Ja. Oh. Die klemslagen. Hele begin is goed. En wat er dan fout doet, ja eigenlijk niks. Hier in de stak hoe zitten. Ja, de stak die zuid. We gaan even de andere kant op. Ja, daar ken je weinig. En hij gaat naar rechts, wil hij al in de linksgang. Ja, onvoorstelbaar. Ach, wat jammer. Ja, dat zuid er inderdaad. Voor oei, oei, oei. Je markeerde net zo vol om. Want dat je eigen dwars springen natuurlijk een hoop bekend. Harmen Boogaard in het gele tenue van de afdeling Polsbroekerdam. Ja, die had natuurlijk zo, maar zeg je 50 dat de eerste sprong aardig begon. Hij Derde plakje, hè? Derde plakje. Maar die won natuurlijk nooit toch een onvoldoende op die Santje 64. In ieder geval die zegt je 96 van Mats Stolsma. Zodat er in ieder geval... En dit is die originele trui, Gemma van Oosterom. Ja. Nou, die gaat eerst. Die gaat eerst. En die zijn het 10 dan die taptreien binnen dendert. Nee, werd de leger in, Gemma. Ja, en dan gaat het te snel. Ze stiert nog treden. Als ze stiert nog treden met ritje 1000. Correct. Nou, ja. Harmen Boogaard. Kan die hem melden in de top? Nee, die blijft echt op dat derde plakje heen. Ja, en dan kun je dus in alle klassementen landelijk wel bovenaan staan. Maar dat maakt je Joert in Driels even gebeuren. En dat is dan toch wat oors, hè? Zo simpel heeft wel. Ja, het is raar, maar... Het is een wedstrijd op zich. De toppers het dreig, zoals je ze kennen op dit stuit. En het lijkt erop dat dat toesfeervoordeel dan toch echt wel een beetje nota misschien het verschil maakt. Dat kan, ja. Want nota, ja? Ja, dat kan. De echte toppers die houden nergens om. Die springen overal 4. Dat houden we Sjoen Jacco de Groot, want die ken in het Heidenskip ik heel 4. Precies. Zit ze Bokma? Ja, Leeuwendenno is een echt goede vierensprong van Sjelle. Zitten we toch een beetje op te wachten bij de senioren in de wedstrijd. Iepen brekt. Ja, 1856 van Sander van Vliet. Dat is wel degelijk de eerste afstand op nota. Maar ik denk toch zeker hoe dik hoe een jongetje is nodig voor de finale. Ja. En die gaan we nog net zien. Misschien nou. Ziet ze Bokma. Zien tweede sprong. Oh, en is prima. Zit er dan goed in. En hij gaat bij het naar rechts. Ja. Dat lijkt er wel als ze hem een beetje op een wie zetten. Ja, het zou kennen. Maar de wind komt toch echt, Frederik, volledig van voren. Ja. Dus van zover wij het misschien kennen. Maar dat is super goed. Nou, ziet ze Bokma die stiert voorlopig echt nog te redden. Maar die weet dat er nog 8 kanonnen achter hem aankomen. Dus... Daar mag je het net oprijden, denk ik. Nee. Tenminste, dat zou met invallen op dat genaagwijze zo. Precies. En dan beginnen we aan de derde en laatste ronde in de categorie jongens, famkes. En dat geldt ook voor de tweede groep senioren. Nou, ik ben heel benieuwd. Want dan weten we bij de jongens en de famkes natuurlijk ik weer de finale ingaan. En uit het optreden van op dit moment besjurgers zit er best wel wat verrassingen tussen. Ik bedoel, Mats Stolz, maar bij de jongens wie hier dat verwachten. Ziet Saleffert, die hier wel verwachten. En op dit stuit de tussenien, of nee, de nummer 3, Harmen Boogaard. Ja. Dat hier ik verwachten. Maar de afstand hier we ietsje verder verwachten. En dat kan natuurlijk ik nog best in die derde ronde. Dus ja, de eerste die daar wat ontwaan mij, dat is Gerwin de Jong. Hij hier een wiertsprong en hij sprong ook in de sector. En hier bij de famkes is het Isabel Overbeek. Ja, zit mooi in de stokje, hè, Isabel. Heel dreigend. Ja, dat is dan maar een famke. Ja, ik ben al eer famkes, maar ik bedoel een heel iets famke. En dan kunnen we echt zeggen dat Gerwin de Jong klaar is met zijn wedstrijd. Hij gaat 2 keer de wetter, 1 keer boeten de sector. Dus Sien en K zit erop. Maar ik ben benieuwd wat Isabel Overbeek op het boord zet. Ze lei vierde met tredje 23. Maar ik denk dat zij op scoot naar de top draaien. Ik denk dat dat ik zei is. En dan komt ze in de buurt van HPR, hè, van tredje 84. Had ik het goed zie. Oh nee, Gemma van Oosterom hier niet eens correct. Tredje 44. Je ziet haar insprong, dat gaat mooi. Ik mooi die hollen. Ja. Dus die kop, maar die hollen mooi om eigenlijk iets helaas wat naar links. Laatste eindje. Dat ze rug gaat, zit ze 14 meter dik. Maar 14 meter noteert ze, hè? 14 laag. En dat is een persoonlijk record. Ja. Op een NK. En dan heeft het sowieso super dingen. Precies. Voor het eerst door de 14 meter. Ja, de felicitaties van Heid. Natuurlijk. Uiteraard. Ja, die Overbeek.
Die had Jan van Beek die keer voorbij hebben. Kunstjes vroeg. Zeker, zeker. En die steen er ik vaak op grote wedstrijden, ja? Ja. Jongens. Heel knap. Dus daar is eigenlijk een grote verrassing in. Ja, nou ja. Het gek is dat de nummers 1 en 2 op dit stuit. Lisanne de Jong zet en het Noorderpolstok. De nummers 1 en 2. Dat binnen de eerste niet in actie kwam. Precies. Dus het leegste in het klassement. Ja. Daniel Kluistra. Ken die nog een keer? Nee. Daniel Kluistra had echt wel snel wat er ken. Maar die 1832, aardige prestatie. Maar die zult geen finale halen. Nee. Goh. Ja, Lisanne de Jong staat klaar bij de Famkes. Voor coach Bart Helmholt die het even assisteert. Ik hoop op iets grotere klimslagen. Dat ze verder precies hetzelfde doet. Zult er wel beheerst uit, maar nu komt ze ietsjes minder 4. Ja. Maar goed, nog altijd de grootste koprenner. Ja. Met die prachtige 14-21. Heel verrassend. Die hier we net tipt op dit stuit. Nee, direct nee. En Isabel Overbeek ik net. Dus een vreemde wedstrijd hè. En de echte toppers in die groep. Sanne Boustra, Jeltske Terpstra, Noah de Boer, Gemma van Oostrom. Die zult ik wil denken van Blikse Katers. Wat gebeurt hier al hier? Maar met de kondenbak. Maar het is de crème de la crème van wat we in Nederland op leergebied hebben. 21 Hollanders en 27 Friesen. Ja. Op basis van het klassement. Hier in actie. Alleen nog de allerbeste. En daarom staat ook deze Jurre de Jong daarbij. Want hij is in Friesland een van de toppers bij de jongens. Ja, zoek ik eens naar dat PR. Maar ja, het is wel weer even lien dat we hem echt in de finale zien hebben. Ja, maar ik Jurre weet natuurlijk, hè. Zegt je 50, zegt je jongen, dat ik ben afstand, die kan ik springen. Ja, dat moet toch motiveren. Als de loop nog maar goed is, dat er maar terug in. Ja, hij is voorzichtig. En waar is het dribbel toch fataal, vrees ik. Ja, we hebben hier Frederik. De gong is eruit. En Marit van der Wal zei het al, als je 4 springen willen, dan moet je beginnen. Die loopt die mat als een kanon wezen. Ja. Want als dat al niet goed is, nee, dan hoeven we door de rest niet eens te gaan. Precies, Frederik. En zo roemert het aardig op, want dat betekent dat Jurre de Jong echt klaar is met zijn NK. Ben daar nog 6 kandidaten voor 3 finale plakken. Ja. Zoals een afvalrace, zul je zitten kennen. Ja, Sander van Vliet van de oordeling Polsbroekerdam staat op dit stuit. Onkop met die 1856. Ja, dat zeggen helemaal net zo raar uit. Kon ik nog een beetje naar links, dus wie weet wat er nog meer in zit. Oh, had een mooie opbouw, hè? Ja, zeker. Oh, schön, een rondje we staan. Ja, en dat kennen we niet, maar ja. Nou. En wij verder. Ja. En toch maalt hij. Precies, want het was hem een klimslag. En wat dat hier nog meer is. Ja, klopt. Ja. Maar goed, dit is wel controle, hè? Ja, dat bedoel ik. Dat is toch meer in Holland. Hij feelt het. Ja. Oh ja, ik maak even hier. Nou, en dan kijk ik weer om. En daar één misgreepje. Ja. En dan kun je als een raket in één keer hoe de punt heen. En dan ga je het niet mee. Nee, hele leuke sprong. Dat wel. Dus je bent de vierste en toch malen. Ja. Nou, hier. Hieke Vogel. Ja, voorzichtig oor in. Nou dan, Hieke Vogel. Ja, nee. Hieke had een mooi seizoenhand, maar dat zit er nou op. Toch al hartstikke mooi dat ze het NK hier hebben. Ja, zeker. Dat is alleen nog de elite. Precies. Ze is nog jong. Ja. Dus daar lijkt nog wel een mooie toekomst van. Ik heb het precies hetzelfde zin als Frederik. Vlak voor de wedstrijd, dus mijn naam is even onder me gehoord. Ik zou gewoon genieten, want wie hier het nog van de voren dacht, als je überhaupt stiest. Ja. Begin van het seizoen. Maar ja, natuurlijk, weet ik. 40 meter kan ik springen. Dat is jammer dat ik net slagen. Maar goed. Sander van Vliet had trouwens de naaie Fiesta oorstaan 1888. Ja, dat dan wel. Dus we komen staan gewoon in de buurt van die 90 meter grens. Ja. Brengt USB de jongens. Maat Stolsma nog altijd de verrassende nummer 2 in die groep. Zeker. Ja, dat zou toch wel een stuntje werden. Die zit er heel aardig op. Ja, die ik wat risico. Nee, nou, dat krijgt net. Maar goed, die gaat lekker in de wachtkamer en die zal wel denken, ik ben bereid. Er zijn nog 5 man die hem eruit springen kennen. Ja, klopt. Maar dat maakt ze eerst maar eens even doen. Maar het zullen spannende minuten worden voor hem, denk ik. Ja, dat denk ik, absoluut. Wouter van Midden. Zullen we hier
Een mooie lepers dat wel zijn. Nou, 2 keer 4 boeten de sector. Ja, maar wat dreiging, hè? 2 keer heel dringend. Dus als het is een jongeman, als die nog trok je, dan hebben we gegarandeerd minimaal 20 meter te Ja, pakken. als 3 maal in scheepsrecht is, dan gaat die man richting was het ook zoals 20 heel. Ja. En dan is de finale plakje echt die zicht. En ze kennen 2 kruisjes tegen dat je krijgt voor de televisie komen denken van, nou ja, 2 keer dus niks. Dat klopt, het wie 2 keer 0 meter. Buiten de sector, maar het houdt wel aan dat er een enorm soort dreiging is bij deze lepper. En dat vinden we mooi. Want dat zien we graag nog. En nou is Jen als het er dan uitkomt. Nou, wat dit is goed. Dit zit er volle bij eruit, maar ver. Wat zag je net? We kunnen naast een vakje de tekening, want hij landt heel tijd voor de verkeerde batten. Ja, hij kan er een tensidel zetten. De logeert er gewoon. Het is net te veel niet. En dan is het exit. Want voor Wouter Pols nog een bloed hoor. Maar weet het dan toch goed om te zetten in naar de insprong in goede klimhaal. En dan tot midden dat denkt dit wordt hem. En dan gaat er weer 4 uit koers. En weer buiten de sector. Naar links, buiten de sector. En dan ga je net genoeg een trein. Nee, je treedt de kruiske. Ja, brengt dus bij Nikita van Dijk. En die leidt in de Famkesgroep op Plakson. Met die alwe 51. En de drompel daar voor de derde plak is 82. Stiert nou nog op naam van Jelske Terpstra. Ja. 82. Nou ja, dan maakt zij echt behoorlijk uit de slap zitten. Maar het is niet onmogelijk. Nee, zeker niet. En het geldt eigenlijk voor alle famkes die het nodig komen. Ja. En dat is ook wel het leuke van de sport. Dat je weet, als ik dan wat warm uit en het gaat goed, dan zit het erin. Nikita shut even naar de oren scoren, maar ze kunnen in principe gewoon vertrekken. Ze had het Riek voor haar al innig. Ja, ik heb de coach dat ik wel onjoud van Thomas Vanke. Je gaat alles dat ze goed met de sport bezig is. En dan. Oei. Oh, nee. Even balanceren. Ja, mooi Surplas. Meestal levert dat even een applaus op, maar dat weer dan ik haar laatste keusje hier op dit NK. En dat brengt USB Brent Monsma, want die staat op nummer 5 in de jongensgroep. Ja. En die kan zomaar een 8 meter eruit toveren, want dat kan hij wel. Ja, maar ja, wanneer het er voor het laatst een goede wedstrijd hebt, Frederik. Dat is wel lang liefst heerlijk me bewijzen. Ja. Maar je zult hem wel kunnen, want we hebben En Kendrick zou weer wijzen, hè? in het voorseizoen zo'n jongen wat ik ken maar weg. Nee. De hele insprong al misleren. Ja. En dat maken ze net niet goed. Nee, als een 4 sprong, Schande, de schande, afzet schande. en die sprong het op misleren, dan is de sprong voorbij voordat het begonnen is. Dat is gewoon een 4 wet. Ja. Lucas van Eyck. Ja. Ja, die hier toch Santje 50 in zijn eerste sprong. Maar ja, dat is voorlopig net meer als een 5e plakje voorlopig. Nee. Hè, dan weet je eigenlijk nou al, dat is gewoon heel langer dan genoeg. Nee, die moet ik echt richting dat PR van hem. Hè. Nou ja, dan dat is 2090. Oei, die maakt er niks van werken. Ja. Hij corrigeert redelijk, mag ik zeggen. Krijg ze, hè. En hij pakt vol. De joggetje meter. Nou ja, dat zit erom. Dus De hakken op een line. ja. En ik denk dat hij wel de leiding neemt op dit stuit. Het de mooiste afstand, de 4e afstand. Corrigeert het toch nog aardig, hè? Uiteindelijk is het nog een hele aardige sprong. Ik bedoel, Maar het kost altijd meters Ja. dat je corrigeren moet. klopt. En hij weet, het is normaal sprutsen belangen nog niet genoeg voor de top 6. Maar je weet, ze is nooit. Maar Nee, Straaldrik al. Het Ja. van verdorie. Daarvoor week je het net. nee, die ken Ik ken volle meer. Witte weg. precies. Ja, je had 3 kansen eerst. En als je het er net mee doorgaat, dan Nee. hoeft het niet meer. Precies. Zo hut is het ook meer. Het is een verre, maar ik mikkel hun de sport. Ja, nee, wat dat betreft. Timo van der Knaap. Ja. De zijn krijgt al. Maar dan is in tweede sprong gebeuren. Ja. Dan kwam in de eerste poging tot 16 meter, 1590. Toen een weersprong. Remmer Abma, de coach op de Water Abma accommodatie, verneemt naar zijn huid. Een echte pionier hier die in de jaren 50 en 60 al op Gerpen weer helaas al lange tijd niet meer is. Maar een legende hier. En mooi dat de naam aan deze accommodatie verbonden is. Water Abma. Maar het gaat natuurlijk nou om Timo van der Knaap. Die seizoen, ik zei het in de analyse, die kan al net meer stikken. Ook niet er 3 keer te beter. Maar wat zou het leuk wezen. Wat er op zijn thuisaccommodatie de finale helpt.
In eerste instantie zegt je Soise 50. Dat is de drompel voor de finale, de top 3. Het is nou alles of niks. Het is nou alles of niks. En hij mag ervan werken. Hij mag ervan werken. Ja, giet er wel voor. En dan wordt het midden. Ik zou zeggen, zegt je Soise 50, moet er ik nog wel eens in zitten. Maar het wordt centimeterwerk. Hij reageert net uit. Nee, omdat er waarschijnlijk weet, dan kom ik dan Peer. En Jesje, we Sanne Boustra. Ik zei, kijk als Timo, de Friese kampioen. Ja. Zij dan kampioenen natuurlijk, bij de Famkes. Heel verrassend. En ik zei weer op dit moment, tredje 82. Jeltske Terpstra, Manoa de Boer en Gemma van Oosterom, die komen ik nog. Mooie geconcentreerde oren in. En daar zit ze knap in de stok. Probeert ze eruit te persen. En een mooie sprong. Ja, ja. Dit gaat richting die 14 meter. Ja. Een hele, nou, dit wordt echt spannend. Centimeterwerk om de finale in te komen. Het wordt centimeterwerk in deze groep. Ja. Dus je bent er toch een bepaalde glimlach om het gezicht van nou, dit koer wordt Anne Galema. Anne Galema is zien te redden. Gaat hij nog mee naar de finale? Anne Galema. Gaat niet mee? Nee. Hij weet het. Dit is maar zeer de vraag. Ja. En ik vrees eigenlijk met grote vrezen dat dit alles toch niet wijzen kan. Ja, je hebt toch op deze accommodatie een hele protte train met Tevens Hopma. Hier soort dit hier wijzen. Deze jongen had ik hier nog getroffen. Ja, maar nou ik net lekker in die stok en dan hij is te leger in, dan giet het erop. Zegt je 59, Timo van der Knaap. Dan doe je toch goede zaken op dit moment. 3 centimeter verder dan Harmen Bogaert. Die nog een tredde poging heeft. Raaien Vriezen. Dat stiet er op dit moment treden. Ja. En laten we even net vergeten, Sanne Boustra springt oer de 14 meter. 14.09 en stiert in mijn stip op 12. Dat is... Ja, nou snap ik die glimlach ik wel. Dat is ze zelf al lang in de gaten waarschijnlijk. Want die centimeter is goudwurg, hè? Dus die is nog net op de... hoe zou je dat? Op een wip. Maar 14.08. Maar dus die is gewoon 12, hè? Ja. Betekent dat Jeltske Terpstra, ik wil de bak met die Famkes maakt je er toch een hele leuke wedstrijd van. Met 3 de 14 meter, 14.08, 14.09, 14.21. Maar nou eerst ver aan Houdijk, de jongens. Want dat is natuurlijk de Hollandse troef. Absoluut. Die net een afstanddeel had. Een wiertsprong en buiten de sector. Maar nou zit het er goed uit. Ja, klaar je. Die begint echt onder de centimeter. En ik denk dat hij net qua de plakje troscoot. Absoluut. Goed voor de wedstrijd, zou eerlijk maar bewijzen. Maar enorm jammer van Timo van der Knaap. Want die kent onder de douche. Jeltske Terpstra. Daar komt Jeltske Terpstra. En dan gaat door de 14 een hele meter, hè? Jongen. Dit is wanneer het mat, hè? Ik zag het in de tweede sprong. Dus juist bij Jeltske bepaalde ontspanning in het gezicht van we gaan het lekker veel hebben. En wist naar de finale, want dan komen maar 12 gaan nog. Ja, absoluut. Dat is ik zo. Jeltske Terpstra. Beste klappen. Ja. Goed eruit en roem hoe dat baltje heen. En dat baltje dat leidt al op die 14. Ja, dit is 14. Nou, pak een beetje. 14 heel. We beginnen heel goed in, want het ene verhaal is nog mooi restoren. En wat wordt dit van verhaal? Naar Bronsma. Gaat het seizoen uit als een nachtkeers? Of komt er nog een geweldige toeter op de taart te staan? Ja, ik moet heel eerlijk zeggen, als je tweede sprong, ik heb het gevoel... Nat Bronsma. Is dit het laatste optreden van Nat Bronsma dit hier? Ja, zeker is dat zo. En dan is dit toch wel een persoonlijk drama, hè? Ja, eigenlijk ja. Ze krijgt het wel omschroeven. Het waken zou naar het vlak van het seizoen voor de tweede keer huid. En dat was zijn beste prestatie dit seizoen. Ferran Houdijk. Die nemen we nog even mee. Want die hier hele goede zaken die. En die pakt inderdaad het tweede plakkoer. Het is de tweede centimetersprong in deze groep. Santje 25. En dat betekent dat Nijsietse Lefferts nou nog steeds op het tweede plak staat Maat Stalsma. Maar dat Herman Bogaert in die groep daar nog wat ontwaken. Precies. Eerst Nijsietse Leffert trouwens zelf beziekje. En Jeltske Terpstra, 14 meter, 76. Maar stip op hier. Ja, heel best. En daarmee leidt Isabel Overbeker dus uit. En dan zie ik dat die Sanne Boustra met 14.09 echt heel belangrijk is. Eerst Sietse Lefferts.
die viel De natuurlijk redder te sprong. hard. Kan hij er nog wat bieden aan? Ziet ze Lefferts. Dit ziet er weer aardig Ja, uit. ziet er goed uit. Ja, en komt er ongeveer op dat balsje. Ja. Zit wel lekker in de Ja, wedstrijd, zit hè? goed in de wedstrijd. Dan gaat gewoon Fiesta daarvoor. Dan kan dat volle verder. Dit ben heel gemiddelde sprookjes. Maar, En dan steeds de Fiesta. Ja, Noah. ja, die willen ik dolgraag mooi hebben naar de finale. Want we weten, Het zesde. Met Ja. Tredje Santje. ja, we weten hoe mega talent het is. En wat voor mooie sprongen nu ze dit in Shellitten heeft. We komen in de tweede klas dit seizoen. 14-0 jongen, hè? Ja. Is de drompel. Promoveerde en won toen in eerste instantie alles. En 14-0 jongen. nee! Ah, wat jammer Noah, wat jammer, wat jammer, wat jammer, wat jammer. Ze wint dus wel het Frieske klassement. Dat is een prijs op zich. Precies. Maar griep naast de Frieske titel. En helpt dus op het NK geen finale. Dat zei wat over het niveau van de Famkes in de breedte hè, in Nederland. Klopt. Ze zijn nog Dat jong, want is ze mag- heeg, hè? ze mag volgend jaar bij de Famkes hebben. Dat is mooi. Piepjong nog. Maar het is nou wel even sneu. Sneu Is en hem al. jammer. Maar Jan Teerde Nauta, weten we nog, die vorige sprong? ja, oh, wat zit er heeg. Die nou is er joch terug. Ja. En jongens, wat voor PR dat best hier. Dan komt Ja, hij in de buurt. dat klopt. Dat zou een stunt wijzen. Hij weet wat de polstuk stemmen. Die stoet ze krijgt precies goed. En no, nee. Oeh. Jammer, jammer, jammer. Zo'n dreiging. Maar uiteindelijk bloedt de teller op 0 meter. Een wiertsprong, buiten de sector, die spectaculaire sprong. Voor ze krijgt. En no dus weer correct net helemaal goed. En dus een nat pak voor Jan Teerde Nauta. Kunnen we nog melden in de jongensgroep dat Sietse Lefferts gewoon de eerste afstand had en de tweede. Want die Santje 44 is gewoon de tweede Ja. afstand. Maar goed, alleen nog de eerste telt. Jouwt even aan dat zijn vorm dik in water is. Precies. Daar alleen nog Harmen Bogaert staat op dit moment op het 4e plak. Maar is namens de Polsbond Holland wel de favoriet. Ja. En daar staat nou druk op. Ja, ik ben heel benieuwd wat Harmen Dwang giet. Inderdaad. Hij won 14 wedstrijden bij de Polsbond Holland. 14 van de 21. Eigenlijk ongenaakbaar. Jochentje 26 op Santje juni in Jaarsveld. Fenomenaal deze knaap. Maar no must het wan, Harmen. Ja. Just spanning op het kap. Ja, de Nederlands kampioen van vorig jaar. Hij is dus op dit stuit nog steeds de regerend kampioen. Toen bij Santje zoon in 90. En nou, Harmen, wat doet hem? Nou, hij moet wel heel hard. Ik denk dat er het redt. Ja. Jongens. Dan ben je wel een klasbak, hè? Ik moet wel zeggen, we krijgen wel een finale. Hallo. Het kan moest de vierste wijzen. Ja. Het zit erom. Maar in elk geval finalist. Precies. Dit wordt nog wel een patsie voor Sietse. Sietse Lefferts. Die wordt het zit wel van die Dekselse Hollanders opnemen. Ja, dan hebben we qua klassement de drie sterkste jongens van Nederland in de finale. Een droomfinale. Gemma van Oosterom. Wat dat zij dan? Gemma van Oosterom. Ja, die stelt wel hard op zaken. Noah doet het net. Oeh. Komt in de buurt van die eerste sprong en pakt het tweede plakje. Ja, ik denk het. Ik denk Zeker. Dat, zit er net heel blij mee uit en nog net dat erin. Harmen Bogaert noteert. Ik dacht, Santje 61, de speaker goed hier. Ja, Santje 61. En daarmee luidt ziet ze Lefferts op kop. Nog steeds. En dat is toch wel een lekkere gedachte. Dat hij de druk bij Ferran en Harmendel uit. Nou, dit wordt een droomfinale bij de jongens. In de Lauwe nog een extra Fries bij in hand, maar we kunnen het alles krijgen. We weten wel op dit tijd dat Sietse Lefferts de beste papieren heeft. 14:55 voor Gemma van Oosterom bij de Famkes. En dus inderdaad met stip op 2. Ja. En wat kan Sietse Bokma? Kan die nog wat metertjes erbij optellen? Oh, wat Sietse zonde. Bokma. Hè? Nee, die blijft staan op Santje 90. Dat is op dit stuit het 4e plak. En we weten dat er 6 man naar de finale te maaien. Maar ja, als de beste 8 nog komen, dan hoef je geen rekken onder te wijzen om te concluderen dat het NK van Sietse er na elke dag op zit. Ja, zekerlijk maar bewijzen. Nou, dan hebben we in alle categorieën, tenminste van de jongens, de Famkes en de tweede groep senior, alle deelnemers strijken Lieppensioen. Dat betekent dat wij een
eerste finalistenlistje melden kunnen bij de jongens. On kop, Sietse Lefferts, Santje 64. Tweede Harmen Boogaard, Santje 61. En derde Ferran Houdijk, Santje 24. Bij de Famkes, toch wel enigszins verrassend. Jelske Terpstra der eerste, 1460. Tweede, heel knap, Lisanne de Jong met die 1421. Nee, die is inmiddels derde. Ja. Sorry. Mijn lesje weer net bijwerken. Want Gemma van Oosterom is de tweede met 1455. En Lisanne de Jong toch eigenlijk best heel verrassend. Ja. Bijna de finale met 1420. Ja, dat is inderdaad de verrassing. Nou, van de senioren kunnen we inderdaad wel een listje op, ja. Maar ja, dat had nog net zo'n volle doel. Want er komen nog 8 kanonnen. Ja. Kunnen we wel melden dat Ontnota de eerste sprong bij de senioren opname is van Lucas van Eyck. Hij is de enige oer de 9 meter, 9.04. En dat is dan eigenlijk gedacht, ik werd de senioren haar op jochtje stellen. De eerste junior heet Ruben van Eyck. En Ruben van Eyck, nou, begint heel aardig. Want Ierpent bij een sprong oer de Santje meter. Nou, dat is van een Ierpening. Heel netjes. Brengt Uus bij op papier misschien wel een van de grootste Friese troeven. Want als we zien naar de eerste sprong van dit seizoen, Bouke de Jong, 2099. Ja. Er is maar één verder geweest. Precies. En dat is de kerstvers Fries kampioen Rutger Piersma. Maar Bouke de Jong, dat kan wel eens een hele mooie outsider worden. En die begint hier heel goed, ja. Die begint hier heel goed. En dit is de Bouke die we kennen. Alleen hij keert een heel aan uit koers. En dat is wel spietig. Dat is echt spietig. Pas op het laatste moment, Frederik, hè? Ja, zo makkelijk zit die bal. Hij klimt zo vlug. Daar maakt het van na, hè? Ja. Daar had die verhouding de pols net zo vier steen als die oren. Nee. Maar wij zullen eerst even bij onze Friese kampioenen uit Groningen. Femke Rispens. De vrouw in vorm. En die begint toch bij een wiertsprong. Ja, iets te volle risico. Ach ja, Femke zal ik denken, niks te verlenen, Joert. Nee. Wie hier dat toch, dat ik Fries kampioenen wilde zoeken. Nou, alles wat ik er Joert dan eventueel nog bijspring. Dat is bonus. mooi dan, pure bonus. En ja, dat is een lekkere manier om de wedstrijd in te gaan. Maar Bouke de Jong, jammer Bouke, dat is de blijft. Uit koers koest. 1874 kunnen we noteren voor Bouke de Jong. Nou ja, goed. En dat is op papier voorlopig wel de tweede afstand zelf. Nee, de derde. Maar dat doet er verder in ieder geval. Riemer Krol is kind van de club hier, hè? Ja. Van Driels. Ja, die had zijn PR dit hier opschroeven naar 1944. Nou, als dat Hewitt springst. Ja, Dan lijst hij dan van druk op de finalist. ja, dat doen we maar in Twakkamp, hè? Dacht ik. Ja. De Hollanders weet ik een beetje wat hij kent. Toen weer de beste junior. Jazeker. Mooie, ontspannen oren in. Sterke jongen. Goed Lange klap. Ja, mooi begin. En ja. hij Mooi speels begin. gemaakt, hè? Ja, Zullen zover dat er dat balsje in gaat. En dat balsje dat leidt al op Santje 64 van Sietse Lefferts. ja, ik schrik er een beetje van. Hoe makkelijk dat doen. Dikke 8 meter. Het is echt net, zou je hem zeggen, dat hij stil zit of zo. Ik doe gewoon lekker rustig die kant op. En Stok 4. Lange klap. ja, En dan is er zomaar een wereld zijn voort. Dus ik Ja. kijken wat er gebeurt dat hij stilstaan blijft. nee, dat bedoel ik. Daar zit ik nog wel volle meer in. Nou ja, dat zie je hè. Opluchting. Lekker begin. Riener Durkerol. Nou, let worden het machine. Ik heb maar een goed gevoel. We hebben Romy hem dan ik. Meestal dat er een protte supporters binnen Joert. Zo'n publiek. Een veteraan. 39 hier. Ja. Davis Hopma. Waard al een keer Nederlands kampioen. Klopt. In Het is al een skofje. 2013. Ja. Ja. Toen weer er alles een keer en dat weer in het Hollandse. Ja, zie je niet te bek. En met Twaata Galik. Jordi de Baas. Denk je met Twaata Galik. Inderdaad, precies. Jordi de Baas zit goed in de stad. Ja, maar Tevens ook. En Tevens pakt de eerste afstand op nota. Ja, lekker. Ja. Dan mag Kleine we natuurlijk ook sprongen. springen. Ja. Tevens Hopma is op nota de eerste van de dag. We zullen even zien wat erachter komt, maar dat wordt een roeme 9 meter sprong. Ik denk richting 9 heel al. Nou ja, dat zien we nodig gaan richting finale, denk ik.
Maar dan is het wel kreks aan mogelijk dat je er dan voor die eerste sprong even door. Hè? Klopt. En Riemer de Krol, 1866. Nou, dat is toch een heel lekker begin. Yes, je tevens Hopman al een keer. Ja. En die gaat ook nog vrij vlot, ja? Precies. Had ik meer dan een meter oer nog in de stok. Nou, daar zit een Nederlands kampioen in Oerum. Ja. En een Fries kampioen. Zo'n Friso. Ja. Njogen hier. Ja, wat. En die zei al van, had ik nog Nederlands kampioen word, had ik al lekker volle titels als hij. Ja, zei Tevens, maar hij doet het niet hier. Ik had het 30 hier. Ja, precies. Maar zo is het de verhoudingen, hè? Ja, nee, mooi. Hij is ik kanooi, hè? Michiel Seilstra. Hij had hem het allerfierste van alle junioren. Puur op techniek, dat hij die polstak zou 4 zetten kan. En shit, dan in de eerste meter. Dit begint echt mooi. Dit begint echt mooi, hè? Super! Ja. Komt er, echt wel. Kijk in de buurt van die Hij 68. krijgt deze begin richting de joggetje meter. Zo 4 is nog net, maar... En echt mijn speels gemaakt. Ja, mooi geconcentreerd. Alle leden van deze vereniging hier. Heerlijk begin. Accommodatie. En dit belooft nog een soort goeds te hebben, de junioren. Ja, kunnen we nog melden. Tevens Hopma, 9 meter 49. Dus we zitten al in de buurt van die 9 heel. Ja. Ik denk dat dat minimaal de drompel is om die finale überhaupt te halen. Klopt. Maar mooie sprong. De wedstrijd is los, Hendrik Mark. Ja, absoluut. 8-4 Bezanter nog voor Bouke de Jong. Jongetje 49. Nou, daar staat met die... Oh, die is dit nou kleer. Frederik Kramer. Ja, en Sigrid Bokma. Dus ja, we moeten even zien wat. Ik denk dat Sigrid Bokma als eerste gaat. Precies, Jorine Baas, fitje 54. Ik een hele mooie sprong. Sigrid Bokma in haar eerste NK-sprong. En die begint prima. Lekker. Ik denk fort over die 14 hele meter in, hè? Ja, en ik dat niet heel makkelijk. En ja, heel soepel eigenlijk. Ja, dus het wordt... Er zit een opbouw in. En een hoopvolle opbouw, mag ik zeggen. Ja. Maar Frederik Kramer kent die mij in dit geweld. Want ja, dat is toch wel de stylist. Hij had altijd een goede loop, altijd een goede insprong. Ja, ik heb fantastisch klimmen. Dat bedoel ik. Schuift en hij terug. En denk je, hè? Denk je? Ja! Dit is 20 meter. Ja, dit is 20 meter. Dit is heel zeker 20 meter. 20 meter. Ja. Goh. Dit is je beste seizoenprestatie, denk ik. Hij is een keer door de 20 heel West, één keer. Oké, maar... Kijk maar één keer. Zo, hij scoot met de hand. Ja. Orentechniek als die oren. Precies, het gewoon net op de top, maar hij zit ik al net stil. Zeker net. Lekker. Maar de eerste ontlading is er en terecht. Ja. Want 20:44 is de vierste afstand on nota. Ja. Nou. Wisse Broekstra. Ja, dat is misschien wel de meest grootste favorietje, hè? Ja, Wisse Broekstra. Oeh, Hormerjocht. Nee, dat gebeurt net. Nee, dat is pittig. Hij hier heel lekker treintje. Ja. Thomas de Jong vertelde de reus. Nou ja, hij had natuurlijk ook de wetenschap dat hij het Fries record onscherpen had. Ja. Dit seizoen 2091. Ja, fantastisch. Ja, eerste absoluut. van alle junioren. Ja. Maar ja, één keer. En dat is, ik zie enige 20 meter Ja, van dit dat is seizoen. toch wel, En dat is de orenkant van de medaille. Het is te wisselvallig. Ja, nee, klopt. Het is alles of het is niks. Nee. En dus weet je het nooit meer wissen. Klopt als een bus. Maar deze man, die zal even heerlijk daarachter op die scansen zetten kennen. Te zien naar de concurrentie. Freek Kramer van het Heidenskip. Die werd nog 90% zeker, maar die afstand, nou ja, dit is topsize. Dus die heeft nog 4 sprongen om lekker te knallen. En dan heeft hij een nadeel dat er die polstok wat dichterbij heeft dan de concurrentie, omdat het wat lichter is. Dus bij hem houdt het ergens op. Ik denk... Zij Aad weet het net. Je hoeft maar 1 centimeter verder dan de rest. Nee, en dat weet het zo uit, dan klopt. En dat klopt. Toch een beetje de Johan Cruijff van het Philips. Sigrid Bokma, 14:70. Ja, neemt de leiding hoor. Bij de Famkes. Bij de vrouwen, mag ik zeggen, sorry. Daar werd een deksel zo Overbeek. Fabienne. Nou ja. Ja, ken ik enorm tekeer gaan. 1621 is PR. En op de middelste batten gaan wij onze Frieske kampioen kleersteen, Rutger Piersma. En dat is de enige Fries dit seizoen die de 21 meter onderteken had. 21:08. En dit wordt algemeen het beste springt op kampioenschappen. Ja, dat zijn wel leuke gedachten. Eerst Fabienne.
dit ik mooi in de stok zit en ik mooi kalm giet en ik aardig rug giet en zo. Dit gaat al voor de 15. Dit voor de 15. Dit gaat al richting 16, denk ik. En dit is nog maar de eerste ronde. Hallo. 15 hele meter, schat ik in. Wat een wedstrijd bij de junioren. De vrouwen. Rutger Piersma. En bij de senioren. Eerste finale sprong. Eerste sprong van Rutger Piersma. Zult er weg hoe het doet. Mooi. Maar nou gaat er het koers. Oh, en een misgreep. Gelukkig komt er nog aardig achterwij. Ja, het gaat in een razend tempo, want er zit alweer een favoriet kleer, namelijk bij de junioren. Echt net de minste, Rutger Haanstra. En dat is de man die de laatste wedstrijd won, bij de junioren. Ja. Oer de 20 meter weer toen. En hij is dus op het juiste moment in zijn beste vorm. Zal ik het wol, ja. Dat 2053 lepte er op een NK. Toen hier er jammer genoeg nog enige Rijn hier Overbeek voor. Dus, Zurus. ja, probeer het, maar de stak zit juist te 4. Maar die Rutger die mag in de gaten houden, want het is wel de man in vorm, ja, op dit moment. Die kan daar samen tussen zitten. Ja, die is hoeveel mensen echt van steun te kennen. Ja. Maar die Fabienne Overbeek, jongens, die 15 meter 68. Ja. Dat ben als dan bij de vrouwen. klopt. Dan worden zelfs vrouwen als Marit van der Wal ondergezet. Want die ken natuurlijk verder, maar die doet dat ik net elke dag. Nee. Het is fel, het is pittig. Ja. Tessa Kramer, wat vorig jaar natuurlijk Nederlands kampioen, maar 60. Dat binnen wel echt hele beste afstand. Die komt nog. En de eerste afstand ooit, in 2020, Sigrid Bokma. Santje 08 bij de vrouwen. Dus dan is... Ik op een NK, hè? Die piekt ik daar. Ja, op het maar moment. die 1568 op dit stuit. Deze dame, die springt haar allerlaatste NK, had ze aankondigen. Ze is nog maar 24. Maar ja, werk het en wen het in Eindhoven. Trainen we dreig. Motivatie wordt er wat minder. En ja, je maakt de keuzes, meidje. Maar daarmee wordt dit wel een heel beladen NK natuurlijk voor haar. En misschien ook wel voor u. Ja. Want ja, wat ken zij je? We zullen eerst even zien wat Susanne Mulder kent. Dus jongens, naar dat weer. Vond toch enigszins verrassend de Nederlandse viermanifestatie, maar zegt je 0-2. Ja. Toen hier dus Smitjes in de voorrondes al Sigrid zegt je 12-20 liep. Je begint in de finale weer op 0. Dat gebeurt van de Midgie net. Dan neem je de voorronde prestatie mooi. Nee. Komt raar in de polstak en met dan ik de botwerkje en giet heel scheef. Dus die tafsprong zit er even net in. Isbrand Galema. Ken die mij? Nee, die ken nog net mij. Die zit wel heel heeg, maar die krijgt de pols net voor het derde punt. Nee. Ja, die zelf ben ik bang de eer van de Galema's die hier wordt heen gehouden matten. Want Simone Galema is eindigen op 1883. Ja. Ja, dat zal net genomen zijn, denk ik. Nee. Isbrand, die... nou ja, goed. Die ken nog. Die had nog 2 sprong. Ja. Bij de junioren geef ik gewoon verder. Want daar staat ene Mark van der Horst kleer. Nou, dan nemen we ook een naam. Hè? Ja, dan nemen we zeker een naam. Hij won de vierliep-manifestatie. Mark van der Horst. Nee. Oh, bol. Ja, die won er inderdaad. Maar een jochetje 84. Zeker weten. Maar hij kent dus nog volop je. Dus Justin PR van 2088 is overigens van vorig jaar. Maar dit hier dik op de 20 meter sprong. 20 meter 30. Ja, die enige die verder als een beer, wie Wesse Broekstra. Ja, precies. En het is wel een... Joris. Een loop als een kogel, maar een e-sprong die nergens op liekt. Nee. En dan is die eerste sprong in elk geval al een best weer sprong. En dan kerst ik net zo volle mooi. Nee. Dit lijkt op vliegen. Ja, dit weer een beetje te laten zeeën in de lucht. Nou. Maar... Zit die jongen in, die is op zich natuurlijk fantastisch. Alleen ja, hij mist de stok en dat is toch volledig, hè? Ja, een essentieel onderdeel. En dan had nog de bleren in de hand. Ja, gelukkig geen blessures uit de jam. Want die carbonstok, als het bij Delgo is, ja, die wordt gloeiend heet. Precies. En dat is net lekker. Nee. Nee, een beroerd begin voor deze man. En dat brengt ons bij de vrouw bij Demi Groothedde. En Demi Groothedde, ja, dat is zo'n kandidaat die zomaar een keer een titel hierbij kapen ken je. Ja, Watel 2 keer Nederlands kampioenen bij de Famkes in 2017 en 2018. Maar ik Famkes worden grut. En daar dan bij de vrouwen, bij de dames. Haar heid staat erachter.
Als Lepper, die hebben we hier nu steeds. Ja, Van mij maken dacht ik. Ja, het is inderdaad. Het is Lammert. Lammert Grootheden. Ja, dat weer de Hier doen wat plaaggeest. meer hier, maar. Het weer de plaaggeest van mijn broer. Van Klaas Haastra. Ik geloof 2 keer of 3 keer. Tweede worden is op een NK bij de junioren en de jongens. Omdat die Deksel zo Lammert Grootheden steeds met de titel doen. Dus... we krijgen een peerkanon, jongens, maar we beginnen hier bij Demi Grootheden. Want ken die mij in het geweld hier op die Fraliesbatten? Nee, ik heb voorlopig net. Maar de insprong. En dan wil ik heel graag naar deze man, want dit fenomeen, Jaco de Groot. Ja, dat we in zien jongeren hier de rivaal van Bart Helmholt. En Bart Helmholt is nog steeds de man met het skansrecord hier in Driels. Ja. 21 meter 34. En als er iemand is die daaromheen kent, dan is dat deze jongen van. En Jacco is natuurlijk weer fantastisch bezig. Wint werkelijk alles wat er te winnen valt. Op de grote wedstrijd gaat. Hij had hem voor te pakken. Hij gaat dan wat glad. Maar het gaat gewoon puur van finale in eerste instantie. Maar heel gemakkelijk oer die nieuwtje meter. Echt een dikke nieuwtje heel, denk ik. Ja, dit zal ongeveer de drampels worden. Precies. Ja, maar ik denk zelfs, is het net iets verder dan jochetje heel, jochetje 60, jochetje 80 misschien. Dus kijk maar steeds Frederik. En de 60 was zijn vuurgebaar even, hè, van nou. Ja. Big smile, even de voelen, even inspringen. Ja. Want het vuurwerk, dat komt nog, hè? Even gisteren worden ze nog hollen van stikstofwetten of zo wat. Nou, deze man. Germ Terpstra. Wraad verneemd van. Mede terug het commentaar van de voorzitter van Driels, Klas Kanouta. Want wat erop te die bij de uitsprong. Zo de knetter. Ja. Wat een sprong, Gert. Nou, dit is dus Germ Terpstra. Ja, hij vleeg werkelijk. Klik eens even buis op een site. Het filmpje gaat viraal. Het is echt een monstersprong. Maar kinder dat Jirek. Ja, dat zou wat wijzen. Hij is een publiekspringer. Hij zit wat daarheen in de stok. En hij klimt die stok Safa uit. Hij meldt hem op het front. Richting die 18 meter. En ik mij speelsgemak. Ja, precies. Van het zien sprongen zit hij gewoon zo'n keer met een hand op top. Ja, want hij giet ik nog behoorlijk naar rugs. Het kind sa. Hij gliert gewoon omheen. De hand eroverheen. Ja, het is schande dat er uit koers gaat. Ja. Want hij is wel een van de kandidaten die de pols het minst 4 had. Dus hij maakt zo jocht mogelijk gaan. Ja, dat zou het zelf ik, hè. Om die 20 heel nog Helly te kennen. Ja, Sint-Pierre is ik een beetje zijn ultieme sprong. Nou, onze Fries om Uttens. Ja. Sint-Wurg Tessa Kramer springt voor Holland. Namelijk voor de oordeling Vlist. Lepte dit hier 2 keer. Hoe de Santje meter. Santje 24. Ja. 2 keer zelfs. Ja. Dat is echt haar PR. Precies. En is dus een van de weinige vrouwen in de hele wereld die Santje meter Helly kent. Maar we gaan denk ik eerst even naar deze man. Reinier Overbeek. Ik zeg fenomeen. Eerste Ierse senior. Het als 6 Nederlandse titels, jongens. Strijden bij de jongens, strijden bij de junioren. En ik die gaat heel makkelijk naar die nieuwtje heel heen. Ja, ik een jongen die we kennen van de opbouw. En die piekt ik heel vaak in de 4e sprong. Juist. Ik weet nog van verleden dier dat de eerste keer weer dat hij op een NK weer hij geen goud won. Toen hij de zilver. Ja, dat was de eerste keer dat hij geen goud won. Precies. Eerst je Tessa. Die net lekker in de stok komt. Qua insprong denk ik te mis. Voorzichtig. Dus een heel voorzichtig begin daar. Ja. De oudere zuster van Freya Kramer, die bij de senioren die prachtige 20:45 noteerde. Dat is daarom de leiding jet. Maar Tessa Kramer springt dus nou namens de Polstukbond Holland voor Vlist. Begint voorzichtig. Kunnen we nog zeggen dat Jaco de Groot nieuwtje 64 noteerde. Ja. En Reinier Overbeek ex-equo, maar tevens Schopma, nieuwtje 49. Sure. Dat zijn hele leuke ontwikkelingen. Dat zijn wel. Die drompels, die nieuwtje heel, dat is wel het minimum. Ja. En dat wordt heel gemakkelijk sprongen, hè? Precies. Een gele trui. Dat betekent een topper. Hidde van Dam. Want Hidde van Dam is ik net de eerste erbij. Nee, Bliksekaters. Persoonlijk. Record vorig insprongen op de NK. 20:84. Zit ik samen bovenin. Jongen. Samen. Sanoin. Hij is boeten de sector. En ik denk dat het de eerste is. Maar ja, wat erop met hem. Die heeft die post dat ik een bloed aan niet bij te stingen. Och joh. Klimt ik heel makkelijk. Ja. Hij is al lang, maar hij maakt ik mooie lange slagen.
En ik denk, sterk. is het ongelooflijk dringend geblazen. Echt een hand op topje. Ja, dit is een boetengewoon Ja, want ik boeiende groep, die juniorengroep. Ik denk dat Hidde van Dam de leiding oerneemt. Gerrit Terpstra hier 18:45. Ja, daar ben je gewoon treden mee. Ja, ja, en dan komt het met die sprong van Hidde van Dam nog op worden. Dus ik denk dat er maar zelfs vierde komt te staan. Ja, dat is me niks verbazen. Dus die is op dit tijd buiten de finale. Een gele trui en een Frieske trui. Ja, Maar wij beginnen denk ik bij deze gele trui. Want dit is wel het fenomeen van dit seizoen, hè? Erwin Timmer-Arends. het is haast net te veel, Frederik. Ik bedoel, 21 74, 21 70, 21 57, 21 49, 21 44, 21 24. Dat is zo'n 21 meter sprongen. En dat ben dus geen kinderachtige 21 meter sprongen. De helft is ik verder dan het Frieske record, hè? Ja, ik nog een keer. En het weer dat de NWM troscoot is naar Snijn. Ja, Dat hij dan... Oh, eerst maar het. Marit van der Wal begint met een voorzichtige sprong. Precies. Die sprong weer nog net optimaal. Nee. Had die maximale lengte erin. Ja. Tredje 24, want ja, dat is de dream die nog hier besteedt. Ja. Eén keer die stok uitklemmen. Het zou een sprookje wezen. Als dat vanmiddag gebeurt. Goh, wat kan Erwin Timmer-Arends? Ja, we zijn vooral benijd naar deze knaap. Het was dus uit Frederik. We hebben hem eigenlijk net echt met de vierde manifestatie. Nee. Omdat er een geloofsovertuiging net op snelheid springt. Nou, dat hebben we te accepteren en dat accepteren we. Maar dan ben we heel blij dat deze wedstrijd op sneu te midden is. Dat er nou was in die appkeuze de Shell te maken. Want wat is dit een knaap? Wat is dit een fenomeen? Wat is dit een fenomeen? En dan... dit is al genieten. Dit is al genieten. Acrobatiek. Hier is er een krantenjongen die er een moet lezen in de polstok. Werkelijk weer fantastisch, Erwin Timmer-Arends. En dat van de eerste sprong. Nou, Ja. hij weet nog ongeveer waar de steen kan. Hij zilde zelf net heel blij mee wezen. Hier natuurlijk lauwere plaats voor de finale. Secondenlang, hè? Maar ja, dit duurde nog wel even. Jongens, de wedstrijd. De meeste komen jongens letter tussen. Omdat Erwin Timmer-Arends nog al lang onderwijs weer. Ja. Prachtig. Nou, die zullen we dadelijk nog wel weer. Ja, Dat betekent dat we bovenaan de list beginnen. En dat we echt nog even melden kunnen dat Hidde van Dam bij de junioren die de Mexicaaners die weer de viechten. Die regel hebben wij het nog vaker door hand. Uitgebreid door hand. Auskaffen. Beste. Zo overwinter je maar eens even bij een pittige Ja. vergadering. We zullen eerst bij Ruben van Eyck. Ja. In het tweede sprong. Ruben van Eyck. Welke kan je die oer? Het is... Net onaardig. Hier strakjes echt al Santje 16. Stieren. Santje 14, maar ja, Santje 16. Stieren 4 mei. Ik denk net dat er een bot verbetert. Nee, Marit van der Wal noteerde 1450. Dat is het vierde plak. Ja. Derde plak is 1455 van Jorine Baas. Voorlopig. Tweede plak is daarvoor Sigrid Bokma, maar die 1470. En daar staat toch wel verrassend enigszins roem op kop. Ja. Fabienne Overbeek met die 1568. Dat is inderdaad de eerste ronde. Verrassend. Ben ik volledig met die is. Nou, Femke Rispers. Ja. De kroon dient mooie seizoen met een finale plak, zou ik zeggen. Ja, Friske Tietsel zit al in de boeze. De PR is dit hier onscherpe. Nota bene inboeten post. Precies. 12 centimeter minder als het scoresrecord van Marit. Oké, ja. Die had dus nog steeds alle 6 scoresrecords. Maar Femke Rispers is in vorm, zo'n je zeggen. En ja, dit is net genoeg, Nee, Femke. met nog wat bij. Daar maar zeker nog wel een meter bij. Ja. Nou, ze had nog een sprong. Gelukkig. Even nog eens met de TC. Maar nou, die maken het spannend. Absoluut. Want ja, je wil toch de Friese kampioen wel in de finale zien. Bouke de Jong zit zich Ja. echt prachtig in de polstak. En op het allerlaatste moment komt die polstak naar links. Dat is weer echt heel schande. Want als je dus zeker in een top 4 notering komt. Nou maar echt je 74. Zal dat erop spannen. Het klimmen leidt er net om. Want klimmen ken hij als de beste. En dan gaat er wel aardig rucht. Nieuwtje meter. Ja, dat er wel wat bij. Ja, maar nieuwtje meter is krap. Ja, dat klopt. Op dit moment top 6 met jochentje meter zit er wel bij. Maar goed, dan weten we natuurlijk dat zijn Erwin Timmer-Arends. Ik nog komt.
Oren is net super snel. Paul stiert ik net heel veel, maar zo klimmen kan er als de beste. Maar zelfs Bouke krijgt notabene tijd om de stok uit te klimmen. Nee, dat vond ik mooi. Riemen Durkrol. Wie de junioren. Ja, die stiert gewoon eerste, hè? Ja. Met die 18-seks. Ah, lekker. Zal het mooi vinden. En terecht. En dat springt lekker. En dat doe ik heel makkelijk. Dan is het jammer dat er ook correct net die polstok de derde punt kreeg. Nee. Hier heel graag natuurlijk dat een beetje tropbouwen wil. Ja, nou ja, het zit er weer heel dichtbij, dit goede plakje. Ja. Want ja, nogmaals, het verschil tussen top en flop is een centimeter. Klopt. Nou, wat kan deze jonge dame? Jorine Baas. Dit is de Femke Rispers van de Polsterboen Holland. Ik zei wat heel verrassend. Hollands kampioen. Hier er net één verwacht in dat sterke Fraliesveld. Maar ze won gewoon. Mooi 16 meter, 27. Een nijpersoonlijk record. We worden wel de dame in vorm. Ja, dat je Joert weer uit je slof zitten met zo'n sprong. Dan word je natuurlijk meer dan mooi. Nou, dat klimmen, dat wel. Maar ik zei niet dan te vier uit koers. Wel een aardige afstand overigens. Maar en nog net wat ze kent. Nee, en ze luidt trouwens met 4,54 op dit stuk. Ik nog gewoon te redden, hè? Nog wel. Dus ja. Maar we beginnen vanuit dat er nog wat bij moet. Ik denk dat die vrouw die toch wel richting de 15 meter matten om naar die finale te kennen. Precies. Femke Rispers hier nog 13 jaar in de zand voor de meesten die thuis mooi spelen. Ja. En dan ben je zuiver. Maar dan doe je inderdaad op dit stuit net echt mooi. Goh, op zijn oren daar, niet op 30 hier. Tak meer de veteraan. Precies. Ja. Hij zei al, er moet eigenlijk een veteranenklasse binnenkomen, net FK. Ja. Nou is het bad helemaal, dan wil ik mooi, hè? Sure. En dan nou, wij halen wat roemte ervoor. Precies. En, maar goed, hij zit nou gewoon nog steeds in de top van Nederland. Ja, ja. En dat mag dan toch mij aan. Dan moet er gewoon protte goed wezen qua training en fysiek. En sterker nog, hij noteert gewoon niet een hele meter. Ja, nee. Maar speelsgemak. Precies. En hij kent toch redelijk safe die 20 meter nog om, hè? Ja. Nou, dat, op zijn goede dagen. Dat zeggen we correct eigenlijk al, hè? Een jochentje 49, mooi 12 vingers in de neus. Maar nou wat de volle risico's. Hoeveel. Daar gaat er. Ja. Hij kan corrigeren, hè? Ja. Ja. Nou, dat gaat ik net 20 meter terug. Dat er toch aardig wat bij, ja. Mijn correctie. Maar Saba direct Fries kampioen. Ja, klopt. Dat heeft er 2083. Ja. Dat er even stilstaat en even... Hè? Precies. Hij is een van de weinige Fries die dat doet. Klopt. Die dat in de buurt komt van de Hollanders. Ja. Nou, Michiel Silstra. Hij heeft een hele lekkere eerste sprong. Ja, heel makkelijk. Hij zult er met makkelijk op, maar het gaat wat er heurt nog. Hè? Ja. Ja, net verkeerd, maar het gaat inderdaad. Ik denk net dat het een verbetering is van 18,50. Wel heel benieuwd naar de afstand van Tevens Hopma. Ja, Bouke de Jong noteerde nog 18,94, dus verbeteren hem wel. Stiert daarmee vierde. En Tevens Hopma, dat zeiden ze het al, haast 20 meter, jochentje, fjouwer en jochenter. Sigrid Hopma dan. Sigrid, nee. Dat is pittig. Ja. Want ja, die stiert nog wel twad, hè, maar die 14,72 moet ik zeggen. Maar nee, er komen nog wat klasbakken achterom. Precies, je verwacht je eigenlijk dat dat dringen geblazen wordt. En wat dat betreft dat Tevens Hopma nog echt goede zaken. Ja, komt er. Gedegen loop, maar zo, hij had wel het gevoel van ik moet even wachten met klim. Ja. Ik moet even aan de orenkant van de stok. Ja, het kost altijd wat tijd. Klopt. Dat mist dan die laatste slag. Maar ondanks dat vind ik dit een hele netjes en als dan correctie en sprong. Het heeft nog een meter stakhoer, hè? Een meter stakhoer. Ik bedoel, het is eigenlijk de hele sprong werk geweest. Even nog les mijn broertje. Ja, mooi. In Verlien, hè? Een verneemd lepper. Ja. Die had wat knibbelklachten gehad. Doch is nou belangrijk in de afdeling Griepsjerk. Om daar de jeugd om leuk te trainen. En nou ja, mijn Femke Rispers had ze daar natuurlijk een prachtige kampioenen. Dus de afdeling Griepsjerk timmert ook aan het dik. Ja. Nou ja. Tevens Hopma die liet hem in elk geval goed zijn hier op zijn oude thuisbad. Hij went het nog in Haas, maar had natuurlijk zijn hele carrière hier geleerd. Ja, de jongetje 94 is prima. De stok stiet er ik leer van Frederik Kramer. Ja. Die natuurlijk met 20,44 gewoon al een leerling giet. De beste papieren het. Ja.
Is echt een kampioenspringer, hè? Ja, precies. Die had ik al wat titeltjes achter zijn namen. Friese, Nederlandse. Is natuurlijk voor hem als dat PRX-shirt hele beste sprong. Ja, en hij is toch in potentie een jongen die het naar richting die 21 kent. Ja, dat zou toch moeten kennen. En zeker op deze accommodatie. Nee, maar hij viel er direct hij al. Hij schudt het al heel gauw. Want als Lepper had je dat kompas in je lief, je viel onmiddellijk in naar achteren of op zijde. Ja. Of nou ja, dan geen energie verspillen. En zeker bij de ervaring van deze man. Wisse Broekstra. Ja. Kan die nog een keer uit de sloop zitten? Ja, dat moet. Wisse Broekstra. Kan die hem uitklimmen? Ja, ja. Dit wordt hem. Ja, ja. Dit wordt hem. Dit is Wisse Broekstra. Jongens. En die verplantert je die vierstaalzone en die zet hier een finale plak safe. Maar hij hier dus toch opfletten moeten. Hij hier uitklimmen kan. De Big van het jongen. Dat is natuurlijk makkelijk praten achter de microfoon. Maar Zomaar heb ik hier een beetje scheef. juist. En die stok die slingert. Hij heeft in de gaten dat het goed gaat. Maar zelfs de kamer nog wel even moeite om te volgen. Oh, je liet er hem toch in, Frederik. Ja, maar hij maakt Sjen beter welkom, want hij geeft het laatste stukje koers. Dat denk ik dat er ooit buiten de sector bedarven weer. Ja, Nou ja, doe maar strikt, kom ik. dan heeft er het tactisch heel goed in. 9 meter 59, Ja. zodat ben junioren afstand. Dan kom je in de buurt van de finale plakken. Ja, lekker hè. Jongen. En die dan ga je ontlading achteruit die sprongen komt. dan, hè? Ja, Nou, de verrassing tot nota. Fabienne Overbeek, ja, 1568. ja, Die gaat roem on kop in de categorie vrouwen. precies. Ik ben het volledig met die is, Fabienne Overbeek. En ja, die hebben alle keer wel fel en pittig, maar nou stier de start te 4. Ja, dat kan zij ik lekker doen nou. Want Ja. ja, dat was natuurlijk zo heel mogelijk afstand meenemen naar de finale. Precies. Maar het zou toch wel wat wijzen. Zij het met de Poolse Bonholland dit hier fantastisch mooi. Die een trade in het klassement won. Maar net één potje won. Dus, en nou laat ze gewoon hier aan de lering. Je moet weten wanneer je pikken moet, hè? Ja, nou dat weet Rutger het algemeen ik wel. Ja. Krijgt een vreemde sprong natuurlijk, maar die misgreep. Ja, dat vond ik wel mooi, hè? Dat bij mij in de studio had er ook uitlijn van. Zij had toch besloten in de seizoen bij Ja. Matte uw techniek wat aanpassen. Precies. Pols een beetje waarom, een beetje heger inspringen, een beetje vloeiender. En dan kun je gewoon 21 Ja, springen, hè? zeker weten, zeker Maar ja, weten. om je techniek in een seizoen aan te passen, dat is echt een risico. Dat is zeker een risico. Zij ben meer ik weer waarom je naar de basis eigenlijk. En dat is natuurlijk ietsjes makkelijker. Ja. Maar god, toch, Ja, toch het maar eens. toch het maar, hè? De knop met om in de holle. Het vier hebben een sport van automatisme. En nou. En dit zit er beter. Ja. Dit zit er volle beter in. Ah, zit er goed En uit, dan zit er maken goed we uit. het meters en Maar- dan gaat er echt richting 20 meter. Ja, Ja, jongens, de senioren die Mooie draaien echt wedstrijd. warm. En daar krijgen we echt een hele sterke kopgroep. Ze staan er gewoon nou al, hè? ja. Ik heb dringend geblazen. Rutger. Nou, en zien dat Wisse Broekstra nou mislukt de eerste sprong prachtig hem herstelde. Dat zou Rutger toch ik motiveren moeten. Begon maar een weersprong, kon ik hem krek net door de punt. De polstak misschien ietsjes dichterbij. Die kennen het, denk je? Die kennen het, Ja, hè? dit ziet er al een stuk beter uit. Het ziet er al een stuk beter uit. Maar het is daar ik dringend geblazen, die top draaien. Ja, de nummer 3, die had al 18,59. Ja, Dat is Michiel Silstra. precies. Ja, en dan maak je toch wel een protte dingen goed voor doen. Ja, dat ben ik maar niet eens. Want Gemma van... Nee, ik moet even goed zeggen. Susanne Mulder. Susanne Mulder. Is dit clear? Ja, tredje 26 noteerde ze in haar eerste sprong. Dat is gewoon in haar laatste plak. ja, En als je dan de NMM won had, dan is dat een beetje onwerkelijk. dan word je meer. En zij zak het eigenlijk Lekker in ver. de polstak. Nee, mislukte insprong. Komt nog wel in de buurt van het redenbaltje. Maar dat redenbaltje leidt op de Famkes afstand. En dan hebben we dus over een dikke 14,5 meter. Klopt. Nou ja. Ben benieuwd. Ja. Zullen we het even opmeten? Ja, Maar want... het is nog net de wedstrijd van Susanne Mulder in ieder geval. Nee.
Ja, daar lezen 2 bossen in het zandbed. De reden is in dit geval nog van de categorie Famkes. Jeltske Terpstra, 1476. En de giele is van de categorie vrouwen. Dus als de leppers bovenin de stok zitten en ze zien het zandbed beneden, dan willen ze dus oer die balsjes nog hinnen. Die lezen op een indicatieplak. Dus net 100% zeker goed, maar dan weet je wel, daar mag in elk geval hinnen om op kop te komen. Ja. En dat is dus echt voor Isbrand Galema een schitterend richtpunt. Want ja, dat is echt een knaap die normaal sprutsen met een redelijke ontspanning die 20,5 meter zo'n tikketje kent. Klopt. En daar uit het bandje nou. En Rutger Piersma heeft inderdaad supergoeie zaken. Die 9 meter 66. En daarmee komt hij op dit moment zelfs op de 2e positie. Isbrand Galema. En die gaat nou de oren kant door en komt voor de juniorenbatten. Ja. Hè? Ja, een weersprong en een, nou dit kan wat boetende sector wijzen. Ja. Dan maakt het niet wel verrekte spannend voor hemzelf. Ja, de man het dreig. Nou, Bronsma het dreig, Orne Galema het dreig, Isbrand Galema het dreig. Zitten we op een keerpunt? Nou ja, het leek het wel een beetje zo. Daar zal de man net heel blij mee wijzen over dat zezen. Nou ja, dan vind ik Tevens Hond maar weer een uitzondering. Want die is nog ouder. Die is 90. Ja. En die zit er gewoon tussen. Dieter Joert wel bij mijn jongetje 94, absoluut. Dus het kan wel. Tweede notering. Dus ja. En natuurlijk Isbrand kende Samartien. Ik weet Samartien, maar... Ja. Absoluut. Nou, Mark van der Horst. Ja, ik net onbelangrijk. Ziet Traaien Friesen staan op 1-2 Traaien in de juniorengroep. Ja, en dat is net wat deze man voor zijn hier. Nee, Hille van Dam natuurlijk niet vol. Een hele vier afstand hier, maar buiten de sector bedarren. Daar komt nou toch wat druk op, ja? Ja, zeker. Het maak ik het nou net chillen en hidden, dan is het wel echt onkomen op die tweede poging. En hij heeft natuurlijk een hele vreemde sprong. Oren als een raket. En toen miste hij de polstok. Wat een loop, hè? Ja, die wat een loop. Nou, zak het weg wat en die het wette hut, denk ik. Nou ja, terug dat er met name ik in het begin even glied. Ja. Is dat te rap. Weg, dus had hij nog één kans. Ja. Om mij te gaan. Je let het er wel op aankomen. Wie de vrouwje. Schakel even gauw hoor. Ja. Nee, Demi Groothedde. Rint naar de polstok daar als een prachtig Fries kinder. Nee, docht het net. Nee. Zie je het waar Santig en over weersprong? Nee, Demi is ik zijn dame die erin gesteken. Sprong dit hier heel vaak hoe de 16 meter. Maar dit bent toch bijzondere wedstrijd. Ja. Het is oors. Absoluut, Frederik. En wat dat betreft hebben we bij de vrouwen op dit stuit een hele vreemde tussenstand. Het fenomeen van de laatste jaren, kunnen we wel zeggen. Want echt in de tijd van Hannes Carrion en Bart Hellemans sprong deze man al heel vier. Hij is er nog steeds. Hij is ook echt al zo'n denk ik. Ja. Hij spreekt nog steeds dik over die 21 meter. Ja, hij is eigenlijk... ik kan hem niet in adem nemen met Aart de Wit, hè? De Hollandse legendes. 20 keer verliefd, Frederik Water voor het eerst Nederlands kampioen bij de jongetjes. Onvoorstelbaar, ja. En hij staat er nog. En hij staat er nog. Voorlopig in de tussenstand op het 4e plak. Maar dat weer een eerste sprong, even een avantage. Een heel makkelijk nieuwtje 64. Even plaatsen voor de finale. Daar liep het op. Gewoon even vandaan. Maar ik voor jou een sprong moer en dan komt die 4e sprong komt wel. Ik denk dat er het een beetje opbouwen wil. Hij zal nou over die 20 wollen. Ja. Oeh, en hij komt verkeerd uit met de loop. Dat is zo correct zei ze. Die doet totaal net zoals hij neer moest. Hij stapt er omheen en ik denk dat er zijn voet op de polshouder. Ja, hij raakt even die stok. Hij zet natuurlijk scherpe punten op. Als we even waarom zien, want er gaat wat mis bij die... Ja, dat hebben we correct de voortjes net in beeld, maar hij stapt er heel omheen, hè? Ja. Hij zakt het voort. Precies. En die voet komt in de make-on. Ja. En dat ook zeer onder het jen. Ja. Nou, ik hoop dat het afvalt. Want we willen hem net missen in dit geweld. Maar dit is net lekker. Nee, absoluut net. Nee. 2 fenomenen in truien. Tessa Kramer in de Hollandse liederstrui. En Germ Terpstra zit op de 4e batten. Maar die komt straks. Tessa Kramer. Ja. De regerend Nederlands kampioen. Precies, nog steeds. Toen was het goeie sprong. Maar te heeg, zo je ze ken ik. Dat ken ik. En denk ik Germ Terpstra ook al. Nou Germ. Die maakt mij in dit geweld. Ja. En die redt het. Ja. Denk ik, krijgt. No.
Oi, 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 oi. Ja, wat ja. Heerlijk Spectaculair, ja. van de eerste regen, maar dit mag één keer joh terug, hè? Zit er weer in top, hè? Ja, hij zit wel 11 meter op het wetter, hè? Stok een strekje 24, tegen 2 meter diep. Topke Helly is zijn probleem, hè? Dat is er wel. Nee, Maar nog een keer. Ja, Het is zo'n linige atleet. hij kende er een beetje op luidje. En hij zal ik wel denken, wat ik heb Friese titel, wat zou we nou beleven? Sjokke zo. Ja, het vindt wel een prachtige beeld. Nou ja, dit is wat een Wouter van Midden ik ken. Ja, Secondenlang stilstaan. precies. Hij mij nog één keer, maar hij staat voorlopig gewoon op het vierde plek. Ja, hij staat vierde. Reinier Overbeek. Ja, hij een fenomeen al bij het leven, want alle NK's dat er is winter, of hij pakt zilver één keer. Eerste is senior en zit gewoon voort in de top 3. Ja, Maar hij weigert nou ook te vallen. klopt. Nou weten we van hem dat hij meestal zijn beste sprong als laatste bewaart. Precies. Vierde sprong. Dus van hem ben we nog lang met hoor. Maar Nee. voorlopig, nou ja goed, hè, die 49 is het vierde plek. Precies. En dat is kiele. Ja, Alleen maar mooi voor de spanning. Ja, alle eigen binnen nou eventjes richten op het Frieske fenomeen. ja. Marit van der Wal. Ja, die willen we toch zeker in de finale, hè, jongens. En dan heeft ze op dit stuit. Ze sprong 4,50, maar ze moet naar 4,54. Jordi de Baas is derde nummer 3, als je hem zeggen. Maar een heel mislerde sprong van haar is al 15 meter. Precies. En dan hoeft maar één slag bieden en dan zit ze over de 16. Die met gewoon die 1568 van Fabienne Overbeek. Daar moet ze even nog hinnen. Het ben geen robots. En bij Hak heb ik zitten, daar moet ze even nog hinnen. Want Tweede NK-sprong van Marit van der Wal. het te waarde brengt. Beter dan zoals. Ja, dit giet al een hele aardige Doet zij sprong. onder? Bedun. Maar ze giet nog Ietsje op prik. verder. Ik denk wel dat ze verder is dan die 54. En misschien wel in de buurt komt van 4,70 Sigrid Bokma. Maar ze pakken het wel spannend. Dus dan dat ze in ieder geval qua positionering aardige zaken. Ja, Hidde van Dam. jongens. De eerste sprong op dat stuit en toen buiten de sector. Hidde van Dam. Klinkt echt heel Ook niet te makkelijk. mooi, hè? Klinkt Ook echt niet te heel mooi. makkelijk. Pop, Ja, pop, pop. klinkt Zo. Jen die gaat richting het tweede plakje. Dit is toch Nou. mooi. Even die reactie van Hidde van Dam in het zaalbed vond ik wel mooi, Frederik. Want die dat helemaal zei van nou, haha. Ze krijgt dan buiten de sector wedstrijdleiders, maar sure, nou is het clear. Let even op, daar komt hij van. Hij gaat omheen en dan dat er een beetje van. Zo. Nou, dan samen. Dat is allemaal even, hè? Ja. Ja, zo. Sint-Burg, alles wordt voor waarom zien, want ja, de livestreams die binnen onmiddellijk via YouTube waarom te spelen. Wordt een prottenbroek als analysemateriaal. Precies. Daar hier een groot scherm staan. Ik heb nog even melden dat Marit van der Wal wel degelijk naar positie 12 is. 14-92. Sure. En dat schept toch een beetje lucht. Ja, dat vind ik. Ik vind het nog steeds gevaarlijk, hè, maar Klopt. Zet natuurlijk straks het laatste beurt, hè? Ja, de man van dit seizoen, ontnota, Erwin Timmeraars. die moet naar de finale. Wat er ook gebeurt, hij moet naar de finale. Ja. Hij heeft een wette 4, hè? Een wette 4. Oh, waar is hij mee bezig, hè, met Timmer Arends? Dat is 2. Ik bedoel, ik heb met 2 vingers in de neus. Een jochetje een heel Eerst 20 even meter plaatsen. springen. Ja, Ja, het hoeft van mij net, dat mag het zelf weten. Maar als je dan zulke kwaliteiten had, dan zoek ik daar toch echt wel even. nee, Frederik, het is over. Tot de eerste sprong, je hebt wat. En dan denk je, nou klaar, het publiek heeft genoten. Maar misschien had hij die druk wel nodig. In de tweede sprong, zeker orde op zaken. Maar ze worden Reinier Overbeek, als Erwin Timmer Arends. Ja, Die hoort het spannend. houdt het wel heel spannend op deze manier. Hidde van Dam. Bij de junioren in die ek oer de 9 meter. 31 met Ja. stip op 2. Ja, Der eerste Wisse Broekstra met die 59. En daar is nou het tweede plak van Riemer Durk. Met die 1866. Regenniveau bij de junioren. absoluut. En dan heeft Kerp Terpstra hem dan in plaats. Rutger Haafstra heeft nog een goede sprong. Ja, wat zullen trouw deze dame heen en keer. Ja, Ze wil echt genieten, haar laatste NK. Tuurlijk. Maar kan je genieten met 14 en dan komt er nog 8. Nee. Ze maken het wel spannend. precies. En deze dame, Ja. die zit nog niet eens in de top 3. Nee,
Zal ik mij willen? Femke Rispens. En die werd het fitje zo en zondag. Dat is de drompel op dit stuk. Femke Rispens. Nee, knik net. Nee. En op de eerste batten Ja, Ruben dreiging. van Eyck. Maar we zien al vrij snel dat er net op de punt gaat. Nee, dan haal je Santje 96 Ja, en dan ben je zesde. ja, het is het Dat niveau. is het niveau van de junioren Ja. van dit seizoen. En dat is super. Er Ja. komt echt wel wat leuks om, hè? Klopt. Nee, het vierde hebben de komende jaren. Dat bloedt beren interessant. Dat zien we bij de Famkes, dat zien we bij de jongens, dat zien we bij de junioren. Dat zeggen we vorige week. Maar het kampioenschap bij de jeugd. Dat vind ik fantastisch. Ja. Prachtig. Bouke moet natuurlijk ik nog mooi naar de finale. Ja, dat is misschien wel de Friese verrassing, hè, van dit seizoen. Absoluut. Bouke had hem fantastisch ontwikkelen. Eerst in Burgum dat PR van 2069. Ja. Toen zijn we, nou, dus hier komt het nooit weg. Nee, voor mij 20. Zo wat er staat. Ja, klopt. Hij kende je 20 gewoon een tikje intussen. Ja. Nee, dat zou mooi wezen. Het Bouke, wat mij 1894, Zijn laatste kans. zit er een krek onder. De laatste Dat het kans top van zo is. Bouke. En ja, nu komt er hè. Oh, hij maakt Verdikke. een misgreep. Nee, En dan sta je zesde. In Ja. deze groep, maar daar is in die andere groep nog een jongetje Ja, meter. En dat dan is is het exit Bouke de Jong. precies. Dat is Lucas van Eyck, hè, nog steeds een jongetje 0 jouwer. Dus Dat is best een verrassing. ja, Want Bouke de Jong wie eigenlijk toch wel een van de grote outsiders. klopt. Maar je zult het maar, het niveau is bijzonder heeg hier. Hè. Dit is echt de crème de la crème hier wat we hier hebben. Beter en minder net. Nee, Een strenge selectie bepaalt dat je er alleen nog komen kennen als je bij de crème de la crème hier. Hè. En dan is elk foutje is eigenlijk al in te volgen. klopt. Nou, ik dit Famke. Of jonge dame moet ik zeggen. Suske van, denk ik, hè? Ja, dat moet heeft wel. Jorien de Baas. Haar broer zit erachter. En haar orenbroer, ja, die hier was, die is 12-voudig Nederlands kampioen. Ja. Die is spittig nog geblesseerd, maar zij maakt de familie er dus heen gaan. Ja, En voorlopig doet ze dat. heel netjes. Maar 4:54 en 4:34. Nou ja, dat is wel het vierde plak. En nou dan. Ja, En dat nou zit dan. weer in. Kent er nog wat bij? Ik denk het wel. Ik denk dat er wat bij komt. Maar is het verder als 4:71 van denk- Sigrid Boekma? Ja, het lijkt het mij wel. Ik denk zelfs dat ze tussen Riemer Durkrol. Riemer Durkrol. zo iets wat... Ja, jammer dat is... Ach, wat zonde. Helemaal buiten de sector. Ja, en die zit in de wachtkamer, want die is dit redden. Ja. Maar die 8:66. De 3 ging weer. Ai, ai, Dit ai. heel heeg. Daar volg je nog 6 hele spannende sprongen. Ja. Ik haast in Topke. Ja, zonde dat er Sabri giet. Lijkt het wel dat er zelfs een beetje om dat reclamebord Tinkerbut van der Wal. Ja, je ziet haar op de tribune. Precies. Ja. Tevens Hopma zit echt clear op de middelste batten. Tje. En dat is een jongen die comfortabel zit. Maar Ja. die jongetje 94 voorlopig. En nou een keer zonder correctie. Nee, nou gaat het wat te vlug. Precies, maar hij zit er mooi bij. Ik denk wel dat een proef informatie Helly kent tussen draaien sprong. Ja, denk ik. Hè? En dat kent de Broeken dadelijk in de finale. Want dat er hier ondervinding had. Ja. Ja, zolang Echt mijn het... kampioenschap is het wel dus het tevens. Precies. Nou, mooi voor hem, want op het FK weer een eerste finalist. Dat die hadden trouwens voor die hele oude hap. Oneerbiedig zijn. Ja, dat klopt. Dus, nee, Jongens, er ook wel mooi bij. Semmer in Ja, Friesland. De dit is- scootjes lezen, meiden gluren. Fantastisch plaatsje. Scootje van Johannes Hopma. En het scootje van de familie Siesling. Ja, De Streetber. vlag in het Het top is hier van de Drils, Tour. hè, dus het is al je thuiswetter. Ja, het is Friesland promotie ten top. En Mustike Schenk klopt een meisje minder op hou komt terecht. Kist je met het boordje komen, hè? Ja, er is nog een groot festivalterrein hierachter. Er is Wout Zielstra bezig als sterkste man. De Kerst Fries Damme. Ja, Ja. kist hier al net. Genieten van prachtige Friese folklore en export. Ik voorspelde het al een beetje. Jorien de Baas gaat door de 15 meter. En daar zit Marit van der Wal op de wip. En Sigrid leidt eruit. Ja, En als Sigrid erin komt, dan leidt Marit eruit. juist. Dus Wordt dit zustermoord. ja, dit is eigenlijk Jorien de Baas. Die zet de wedstrijd toch wel even op zijn kop. Ja.
En ik zie Sigrid Bokma, die wil natuurlijk Shellitten dat zij Die kent dit. erbij het. Die kent dit. Die mag dit kennen. En ze Kom op, lange slagen. Kom op. Nou, dat zal er... Ja, die gaat verder als... Ik denk dat hij verder is dan 1492. Dit wordt even meer. En dan kom ik in de buurt van 1505. Michiel Zielstra. Bij de junioren. Die wil ik mij. Sure. Michiel Zielstra. Ja. Doet dit hem dan. Michiel Zielstra. Doet dit hem dan. Ja, prachtig hier. Die ging ik goed in, jongetje. Ja. Ik hij wat naar rugs, maar vol heel vier. En wat is zijn PR? Ja, hij had al een keer die jongetje in de dag. Ja. Maar dat is al een scorvliet. Precies. Maar zijn euvel is al die dat er op laatst briekje. Maar dit gaat redelijk rug nog. En hij meldt hem in de top 3, denk ik. 1504 Oei, oei, is oei. exact like 4. Ja, maar dan... Maar dan het zijn- telt de tweede afstand en die is van Sigrid Heger. Juist, dus dat is iets op 2. En dat is wel heel belangrijk. Hoe? Maar dan luidt Marit van der Walder weer eerst. Ja. Demi Groothedde, Tessa Kramer. Zit er alle naar de 10. Het is Muller met een hoofdletter. Het is echt... De beste vrouw die zit nog net in de top 3. Daar komt het op deel. Ja. Frederik Kramer, de leider nog steeds in de wedstrijd. 20-45. Nog steeds de enige 20 meter, hè? Ja, die Lucas van verrast Eijkman, me jongetje wel. of jou, die zal ik verbaasd wijzen dat hij nog steeds erbij zit. Nog wel. Kan hij nog wat onder die afstand hekje, Frederik Kramer? Nee. Nee, net in deze sprong. Die giet Hij natuurlijk... bloedt de nummer 1. Ja, ik snap hem ik wel. Die giet natuurlijk ik wat risico's nemen. Oh. Nou, dan komen er toch wel wat Ja. spannende minuten hoor. Want Zeker weten. er binnen hier een aantal fenomenen die het op de wip kennen. Ja. Ja, het is in alle categorieën. Dan denkt jongens, wat gebeurt er? Gerb Terpstra bijvoorbeeld, hè, dus beste junior. Ik de beste junior overal. Als de klassementjes zit er dan net bij. Bij de vrouwen, nou, het krijgt zijn, Marit, Tessa en Demi. Susanne Mulder zit alle hier gewoon nog net in die finale. Nee. En van Susanne Mulder nou hier in beeld is. Ja, Nou, Michiel Zielstra zit erbij. Wat? Jongetje 26. tje. Derde plak. Maar 5 centimeter achter Hidde vandaan. Ja, Maar hij zit erbij voorlopig. Ja, Wisse Broekstra. De leider bij de junioren. Kan die er nou wat bij smokkelen? Nee. krijgt net. Net in deze sprong. Ja, een moet in de sector. Jongetje 59 en een wiertsprong. Het is eigenlijk het seizoen van hem in de notendop. Het is of alles of Ja, niks. nee, precies. Hey, En dat maakt het hem echt heel gevaarlijk als tegenstander. Hè? Ja, nee, absoluut. Je weet het nooit wat je onder maakt. Hoe? Susanne Mulder. Nee, Fabian Overbeek. Ah, sorry, dat is helemaal gelijk. En dat wie natuurlijk, dat leidster. is natuurlijk de Ja, leidster. nog altijd. Met afstand. Ja. 1568. Dat is nog steeds de verrassing hier hè, bij die Fraliesgroep. Klopt. Ja. Dat brengt u dadelijk bij Rutger Piersma. En Rutger Piersma stiert mij 9 meter 66 op de plak krijgen. En daar komen nog maar een peer achter hem aan. Ja, En tweede van zit al in de finale. Maar hij weet ik dat Isbrand nog komt en Erwin Timmerhaners nog komt. Precies. Dus Rutger Piersma had eigenlijk wel belang bij nog wat centimeter. ja, op dit stuit denk je dat we goed komt. Maar voor de zekerheid zou het mooi wezen. Even lekker door die 20 meter knallen, Rutger. Dat zou goed wezen. Zit er goed in. Uit, ja? Zit er- Maar hij gaat Ja. uit koers. Ja, maar zit er ook goed in. Hij had de pols in de buurt van het ideale plak. Ja, daarom wordt er wel heel graag bij in die finale. Ja. Die is dan net helemaal uitleer. Dat weet er zelf ik. Er zit nog meer in. Mooi met de sport bezig. Ja, hij zal even wachten, maar voorlopig zit hij nog gewoon keurig op derde plak in de topklasse senioren. En dat is wat we verwachten mij van een regerend Fries kampioen, vind ik. Precies. En in die juniorengroep, ja, daar gaat het dadelijk natuurlijk nog om Rutger Haastra die er nog net bij zit. Maar ook een Germ Terpstra. Nee, precies. En een Mark van der Nee, die Horst. zit er altijd in. Het is exterieur. Ik kan aan alle kanten op.
En wat kan deze dame? Nou, Demi Groothedde. precies. Zeg maar even, wacht je nog op haar voorkomster? Want Susanne Mulder is eerst nog. Ja, Maar ja, daar is de spanning om te snijden hè, in die groep. ja, Ja, en die junioren eigenlijk idem dito. precies. En Michiel Zijlstra die springt krijgt jochetje 26, maar stiet gewoon op de wip. En die wit van Rutger, Mark en Germ. Ja, dat is net rustig op die stultje. Dat kan het missen. Eerst Rutger. Kan hij hem naar die finale liepen? Schutter goed uit, had er terug de spoor, Hij komt een heel eind. Hij verbetert hem, denk ik. Ja, maar oei. Ik kan Rutger Haafster eens in beweging schubben. Het is centimeterwerk. Ja, maar het gaat wel naar een nieuwtje meter. Nou ja, Ja. daar hebben we Susanne Mulder. En die redt het net, een hoor. streepje. Ja, En dan is daar ik alweer een verrassing, een feit. ja. En het mooie is met het centimeterwerk. Als Rutger Haafster is juist, die kan bijvoorbeeld ik met die verder springen en jochetje niet in een tweeter. En dat is er niet een keer op 12. Dat bedoel ik. Isbrand Galema. Die mut als die jochetje wel fjouwer van Lucas van Eyck. Dat is een trainingssprong bij Ian van Sokkerman. Precies. Maar ja, Ja, het is me vaak opvallen hoe makkelijker het liekt. juist. Hoe moeilijker het blikt Ja, erbij. nee, klopt. Nou, daar komt er. Isbrand Galema. Dat zoekt mooi Wij weg. naar de finale of net? Isbrand Galema, gaat hij mij Nee, of net? nee, En daar nee. is weer een grote favoriet die naar Hoesta kent. Ja, is toch wel heel jammer. Goh. Is toch wel heel jammer, jongens. En dat is heel spietig. Ja. Vooral voor hemzelf, maar ook voor het Frieske Leerpen natuurlijk. Want Precies. hij is een van de weinige Frieske Leerpers die de 21 en een hele meter Ja, jong. ooit Die- slechte had. Ja, daar krijg je echt nog maar wat van verwacht zien. Maar je hoort net meer. Nee, Sterker nog, het seizoen is oer. ja, In één klap. En hij had wel de Frieske leiderstrui. Echt maar op het nipperke verder als Germ Terpstra de junior. precies. Maar die had hem al. Ja, Maar geen finale. nee. En ik denk dat de Leerper finale gewoon hier. Ja, jammer, hè. Schande. Nee, het afstreepje is letterlijk begonnen. Ja, En dat geldt ook voor deze dame, Demi Groothedde. Ja, die is dan in Holland, de nummer 2 achter Tessa Kramer. Maar ze staat nou gewoon 8e. Demi Groothedde. Nieuwtje 0 fjouwer noteren we ja, dat is te min. voor Rutger Haastra bij de junioren. En dan is die inderdaad toch... Ja. Valt toch een beetje oud qua afstand. Hij moest rap, hij moest snel. Ja, dat is te min. En dus... Hey, als nationalist juist, 1834, nieuwtje 0 Ja, fjouwer. nee, Hey, op zich klinkt dat heel aardig. precies. Maar dit is het NK. Ja, wat denken we van deze knaap? Mark van der Horst. Staat het 8e plak? 2 keer een oor in. Indrukwekkend. Centimeter. Maar de insprong niet goed. Nou, dan wordt die insprong nou dus wel goed, Mark van der Horst. Nou, Hij stroffelt. dit zullen we nooit. Oh, dit is zeldzaam. Wat gebeurt hier, vriend? Hij rekt met de teende mat en stroffelt. Ja. En zei, nou ja, dan mag die pol Nee, ontwikkelen. hij gaat op 7. Hij denkt, denk ik, nou dan... Ja, dit is toch wel... Het lijkt het haast hilariteit, maar ik kan je verzekeren. Dit weer echt net de bedoeling. Demi Groothedde. Ja, Ik haal laatst de kans. Mooie oor, Demi hè? Groothedde. Ik haal laatst de kans. Ken die nog mij bij de Fraliesgroep? nou, knapt er echt voor. Jongen, Ja, die rottelt door het dooi, hè? ik zoek rechts deze. De sprong wel een beetje uitschreeuwen. Ik denk, ze gaat te vol in de rug. Nou, Dit wordt weer meten is weten. jongen. En Jacco de Groot stiet ik alweer kleer. Ja, stiert vierde voorlopig. Ja. Maar weet dat er maar 2 achter hem aankomen. Dus die is wist van finale. Precies, dat is al een lekkere gedachte. En dat zal hem, die jongetje 64, ik net verbazen. Maar De je van onval. 10 kaliber en dan nog 21 meter hier in Driels. Die wil als beste de finale in. Dat kan net missen. Dus die moet door die 20 meter 45. Oh, hij moet ervan werken. Maar- Hij moet ervan werken. Hij komt nog wel 4, maar het kan dit kosten meters. Precies. Dit gaat nu koers. Ja, ik denk dat het bij een jongetje 64 bloed is beste afstand. Ja. En dan bloedt hij dus vierde. Want hij straks in die finale, ik kan strijden springen. Ja, En dat, dat is toch hoors. ja, Demi Groothedde, 14,99. Vierde plaats. ja,
Ja. Toch aanstreepje. Giet maar om 6 Ja, centimeter. Wat Maar gebeurt? Jere, hij rekt bij een teende matten. Ja, het is... Dus hij tilt de voet net heen genoeg op. Dan ben je... Dit gaan wij nou nooit, jongens. Nee, we hebben zo wat mooi maken analyseren, maar... Oh. Germ. Ja. Ja, het is natuurlijk ook broedermoord. Dat Gert naar de finale gaat. Dan gaat Michiel eruit. En Michiel onder de douche. En dat zou ik wel jammer wezen. Maar wat willen we toch graag dus Frieske record houden. Of Frieske kampioen mooi hè. De beste overal in het klassement. Hij Er moet jet maar er één ding te gewoon bij. gebeuren. Hij moet er niet door. Ja. Want een tapje helpt er wel. Jochentje 26. Dat is de eerste opdracht. En dan zit ik meteen in de finale. Want nou Dat hebben is we... zijn slechtste afstand in het klassement. Ja. Ja, het is... Dat is een afschuwelijke van hem, normaal. Hij moet lekker in de stok en hij moet terug. Nou dan, Gerrit Terpstra. Nou dan, Geer Jocht. En... Nou, Het zilder op dit wordt spannen. bij rekening, hè? Poep, poep. Hij is er nog net. Nee. Oei, oei, Je kan oei. net meer op 7 in deze groep. Dit Twee is sprong is echt- net genoeg. Dat stokje wat erin zetten we, dat moet uiterst precies. Want dit gaat om centimeters, jongens. Tje. Ja, Reinier Overbeek. Ja, die moet hem. Nou, Jochentje 49 zit er Ja, natuurlijk die wel is bij. Zit er natuurlijk wel bij. Ja, die wil ik liever wat letter. Ai. En dan verbetert hij hem net. En Jeremy Eck, Ja, dat Germ Terpstra hem zelf wel verbetert naar 9.06. Maar Dat is de min. Ja. Tessa Kramer en Tessa Kramer, die helpt het net. Jongens, En het is dus is bijltjes de daar. Nederlands kampioene al onttronnen in de voorronde. Is het mogelijk? Hoe is dit mogelijk? Ja, en ik kom met de goud op, hè. Nee. Maar er staat nog één op een bad. En die heet Marit van der Wal. Ja, die moet nou. En die moet behoorlijk En die afhouden. leidt vierde. Die leidt 50. Die moet oei, die 15.04. Wat er gebeurt. Dus staat die hele vrouwensgroep hier op elkaar. Ja, het is... Wat een kampioenschap hier in Driels bij die vrouwensgroep. Ja, En wat zo'n stad die zelf dan een plezier doen om nou die beste prestatie deel te zetten. ja, ja. Let wat hoopie. Nou ja, je gunt het haar voor de carrière. We hopen natuurlijk ook en de enige 18 meter springster ter wereld in die finale naar rond te zien. Maar het is vol. Maar het mes op een kilo. Ja, het is echt... Maar het houdt net van al te volle druk. Dus ik ben heel benieuwd. Maar goed. Goh, hier Germ Terpstra dus in de juniorenfinale. Njontje 06 jammer. is het vierde plak. Ja, jochetje 26. En ik denk krijgen we nog wel een finale, hè. Maar Michiel Sielstra, Hidde van Dam en Wisse Broekstra. Ja. Absoluut. Maar ja. Goh. Het hier los. Ja, dat zien we De net zo stok vaak. naar voren. De maximale afstand. Want ze had een loop als een kanon. Daar leidt het net om. Nee, Ze had op de juiste momenten een hele mooie insprong. Maar het mens leert het echt alles. ja. En ze had minder traind. Hidde van Dam, ik ben heel benieuwd. Hij heeft natuurlijk jongen, misschien net hij wel toch. Mijn grootste concurrent is net de Friese liefhebbers, maar Mark van der Horst. Nou, die ben ik kwijt. En hij doet het heel makkelijk, ze krijgt. Hij doet het heel makkelijk. En dan met de richting die sprong van Nee. Je hebt uitkoers. Wisse Broekstra. En dat rijdt hem net op. Gaat wel naar de finale. Wordt er nog een mooie strijd, jongens. Ja, er staan twee absolute toppers klaar. Erwin Timmerarens, maar eerst Marit van der Wal. Wordt dit haar laatste sprong? Marit van der Ja. Wal, wordt dit haar laatste sprong? Ja, dit is de laatste sprong uit de carrière van Marit van der Wal. Zij sluit een glansrijke carrière hier op het NK in Driels. Maar mist de finale. Ja, wat zonde. Enkele centimeters. Ja, Wat hier we haar graag de biest hier. Ik Maar vergeet het. Sjurres, een steende ovatie hier. Het publiek weet de kwaliteiten van haar te waarderen. ja. Elsen hier gaat staan. Maar het zit erop. Daar broer Van erbij. Marit van der Mal. Ja, prachtig. Goh. Wat zullen we gaan missen de Ja, carrière? absoluut. Ja, dit is een fenomeen. Daar is het heel mooi, de GOAT. The greatest of all times. En dan gaan we deze man nog in actie. Erwin Timmerarens. Dan gaan we die nog in actie. Nou. En wordt dit dan de 22 meter sprong? Ja, hij Ik denk het wel.
komt erbij. En dat is op zich voor de wedstrijd heel mooi. Ja, ik denk het wel. Het gaat aan het slietjagend. Want dit weer al de laatste sprong. Ja. Dat betekent Hendrik Murk. Dan stoot die dadelijk even Ik zal op het even... middenterrein voegenmeist. Ja, dit is geniet even van de beelden, meisjes. Want ja, Marit van der Wal. Die maakt natuurlijk even naar Harmta. Haar verhaal is nou even actueel. Doe maar eens even. Goh, het zit erop. De klassementen in de finale. Zorgen we bij de Famkes straks. Jelske Terpstra voorlopig de nummer 1. 14,61. Gemma van Oosterom de nummer 12. 14,55. En Lisanne de Jong met Boetenpost. 14,21. Completeert de Famkes finale. Dan hebben we vanzelfs ook de categorie jongens. En daarin staat Sietse Lefferts op nummer 1. Santje 64, Harmen Boogaard. Santje 61 en Ferran Houdijk. Ek namens de Polsbond Holland. Santje 24, de derde finalist. Volgende categorie junioren. Wisse Broekstra maakt het voorlopig toch weer favoriet. Njoontje 59. Hidde van Dam namens Polsbond Holland. Njoontje 31. En heel knap Michiel Zielstra hier van de afdeling Drielst. Njoontje 26. Hij is de nummer 3 op dit stuit in de juniorenfinale. Ja. En dan een heel verrassend tableau in de vrouwensgroep. Want nummer 1 is de Fabienne Overbeek. 15,68. Prachtig uitzitter. Tweede Sigrid Bokma. 15,05. Dat had ik Jorine Baas. 15,05. Maar haar tweede afstand is krek minder. En dus is het Marit van der Wal op plak 5. En regerend Nederlands kampioen. En nou dus net meer Tessa Kramer op plak 7. Dit belooft nog wat dadelijk voor die finale. En dan hebben we natuurlijk nog het blok van de vierste sprongen van de hele dag. En die zal komen uit de topklasse seniorengroep. En daar staat heel verrassend op nummer 1. Freya Kramer, de enige 20 meter sprongen nota 2044. Tevens op maar de veteraan. Njoontje 94 op plak 2. Erwin Timmerarens krijgt treden. Nog krijgt de in de finale. Njoontje 92. Rutger Piersma, de regerend Frieske kampioen. Njoontje 76. Jacco de Groot, ja, het fenomeen, gelukkig Ekheim, Njoontje 64. En Reinier Overbeek, dat is die oortopper uit Holland, toch nog op nummer 6 mei, Njoontje 49. Nou, dit gaat eigenlijk nog meer keren oer de kop, denk ik. Goh, dit belooft wat voor straks voor de grote finale. Wij zullen even een muzikaal intermezzootje hier hebben. De soundbed zal even ompakt worden. Wordt even vreest en dus kunnen wij even zien bij Harm Wijstra, want die had vast praat bij de microfoon. Ja, dat klopt het. Net samen in Bart Helmholtz, dit jonge meid. Net volgens mij nog hield hij het scoresrecord hier, hè? Ja, dat klopt. Ik zei het echt ook gewoon kamer in. Dat had je nog hoor. Nou, ik zie hoe Jacco en Erwin in de stok zitten. Dat zijn voor mij wel de jongens met technisch de meeste dreiging. En dat ben jongens die de stok zou griezelijke 40 staan. Hij hoeft maar één keer goed te vallen, dan wil hij de dikke winnen. Dan even naar de vrouw, die is de kijk mij ondersteunende ovatie van Marit. Ze zit net in de finale. Nee, dat doet zeer. Ze zou wel eens geen afscheid nemen. Ja, wat maakt hij verder op zeggen? Het is jammer om op deze manier afscheid te nemen. FK mislukte natuurlijk ook al een beetje. Ja, zelf zo staat graag oorzien. Dan ben je hier nou in een orenrol als coach. Als Steven Jos Nadine Papel, die doet aardig. Ja, dat wordt knap. Wester zit knap in de stok. Dus ja, echt Papel heb ik net. Ja, Wester is mijn enige echte Papel, steeds maar. Burgum had verder net heel veel let plezier. Niks in de finale. Voor de rest is het meer het algemene Friese beeld wat ik beziek een beetje te helpen, steeds maar. Ja, en dat wordt wel aardig goed sprong. Ziet er nog meer in van Wisse? Er zit altijd meer in. Hoe houden we ermee op? Hey, maar als die sprong even analyseert? Ja, nee, ik wist dat ik toch 12 meter uit koers.
En ik vond dat er in het klimmen heel erg zoekende was. Dus er ziek je naar het zandbed, zie je naar het zandbed. En dat kost hem toch een volledige klimslag. Dus dat kost over een meter afstand. Hoe gist je nog naar die finale met hem? Ik heel relaxed. Nog nooit zo relaxed als dat ik vroeger zelf sprong. Steeds. Maar nee, het is voor hem het kopje erbij houden. En zwaar dat hij scherp loopt zoals de eerste 2 sprongen. De tweede sprong is toch dat het technisch iets minder doet. Dus hij moet de eerste 2 sprongen weer oppakken. En dat is mijn taak om weer in die modus te krijgen. Wat zei je dan, Shinne? Want ja, je had zo'n ondervinding. Ja, dat is weer, maar dat is mijn ondervinding. Hè. Daar ben ik heel goed op gang. En dat hoeft net te zijn dat de beste daar goed op gaat. Want dat nota werkt het heel goed tussen Wes en mij. En ja, wat wij daarbij uitspreken, dat houden we voor uzelf. De shirtazen werd het niet resulteerbaar. Komt helemaal goed. Ik hoop met een mooi kransje. Soort succes. Jo, dank u wel. Bart Helmholt dus hier met Wisse Broekstra actief op dat vierlijpkampioenschap, het NK vierlijpen. En hij gaat nu in de handen van Marit van der Wal, want Marit van der Wal die komt er nou bij. Ja, wij hier haar heel graag in de finale zien, maar helaas Marit, het zit er net in een finale plakje. Nee, nou die laatste sprong de techniek wie eigenlijk wel als van ouds. En ja goed, dat juist denk ik, hier 2 sprongen nodig om die techniek goed te krijgen, maar dat plakje is dan heel moeilijk te vinden. Hij is nou te vieren, dat hij natuurlijk fantastisch wist. Maar het is oké. Het is mooi. Het is mooi west. En het wie ik prachtig, het wie een mooie wedstrijd. En natuurlijk, ik hier mijn fantastische sprongen afsluiten wil. Dat zijn helemaal slagen. Maar tevreden. Je verwist jezelf dus niks, Sjoerd? Nee, zeker niet. Ik kwam hier alleen maar om te genieten. Dat heb ik die in. Sinds een week erin in de eigen, omdat het zo mooi is, wist me iedereen. En iedereen bedanken voor de mooie tijd. Een steende ovatie, dat wie ik Piekenveld toch? Ja, dat is echt heel bijzonder. En dat is natuurlijk, ja, ik heb een heel soort dieren in de sport. Ik bestuur technisch. En ja, het is jammer om er nou voor eerst afscheid van te nemen. En natuurlijk kom ik letter vast voor om, trainer, coachen. De NMM spring ik wellicht nog een keer mooi. Ja, toch? Dat is wel leuk. En als toch nog juist naar die finale, want het is verrassend wat eruit komt. Ja, goed, nou, dan ga je van tevoren natuurlijk in sis op. En ja, dit is voor hun, misschien voor de Hollanders wat een nice kans. Ze doen het hartstikke goed. Maar misschien dat net iedereen het er makkelijk mee omgaan kan. Ja, we springen wat in de wien op je. De merk zit net heel erg, maar het is ook warm. En NK springen is altijd, ja, je moet maar krijgen even steen op die dag. En dat slaat het net altijd. Is het besef er al dat dit wel de laatste weer? Jawel, dat iedereen maar even kijken wel. En het besef is er zeker. En ja, zo zit emotioneel, dat is natuurlijk spietig, dat weer echt prachtig mooi. Maar ik ben ook wel blij dat ik van mezelf en van, nou, ik zet er een punt achter. Dit is natuurlijk heel jammer voor iedereen eromheen, want iedereen vond het wat mooi om mij te zien springen. Maar het viel van mezelf echt als winst. Dat ik nou de vrijheid weer heb en mijn energie in de oren erin kan stoppen. Dus het is goed zo. Waar zit die emotie dan? Is het een stukje ontlading nog? Ja, het is natuurlijk hartstikke gezellig en iedereen vindt het ook jammer van me en dat merk ik onder de rest. En het is gewoon, ik zet er natuurlijk nou wel een punt achter zetten op het moment dat ik nog wel in de top mooi draaien kan. En dat is voor iedereen misschien wel even slikken en van mezelf ik, dat ik die keuze maken heb. Je bent nog zo jong. Ja, misschien wel. Maar aan de andere kant ben er zoveel andere dingen die ik graag doe, omdat ik nog jong ben. Dus ja, het is maar kijken hoe steeds je in Oost is. Een heel soort succes met die verdere carrière. Ja, dankjewel. Ja, wat hebben we van haar genoten. Maar ja, ze zit er hier dus net bij in de finale. Marit. Hendrik Murk-Haanstra stiert jonker mij in een felle zinnen. Wat een heerlijke omstandigheden Ja, hier. lekker. Ja, wat voert ervan? Nou, het was zeker een interessante voorrondewedstrijd. Dit hier zou net voor zijn. Nee, absoluut niet. Wat dat betreft kan ik wel uitlezen dat wij er niks van Nou, snappen. dan heb ik een huis. Ja. Nee, dat is ook het mooie toch van de sport. Dat is mooi van de sport, hè? Dat het toch ooit erin tegen de gedachten heeft. Ik bedoel, ja, een hele hoop grutten. Kanon, die zit net maar in de finale. En ja, dat wist bij elk kampioenschap. Daar ben ik verrassingen. Nou, die hebben vanmiddag een soort jongen. En ik moet zeggen, als je in elke categorie, denk ik dat de kampioensprong is nog net makkelijk. Dus ik hoop wel dat we een finale krijgen met de vonken van oude vlingen. Want ja, die afstand met nog een beetje omheen. Ja toch, want dat is nog een beetje aan de magere kant. Ja, vind ik wel. Op zich een goede wedstrijd, maar we missen de uitschieters. Maar goed, iedereen is bezig met het plaatsen van die finale.
En nu met alle rem los en moet het gebeuren. En ook is het maar een ding, hè? Kampioen worden. En dat is misschien toch oorspringen als ik eerst maar bij de beste truien ben. Of bij de beste size senioren. Dus ik ben er heel benieuwd naar wat dat wordt. Timo van der Knaap, die hier verzijn. Die helft finale was echt een kampioenslepper. Ja. Maar hij is er net bij de jongens. Op centimeters en de 3 ging wie er ik wel. Maar ja, bij de jongens eerst. Die Veran Houdijk en die Harmen Boogaard. Die lutsen toch in hun tweede sprong de boel nog een beetje rug. Dat is in ieder geval de finale helm. En ik moet zeggen, Sietselef, het begint natuurlijk ijzersterk met Santje 64. Maar daar gaan we ik vanuit dat we dik hoe de 8 meter moeten voor de kampioensprong. En Loma dat die Veran en die Harmen, de best net van oude Sietse zijn. Dus ik hoop dat hij zelf ook nou wat verder gaat. 1869 had de sprong hier, dus ik ken nog volle verder. Ja. Vorig jaar Santje 90 als winnende afstand. Toen Harmen Bodijk, Boogaard, dus maar de oude actie. De Famkes is ook een verrassende finale die daaruit rolt. Ja, die van tevoren zijn hier Lisanne de Jong. Ik neem Lisanne de Jong van Boetpost, zit gewoon in de finale. En terecht, ik bedoel, mooie sprong, goede stijl. Het ze gewoon prima dingen. En ja, bij ons heel jammer dat Noah de Boer er natuurlijk net bij zit. Echt schande. Je hebben die sprong nog even. Ja, dat doet eigenlijk alles goed, hè, Lisanne de Jong. Dan moet ik even zijn worden. Prima dingen. Maar Noah zit er dus net bij. Nee, en dat vind ik wel, Wil ze een heel goed seizoen heeft. Ja, en toch, NFM natuurlijk, gelukkig heeft ze die won. Giet ze maar de krant naar huis. Maar ja, je hoopt er ook een beetje joer dat ze er zit, omdat het FK ik net helemaal slagen. Nou ja, het vierleppen is net een 1, 2, 3'tje. Het moet wel even slaggie. En bij Noah lukt dat Joert net. Sanne Boustra natuurlijk hetzelfde verhaal. Joert krijgt net. En daarna heeft wel een Jeltske Terpstra die het enorm opbloeit. Was bij Jeltske eerst wie ik die ontspanning die zij hier in haar sprongen. En dat is wel heel frappant. Maar heel mooi om te zien, vond ik. Hoe relaxed zij. Zie bij die tweede sprong ik een soort van smile al op haar gezicht. Achterop een batten van, jongens. Mij een stuk willen. Ik heb er zin in. Ja. En als dan deze sprongshirt, die eindigt in 4,76. Ja, een mooie sprong. Maar ja, ik nou een mooi stuk stok oer. Dus dan ken ik nou makkelijk hoe de 15 meter. Ja, en natuurlijk die Gemma van Oostrom, die had ik nou net het beste shellitten van haarzelf. Daar ben ik van het die ken beter. Ja, die moet volle beter kennen. Ik bedoel, ik ga haar net volle leppers, jongens. Die hebben bij de PBH. Maar voor haar 54 is eigenlijk hier van haar mindere afstand dit hier. Dus, ben benieuwd. Maar Lisanne en Jeltske, ik ga nog steeds op jou in. Ja, is nog steeds positief jouw in. Daar gaan we nog steeds op. Dan de junioren, dat is toch echt een heerlijke competitie. Ja, dat weet ik. Ja, en wat die, hoe heet die Knaap? De Hollander, Harmen van... Nee, dat ben ik even niet naar waar. De man die de eerste stok bedaren. Ja, dat wie Hidde van Dam, denk ik. Ja, Hidde van Dam. Ja, bizar, hè? Ik bedoel... wat gebeurde er? Hij stroffelt. Ja? Ja, normaal. Hast u dat ooit jongen? Nee, ik heb dat eigenlijk nog nooit jongen. Nee, dat je sabot stroffelen en dat er finaal de stok met je in je tweede sprong, dat het gebeuren moet. Hij liep, het is een rustige kerel, net niet Steve van de spanning of zo. Maar ja, Wisse Broekstraat, die liet hem op een goede moment weer zien, hè, met Jochentje 50. En die Hidde van Dam, die sprong wel heel relaxed in Jochentje 31. Maar goed. Die gaat wel vervelend die finale in, of nee? Nou, heb ik wel een beetje. Als het in die eerste finale sprong net dorst, dan heeft dat maar niet een sprong. Ja. En Michiel Zielstra, die springt jongetje 26. Nou, die geduchte concurrentie van Orde, meestal Orde junioren. Maar zit wel in de finale. Sindai is denk ik al een beetje slagen. Maar die ken ik nog volle verder. Dus ik hoop dat we nog een 20 meter notering krijgen. En natuurlijk hopen we dan dat Michiel dat doet of dat Wisse dat doet. Ja, zo'n chauvinistisch ben we wel. Absoluut. Ja, en dan de vrouwje. Ja, Marit zit er net bij. Nee, en dat bloedt toch heel jammer. Ik bedoel, sport ken ik knoeterhut wijzen. Hè? Dat is toch, net goed genoeg best je hoort. En Sevilla net goed genoeg. Dus ja, dat zit er net bij. En dat is jammer. Ik ga graag nog 2 sprong Chemel. Maar het is mooi natuurlijk het eerbetoon en ik terecht wat het publiek heeft joeg. Staande ovatie. Ze had ervan genoten, zei ze. En ze zei het is goed zo. Ja, nou ja, dat zei ik. En dan hebben we chef Jeddes, wat er vooral niet dwang in. We hebben gelukkig Sigrid Bok mee in de finale. Maar ja, die Jorine Baas is toch een verrassing. Dat die er samen bij zit met 15.05. En Fabienne Overbeek is een nog grotere verrassing, hè?
En die loopt gewoon met 15 meter 68 op dit tijd onder leiding. Dus ja, daar ben ik heel benieuwd. Ik hoop dat we er nog wel heen gaan. En ik hoop echt dat Sigrid Bokma dit hier nog vaak hoe die 16 meter hebt. Dat hij dat wangiet. En die zal op zich misschien ook wel een beetje blij wezen. Dat een Marit van der Wal er net bij zit. Nee, dat kan ik me wel voorstellen. Zustermoord. Dus ja, denk ik Sigrid. Nou, die kan nog vol verder. Knokt haar wel de finale in mijn 15.05. Dus ben benieuwd wat dat wordt. Dus daar denk ik we voor. Het vuurwerk moet nog komen, begreep ik uit in Wurden. Dan even de senioren. Ik denk met het vuurwerk nog komen, want we beginnen in de 20 meter notering. Nee, we zitten er op de wachtje, maar hij komt net. Nee, uiteindelijk is een jongetje 42 genoeg voor finale. Nou, dat is een aardige afstand, zou ik niks verzinnen. Maar ik heb dat toch met dit gezelschap dat we wat verder moeten hier. Zeker zo'n omstandigheden. Maar laten we hopen dat we dan nou echt alle remmen los. En Frederik Kramer onder leiding, 2045. Toch knap, hè? Ja, heel knap. En nou, steeds een sprongje zus van Frederik. Hij doet alles goed, maar hij staat net stil. Hij heeft nog wat stokoer. Mooi wat stokoer zelfs. Dus hij had de handen net op het top. Dus ja, die ken je hoe het ik richting die 20 meter liepen. En ik ben wel blij als sportleefhebber of vierleefhebber dat natuurlijk Erwin Timmer-Arends, Jacco de Groot en Reinier Overbeek in die finale zitten. Want daar verwachten we toch nog een hele hoop vuurwerk van. En Rutger Piersma, de Friese kampioen, die er ik weer fraai bij zit. Chapeau, ja, dat vind ik echt knap. Ja, en de oudste van het stel, Tevens Hopma, hij zit er gewoon bij en hij gaat gewoon als tweede de finale met jongetje van jou nodig. Ik daarvoor respect. En ik praat daar even met Tevens, je hebben trouwens Rutger. Nou, die zit ik al eens zo mooi, maar dit ben geen wereldsprong en dan sta je, ik stond stil en ik zit in de top en ik kon net verder. Ik heb zo nog een iets meter bij. Dus ja, Rutger is hoe ik nou zeker net uitleerd. En Tevens, ja, hetzelfde. Tevens die sprutst ik even vlak voor het interview. En die zei, ik zie me van, ja, ik voel dat er iemand naar volle meer in zit. En met volle meer, ik zei bedoel 21 meter. Hij zei, dat snapt het. Nou, dat zou natuurlijk fantastisch zijn. Dat goed al Tevens nog goed 21 meter knalt. Ik zei, zo volle stok nog hoor. Dus daar zit nog wel eens zo wat in. Er zit nog rek in, ja. Daar zit nog rek in. Dus ik ben heel benieuwd. En we hopen op een fantastische finale. Wij maken je klaar voor een geweldige finale hier in Driels. Dolle, we hebben zin in, Harm. En als u snel 9 geteld heeft, dan hebben we een hele mooie situatie dat er van beide bonden precies 9 finalisten zijn. Dat had ik nog niet geteld. Nee, ik werd het ook ingefluisterd van links. Hartstikke goed. Dat zegt wel, dat is mooi. En de finalisten die stellen zich al op. Dan kan het publiek ook weer zijn of haar plekje innemen. En dan kunt u zich weer klaar gaan maken voor die finale. Ja, Erwin Timmer-Arends. Stiert in de finale toch nog. Wie even spannend. Want hij moest dat in zijn allerlaatste sprong nog even bewerkstelligen. Ja, kan dat 92 en gaat hij mij op nummer 3 de finale in. Wils we alle finalisten nog even op de scoresdel zetten. Het talrijke publiek hier krijgt van al die finalisten nog even een kwart intermezzo van de speaker hier in het stadion, Johannes Haanstra. En deze heren kennen haar dus op meidje voor het klapstik van het seizoen, de finale van het NK. Ja, dit is ik de top 3 van de Polstekmond Holland. Van links naar rechts Reinier Overbeek en dan Erwin Timmer-Arends en Jacco de Groot. En naast hun 3 Friezen, Freek Kramer, Tevens Hopma en Rutger Piersma. Die haast dadelijk in de finale nog 2 sprongen voor de ultieme titel. Want ja, de Nederlands kampioen, dat is de heetste titel die je kennen in Nederland. Van Friesland is die Friese titel natuurlijk echt een begrip van in de oranje jaren. Maar dit is nog weer een treetje heger. Want de allerbesten die er binnen in Vierleerland, die binnen hier in Drielstuurt. Het publiek
had even een natje en een droogje aan. Het zandbed is weer opnieuw vreest. Ja, dit is Kamp Holland. Oranje boven. Nou, hoeveel oranje titels er dadelijk verschijnen, dat wordt even een vraag nog. In alle categorieën hebben we zowel Friese als Hollandse kanshebbers. En neem maar van mij aan dat de eerste afstanden die er op nota staan, dat die net genoeg wijzen zullen, denk ik, voor de titels. Dus wij meisjes op voor een finale met wisselingen, met kop over kop, met spanning die groeit. En dan komen de absolute kampioen vanzelf bovendrijven. Het is natuurlijk, en dat waren al niet krijgt niet interview, voor u spietig dat Tessa Kramer, Marit van der Wal net in die finale zitten bij de vrouwen. Wij hier graag bij de junioren uiteraard Gerrit Terpstra als Fries kampioen de Rexiaan wilt. Maar eerlijk is eerlijk, dat wordt je Joert beslist en Joert mag er staan. En ik zie ook. Even zien. Ook zij wist 15:05 te springen naar de tweede afstand. Ja, de binnen Famkes en de vrouwen. Nou, in alle categorieën, Hendrik Murk, hebben wij troeven van Friesland, Mark van Holland en nevens mij is er nog net één finale uit. Nee, ik heb de indruk, ja, dat heeft in elke categorie de winnende sprong. Dan maken we hem uit. En dat zo voor u, zeg. Mooi wijze natuurlijk. Als er wat wisselingen komt, ik denk dat de meesten niet nog aan de leiding in het prima vinden zal. Ik denk dat Frederik Kramer zei dat alles nou op het wakker weer springt. Ja, we hebben een hele vervelende finale, maar ik vind het prima, want dan ben ik Nederlands kampioen. De maat weigeren worden. Ja, dat klopt. Het gaat nou nog maar om één sprong, namelijk de eerste. Klopt. En alles daaronder. En die zin hier ik net verwachten dat er nog maar 21 meter sprongwest is. Nee, klopt. Maar ik heb met Frederik even praten, even met Tevens, even met Rutger, de man zo mooi bij elkaar. Die zie ik al eerder. Als die sprongen van u zeer, dus beste afstand, jongen. Hoe makkelijk het die kon, hoe volle stok had we nog hoor in. We stonden net stil. Nee. Dus ja, dit is ik natuurlijk. Lisanne de Jong. Die heb ik even feliciteerd. Nou, die glimlach van oor tot oor, prachtig natuurlijk. Hamidji kan net meer stikken. Die wie al hartstikke blij dat ze mij mocht naar het NK. Precies. En nou steert ze gewoon in de finale. Ja. Nou, ja. Hoe mooi wil je daar hebben? En natuurlijk een PR van 64 en dan in de winnende afstand op dit soort 67. Dat is natuurlijk hartstikke interessant. Ja. Ja, dus die straalt van eer tot eer en terecht. Ja, en dan heeft Bart Helmholt als coach. Nou, dat kon al hier minder, hè? Dan luidt het dan net om. De beste lieper. Dus een mooi stel. Want hoe is de procedure in de finale? Nou, wij starten nu met de nummer 3 en dan 2 en 1. Dus van boven naar onder. De meesten naar de heegste afstand, maar je als laatste liepen. En dat is dan het voordeel wat je in die finale mee krijgt. Want dan weet je in elk geval wat de concurrentie die had. En dan heb je in elk geval nog een kans om daar te winnen. En in de praktijk levert dat vaak hele spannende lieperij op vanzelf. Ja, je werkt echt naar een climax daar. En dan is het te hopen dat voort in die eerste ronde dat klassement even een draai krijgt. Dat er best rottelen wordt om die afstand. En dat we het dan al gaan om mensen met de capaciteit ervoor. Ja, dat zo is het. Dan zit je wel even in dit. Ja, joh. Als junior al 21-28 sprong. Ja. En nou het spits hier aanbieden mij. Jongenskampioen van 2016, 17 en 18. En juniorenkampioen van 2019, 20 en 21. En die begint net. Zou er graag wilt hier. Nee, zelfs voor een Reinier Overbeek. Klopt. Zit er Lisanne de Jong. Lisanne de Jong in haar eerste finale sprong. Nou, die begint voorzichtig. Ja. En ik geef eigenlijk direct Ectron naar de jongens. Want Ferran Houdijk had hem op het nipperke toch nog van die finale plaatst. Ja. Maar kind daarin samen natuurlijk het stak jongen hebben. Precies, Santje 64. Maar toch dat nou nog net. Het oranje baltje. En de baltjes die niet zo bij het lezen, dat is puur een indicatie. De mag net gewoon ongeveer rug nog verlenen.
Nee. Zij is tevens ook maar een keer Nederlands kampioen, man. Zullen we eerst even dat hier al hier wat de vlug zit enzovoorts. Maar die was Nederlands kampioen en die sprong de eerste afstand alleen even het baltje in het zandbed lei 1,4 meter. Dus hij kwam heel teleurgesteld. Hij ziet bovenin uitsprong en denkt, nou, die moet toch ken dat nou? Nee, precies. En dan word je toch vreemd kampioen. Ja, dat klopt. Want dat juichmoment is net weg. Nee. Dat is teleurstelling. Ja. Gosje, mijn zo'n topsprong en nog net door het baltje. Je begint al jezelf te twijfelen. Dus het is wel een indicatie, maar het wordt wel bijzonder op prijs stelt dat hij aardig op een goede plak lijkt. Maar dat is ik met deze wedstrijdleider is ik absoluut... nee, dat is ik Jirrelien. Dat is al je volle better one gelukkig. Ja. Ja, dit is echt zo'n man, hè? Ik denk dat hij in het achterhollen had. Je stiert een scoresrecord van een Bart Helmholt. Ja. Uit de prehistorie. En wij kunnen er verdorie in het eerst nog heen komen. Dat stekt hem, denk ik, nog wel een beetje. Want het is mij wel eergevoelig, die mannetjes. Ik zou je Rutger, hoe ken het nou dat hij hem zo vaak naar links of naar rechts ging met de senioren? Ja. En Rutger zei, er is geen kritiek op de organisatie, maar wat zie je toch is voor de wedstrijd, binnen het gedeelte wat ze de polstok in plaatsen, dat vullen ze nog bij met Nij, Grint en Son. Ja, Son. Son vooral. En hij zei, ja, dat moet van u net. Nee. Want dat moet eerst weer inlept worden. En ja. Goed, dan houden we alle keer mee te krijgen. Precies. Ja, de enige man die de 22 meter grens voorbij West is. En hij die het al 2 keer. Ja. Dus ja, als hij een goede dag had en die stok stiert van hem een keer goed, nou dan wordt het hier Spaans. Ja, dat weet er zelf ik. Maar ja, het mat even. Ja. Eerste finale sprong van Jaco de Groot. Clubkampioenschap nog 21 meter, Son en 50. Maar hij moet werken. Nee. En hij moet de bot werken. Ja. Poeh. Nee. En zo bouwt die spanning al behoorlijk op dan. Ik zoek rechts deze. Want ze hadden maar eerst sprongje te goede. Let dat er toch aardig op voorkomen. Bij de jongens. Harmen Boogaard. Ja, hij zit er knap in, maar met te snel. En dat budget, dat ziet ze Lefferts de eerste ronde. Hoe leeft het, zoals je ze kennen? Hij had 3 centimeter gezoen, hè? Ja. Santje 64 om Santje Jansek. Op deze man. Geen cruciaal wezen. En hier zitten we bij de Famkes Gemma van Oosterom. Ja. Daarvan weten we dat ze volle vierde kende dat ze nog niet in heeft. PR van 15,39. En als die in de buurt kom ik even van die 4 meter 76. Dat kwam ze natuurlijk allemaal 4,54 van Jeltske Terpstra. Dan zet ze de druk bij Jeltske direct weer op. Oren is prima. Het nog meer tijd te klimmen. Die gaat er doorheen, hè? Ja, die gaat er dik doorheen. Oei. Want in dit geval hebben we als indicatie het reerde baltje. Ja. Van de Famkesgroep. En daar leidt ze toch wel een centimeter 40 bijna, denk ik. Ik denk zelfs dat dit aardig in de buurt komt van haar persoonlijke record. Ik denk voor de 15 meter. En dan komt die 15,39 ook al aardig in beeld. Had nog een lietstukje stok oer. Maar dit gaat... Ze is er terecht blij mee. Ja. Goh. Ja, dan steert de glunder in en dan steert de wasje van wat wordt het? 15 meter 18. Ja. Nou, dit is wel een uitstekend moment voor een persoonlijk record. Nou, dat had ze dan krijgen. Nee, krijg net, maar 15,18 is wel de eerste 15 meter notering van deze missie. En dat is van de Famkes een hele goede afstand. Nou, de regerend Fries kampioen op het NK in de finale. Wat zit er nog in? Hij stiert nou vierde. Hij zal dus in elk geval een aantal centimeters erbij hebben maar om op het podium te komen. Maar ja, als je hier binnen... Ja, nee, absoluut. Dan ga je even koud. Ja. En hij had nog 2 sprongen ervoor. Ik ga weer 20,44 is natuurlijk het alles mooi zit te beliepen. En doet er net verkeerd uit. Maar doet er net verkeerd ja, hij komt een hele uit. Ja, hij gaat er voor winnen. Ja. Dit is oer de 20 heel winnen. Hij zet je tot de boel met een teltje. Rutger Piersma. En werd redelijk beheerst en eenvoudig. Hè? Heel beheerst. Je zit bij elke klimstart te denken, nou. Hij had in een paar weken toch die techniek bij mij een paar hellen. De controle weer om. Had ik nou net de top, maar hij vrot hem er doorheen. 20 meter 64. Ja, hij is zijn hele leven maar 2 keer verder weg. En hij ziet zijn Lefferts bij de jongens. Ken
op het bijleppen. Oeh. Wel een goede sprong. Weer op hechten van het rode bolletje. Dus weer in de buurt van die Santje een hele meter. Hij springt een prima wedstrijd. Ja, nee, Leffens zit er heel goed in, ziet ze dat. Maar die Rutger Peersma. Ja, heerlijk. Goed van de wedstrijd. Dat er eindelijk eens even een wisseling van de wacht is. Dat zelfs Frederik Kramer heel oor zou denken. Jelske Terpstra. Ja, die stiert nou in hier op de tweede plak. HPR, het ze dit eerst sprongen, 54 is natuurlijk justisch verder. En ze heeft een bepaalde ontspanning, je wordt het steeds zijn. Ja. Ze geniet ervan. En dat is ik belangrijk. Zijn we nog de familie heen gehouden, want Germ zit op een bult. Precies. Wat zou het toch mooi wezen voor Weensum. Ja. Dat Jelske mij kent. En Jelske die zit lekker in de start. Maar er zit wat op koers. Ja, niet naar rechts. Net een slechte sprong. Nee. Net een minder sprong, mag ik zeggen. Maar echt net goed genoeg. Maar zij had nog een... Klopt. Een sprong te goed. Dan hebben we toch de eerste wisselingjes al wat hoorn in de finale. Jazeker. Hier zien we Jelske nog. En shit, dat is wel jammer dat ze naar rechts giet. Want ze zit op zich wel aardig heeg. Hoewel daar ik nog meer in zit. Ja. Ja, daar hebben we dus een nieuwe leider in de Famkesgroep. Want Gemma van Oosterom had nou de nummer 1 positie met 15-18. Bij de senioren Rutger Peersma, de nieuwe leider, 20-64. Ja, en Sietse Lefferts is bij de jongens nog steeds de vierste. Die hebt er nou echt weer Santje 49. Ja, hè? Ja, Blikstinder, ja, dat is toch heel knap. Springt een prima wedstrijd. Ja. Maar ja, daar is nog een spannende ronde aanstaande. Klopt, dus een bus. En deze man, ja op het nipperke mij naar de finale. Ja. Ja, die heeft intussen op het tweede plak al. Klopt. Maar ja, als dit is Janlet wat hij kent. Ja, dan kan je hem wel inpakken. Maar dan kan je er denk ik in je klap op slot smitten. Precies. Erwin Timmerarns, eerste finale sprong. En kan die nou voor het derde punt? Met de hun. Hoe heet je nou de vlug, hè? Ik zou die krijgen. Ik even van het interview zit de Keuvel in bij Tevens en bij Rutger en bij Frederik. Ja. Ik zei wij, Frederik en ik, wij zijn wel blij van de wedstrijd dat ik Erwin in de finale zit. Dus zijn die jongens, nou dat hier van u is het net goed. Hoor je maar. Maar goed, nou, deze man, als het verslaat. Michiel Zielstra. Is dat prachtig. Is een van de verrassingen bij de junioren nieuwt. En die kan ik verder. Die kan ik verder. Ja, het publiek. Oeh, wat schande dat hij scheef gaat. Zonde. En dat is toch zo euvel. Ja. Ik zei het elke weekend in hem als toen één keer jonkjes luistert. Hoe het precies. Nou, hij had nog één kans. Ja, mooi. Ik wil het thuispubliek te keer doen. Prachtig. Jorine Baas. Bij de vrouwje. Jorine Baas bij de vrouwje. Drie ging. Nee. Toch echt wel een verrassende finale. Ja, zeker. Zij zijn natuurlijk de kampioenen van PBH Holland. Maar volgens mij, hier zit het voor. Ik ken het even nooit, maar dan je wedstrijd won. Nee, als is die in het klassement ik zeker net het heeste in Holland. Nee, zegt het. Dus, nou, de finale is los. Erwin Timmerarens had toch nog even een jongetje 40. Maar nou ja, goed, nogmaals, hij kan met gemak 2 meter verder. Maar deze man, als die nog eens één keer joch gaat, dan is die spekkeerder. Ja, daar ben ik volledig van die is. Ja, even mijn coach Rimmer Abmaier van Driels. Het gaat om zulke lietse details. Ja, en wat zal er in deze man omgaan? Want joh, met dit soort afstand is hij echt nog steeds in beeld. Zolang het eind van de meter, en zelfs dat kennen, dan heeft tevens ook iets van altijd al een keer iets dat ik wil. Je hoeft maar één goede sprong, hè? Ja. Ja, dit is en daar had er nog 2 kansen voor. Dat is ook mooi. En Jochen en 30 hier toch? Ja. Jochen en 30 hier. Dat is echt wel geweldig, hè? En hij mag eigenlijk wel, want zo'n Friso is al Nederlands kampioen. En hij maakt minimaal bij. Ja. Dus ja. Maar hij had de orde. Hij rijdt over een beetje de oude gat, hè? Want dan hebben we de jongens van Galen, maar we hebben een beetje naar het brons. Maar als dat het de jeugd erom komt. Ik heb het idee dat hij minder gek, die pols 4, vlot en langere zweeffase. Hij is iets behoudener erin. Ja, dat zou best eens kennen. En dan haast ietsje meer kans op een normale sprong. Ja, klopt. Denk ik.
Maar dat kan hem wel vregen. Goh. Nou, we weten het van Aard, weet vroeger die week over de 40 dat hij nog Nederlands kampioen wordt. Ja. Maar dat ben de echte uitzondering. Kan hij nog één keer ruggen? Tevens ook. Kan hij nog één keer ruggen? En kan hij hem eruit klimmen? Master, ze weer een dikke 20, ja, maar net genoeg. Krek tenminste iets voor de laatste klinkplaat. Een slagje nog. Ja. Een slagje nog, iedere man. Hij kreeg hem krek net stil van de punt. Oh. En dan weer Timmer Arends. Oei, wat kent die? Daar ben we toch wel een beetje benauwd voor, zo eerlijk met bewijzen. Nee, we zijn bij Hidde van Dam. Tuurlijk, Hidde van Dam. Ik ben in de war. Hidde van Dam. Oeh, die gaat ex-geef. Die gaat Zielstra achteraan. Ja. Ze gaan derde proton, hè, jongens? Ja, precies. De middelste baddenproton naar links. Ja, jongens. Sigrid Bokma. Kan die voeten dadelijk zeer zaken doen in de finale. Sigrid Bokma. Nee, nog net. Nee. Ja, hier smoor ik alleen op het FK. Ja. Hey, want zij is toch in goede vorm. Nou ja, en zij weet ik dat er vanmiddag een centimeter sprong wordt. Oké, dat is een topsprong. En had er ooit een lijn van haar? Ja, maar dat weet ze vanmiddag, hè. Even zien, of er krekjusjes te volle tijd te kwaad komt. Ja, hij gliet iets. Hij gaat nou eigenlijk al krek te vlug hoe derde punt. En dit, ja, nou ja, die laatste slag mist. Precies, in je klimslag. Maar, en hij realiseert hem van verdorie, dit helemaal wijzen kan. Ja, maar dat voelt dat het er iets zitten hier in deze sprong. Prachtig. Nee, daar zit de kroost die het dadelijk van de moer neemt. Precies. Nou, hij het mij nou een keer, dus doe je best, papa. Ja. Hij. Nee, mooi man. En deze man stiert voorlopig dus nog steeds, die is nou net tweede plekje dan. Ik denk dat Frederik Kramer, maar gemengde gevoel is jongen, het dat Rutger Piers, maar toch wel even verder sprong. Ik denk als een vregen hier van de morgen wordt zilver winnen, dat er voor een handtekening zet hier. Dan hier er waarschijnlijk voor tekenen. Maar ja, had je de hele beetje op eerst in. Juist, dan denk je van blikstender. Maar goed, hij heeft nog 2 sprongen en hij weet, dat is ik weer. Hij kent het ek. We zeggen hem krijg ik weer even, hè, die sprong. Dat was echt net de ultieme sprong. Hij kent dat ek. Dus Freek Kramer. Mooie stylist. Hij met de familie hier. Ja. Tesla uit Rekkeluur. En het mooie is ik, de wien is ik wat lezen hier en alles. Ja. Het is echt super veel waar. Het kind net beter. Richting PR. Dan doe je goede zaken hier. Ja. En nogmaals, als junior wist er al wat het weer titels te pakken. En nou als senior, hij is nog eens kortste senior natuurlijk. Klopt. Zou dit wel een heel mooi moment wezen, omdat die lijn terug is. Ja, 2 juniorentitels, hè. 2020, 2018, dus dit is kinderachtig. Ja. Freek Kramer, eerste finale sprong. Nou, zit er in de stok. Ja, komt er Bobien. Nee. Op het baltje. Zit het maar. Dat is dus de man. Ja, ik denk het wel. Als het baltje goed luidt en ik geef hem vanuit. Het baltje maakt ze uitgraven. Ja, zo. Ja. Nou, weer verder. De humor in ieder geval. Oh, maar dat scheelt weinig. Wist dat het scheelt eigenlijk, ik bij hem dat laatste liedje klimslagje. Dat er die toppakken. Wisse Broekstra. Ken die er nog oud, Jan? Hoe de 200 meter. Wisse Broekstra, die kent het nog net aan. Straks niet te vieren, de oren in te min. En we gaan heel hard, want er zit ook alweer een vrouwkleer. Ja. En net de minste, Fabienne Overbeek. Zo, hij doet het wel. 1 centimeter. Ja. Voor Freek Kramer. 1 centimeter. Wat Sammy, maar dat zul ik van Rutger Piers maar zoer wezen. Want die shirt denkt dat hij op zijn baltje bedaart. En die denkt, nou, wij hier er al over, het is een indicatiebaltje. De mooi bij is nooit op liefst staren. Maar dit is wel een beetje zoer, hè. Want hij had ik een stuk stakken hoor. En er bovenop. Ja. En dan denkt hij, krijg net, want ik ben door het baltje. Maar het baltje blinkt gewoon op 21 centimeter te lezen. Wat een grappenmakers die meters. Het Hollands kampioenschap is ook beslist op 1 centimeter. Op 21 centimeter natuurlijk. Ja, wat verdorie net. En het NK is toen in Burgum ook beslist. Isbrand en Rian Baas op 1 centimeter. Ja. Is dat wel? Het ben clubgenoten, hij en Rutger. Ja. Ik ben wel even benieuwd hoe ze nou elkaar oortjuggen van. Zo'n haast excuus aanbieden voor. Ja, sorry, ik hield het ik net in de gaten. Nee, nou je staat aan in de auto of dan gaan ze naar Frankrijk taten, en dan weet ik het wat. Precies. Vriendenploeg. Maar nou willen ze. Ja, maar het is wel mooi. Eerst een titeltje op Helly. De wedstrijd is wel heel close. En mooie sprongen, hè. Schitterend hier, jongens. Beide lid van de afdeling, het Heidenskip. Safir weer Freek Kramer dit seizoen nog net. Nee, keurig 20, 64. Ja.
Maar hij snapt wel wat periodisering is en pieken op het juiste moment. En daarna komt er ook heel dicht bij zijn PR, hè, van 20 jochen en Santos. Ja, dus Frederik heeft het vanmiddag helemaal te pakken. Nou, we de eerste ronde hand. En dus krijgen we nu de absolute ontknoping. De beslissing. De podiumplakken worden nou uitgedeeld. Ja. En wie gaat dan als eerste? Want ze hebben alle hier nog kans, hè? De middelste batter. Maar Reinier Overbeek. Kan absoluut hoe die 2064 in. Zijn minste NK-prestatie is zilver. Zijn minste. Sure. Had er één keer halen, de rest is goud. Wat wordt het joert van Reinier Overbeek? Ken je er nog één keer winnen? Reinier Overbeek, ja. Hij komt erom. Hij komt erom, maar hij gaat in koers. Hij giet de volle de rug. Oh. En dan is dit toch wel een verrassing, hè? Ja. Dit gebeurt hem dus nooit. Nee, hij komt wel in de buurt van een joggetje. We gaan verder, want de wedstrijd gaat door. De wedstrijd gaat door. Maar Lisanne de Jong. Oh! Die komt in de buurt. En wat wie is er dichtbij? En de wedstrijd gaat weer door. Ferran Houdijk. Ferran Houdijk. Maar die denkt te... Nou, en die... Blikskater, die is verder. verder weg. Ja, die is verder. Oei, oei, oei. Die keert het baltje voorbij. Die giet hoe ziet ze levens in. Wij dachten toch een beetje dat er naar rust komt. Dat niet direct. Maar hij... Ja. Hij hier hoor. Dat is even een... Dat is even een bittere pil. Jongen, ja. dan flikt die Ferran Houdijk het dan toch in zijn laatste finale sprong. Wij kennen van Lisanne de Jong melden dat ze een nieuw persoonlijk record hebt had van 14,74. En dat bij de jongens Ferran Houdijk. Ja, 18 meter Erik. Ik zie nog 18,07. Ja, dat is de nijeliedende afstand. Ja. Maar Lisanne de Jong hier, wat een toernooi draait hier. 12 centimeter minder. Nee, dat is 15-18 inmiddels, hè? Zij leidt twadden. Ja. Zij is Jelske Terpstra voorbij. Nee, want die heeft 14 sizes zat. Zij 14. Fjouwer zat toch? Oh, nee, zo'n 60. Oh. Ja, die heeft zo'n 60. Oké, dan is PR en Lisanne is opschoten naar zilver. De wedstrijd zit op een kop. Het gaat heel hard, mensen. Wij kennen er haast net zien schakelen in, want ze besluiten toch om heel dit weg. Ja, hier wij hier maar die knoppen van die stapeljacht. Nee? Precies. Ja, even op de minuut, niks aan de hand. Iedereen vol in de picture. Nou, winterstof. Jacco de Groot. Die zocht dat het liedser en liedser wordt. Ja. Reinier Overbeek is een man die hem normaal sprutsen dwars zitten kent. Die is er al kwijt. Ja, die is er kwijt. En al die orenafstand voor hem springt hij op een trode Wiekse wijze jongen met 12 vingers in de neus geregeld. Maar ja, nou mat het even. Ja, hij zit vanmiddag net helemaal goed in de wedstrijd. Laatste kans van Jacco de Groot. Nee, hij gaat scheef. En hij redt het net, denk ik. Hoewel. Ze is nooit. Ik op het bal zien. Nou, ik zie niks. Erom. Ik zie niks. We kunnen alleen maar hopen. Gaat het weer om die 1 centimeter nog? Het zal joggetje of 20, 62, 63, 64 of 66 wezen. Harmen Bogaert. Harmen Bogaert. Oh jee. Harmen Bogaert binnen jongens. Oh, die verpulvert het. Dit is... Die verpulvert het. Zo, ja, dit is hem. Ja, ze springen tackle. Eerder weer de tackle, maar dit is het hart van een joggetje meter, jongens. Ja, die kan get het. Zijn PR is een joggetje 27. Dat hele balsje leidt op een juniorenafstand. Ja. Jongen. 20,55 meter voor Jacco de Groot. Dat gunnen we hem. En dan is hij treden. Ja, dan is niet het treden. Maar Sjors. 9 meter en zo'n 20 centimeter. Wat een afstand. Harmen Bogaert. Ja. Jongen. Onvoorstelbaar. Wat een afstand. Pieken. Jongen. Nee, PR. 1 centimeter boven zijn PR. Geweldig.
Wat hebben we hier? Had ik maar die centimeter in. Ja, dit is ja. En Het is niks, maar het is uiteindelijk een verschil tussen goud en zilver. Hè? En dit is van Wisse Broekstra. Sorry, ik ben niet waar met naam. Sietsel Lefferts. In dit natuurlijk was zoer. Maar ja, dit is ik ben. Wat sport zo mooi maken. Het is ook een skansrecord. Want hier in Driels is nog nooit zo via sprong toch een jongen. Nee, geweldig. En ook Piersma. Ik vond het al mooi om correct te zien. De concentratie dit hij al hier toen Jacco achter op de batten stond. Ziet al volledig in trance. Want hij denkt natuurlijk, spring ik 20 voor jou en 60 en dan die dekselse Frederik Kramer giet er 1 centimeter doorheen. Ja, maar Reinier net, Jacco net. Het is verdorie. Dat kan kampioen worden. En dan komt Frederik Kramer. Maar ik denk, ik een beetje, dat denk van die club genoeg. Als er nog meer heen springt, dat dan niet goed. In ieder geval minimaal maar 4 of 10 centimeter. Maar heb maar 1. Nou ja, het zou toch mooi wijzen had er het stokje weer nemen. Absolute focus. Ja, de regerend Frieske kampioen. Laatste kans van Rutger Piersma. Laatste kans van Rutger Piersma. Laatste kans, maar hij gaat scheef. Ja. Oh. Dat is toch... Ja, dat is sneu. Ja. Wat ziet het er met in, man? Ja, en wat heeft er de kampioenschap kleur, jong. Absoluut. Het seizoen eigenlijk. Het seizoen, ja. Mooi. Nou, Sietsel Lefferts. Doe het, jongen. Voor een PR. Sietsel Lefferts. Zit net stil en dan wordt het brons. Oh. Ja. Eerlijk met me. En dan als nummer 1 de finale in. En dan mag je genoegen nemen bij het brons. Ja, het is zoer, maar het is wat het is. En toch gaat Sietsel Lefferts een fantastisch seizoen. Frieske leiderstrui. Precies. Dikke persoonlijke records. En nou dus brons op zijn eerste NK bij de Grutten. Ja. Jelske Terpstra is de enige die nog wat verorie kent op het podium bij de Famkes. Ja, doe die 15 meter 18. Jelske Terpstra. Kan die er nog 1 keer nog in? Nee. Nee. En dat betekent dat Jelske Terpstra als leidster de finale ingang. Ja. Maar uiteindelijk naar het derde plak hebt. Ja. En dat daar het eerste goud dus naar Holland gaat. Precies. Naar Gemma van Oosterom. En het tweede goud is bij de jongens voor Harmen Bogaert. Ja, mijn voorspelling van Fjouwerie. En ik geloof niet dat dat helemaal uitkomt. Giet. Dat wordt het er niet meer. Nee. Jongen, wat een sport. Wat een finale. Wat een finale, ja. Dat willen we sissen. En dan komen er nog een paar klasbakken. Alles door de kop. Nou, de junioren bijvoorbeeld, dat zijn toch de smaakmakers van het hele seizoen. En die hier dus een beetje een saaie eerste finale ronde. Hoewel natuurlijk Michiel Zielstra een heel soort 3 ging hier. Ja, sure. Hier is hier de Nederlandse kampioene. Ja. Gemma van Oosterom. Ja, mooi van Famke. Absoluut. Topsprong. Ja. 15-18 in de finale op een NK. Ja. De felicitaties van Jelske. Ga zo maar thuiskomen. Ja. Je wordt historisch kunnen namens de PBH. Gemma van Oosterom van Zegveld pakt goud op het NK in Driels. Ja. En wat kent Michiel Zielstra? Hij kwam al tot 26. Die is correct boeten de sector. Heel heeg. Ja, hij hoeft maar een heel meter verder. En dan staat erop in. Precies, die droomsprong. Hij hoeft alleen nog maar joch te gaan. Ja. 1 keer joch te gaan. Het publiek achter hem, dat weet er. Want wat doen die meisjes de correcte keer? Die stonden al haast op een banken. Omdat ze zeggen dat de plaatselijk favoriet. Heel verdrietig. Loop daar. En nou joch keer. En nou joch keer. En nu tel je. Eindelijk joch. En nog. Maar er komen nog 12. Er komen nog 12. Maar voorlopig neemt hij de leiding over. Ja. Hij had die wat er dwaan moest. Precies. En nou is het wachtje en billen kniepen. En hij had het volk vermaken. Dat is ik wat burg. 2 nieuwe finalisten. Te beginnen met Jorine Baas bij de vrouwen. Ik kan melden dat Michiel Zielstra eindigt op 19 meter 89. Een persoonlijk record. Ja. En de leiding in de juniorengroep. Erwin Timmerarens. Krijgen we die 21 meter in achter zich. Erwin Timmerarens in zijn allerlaatste finale sprong. Hij maakt hem jocht. Hij maakt hem jocht. En dan komt er nog een. Daar komt er nog een. En die Hartstikke idee. roemoer in.
Ja, dan gaan we 21 meter. Ja, dat is dan ik wel weer knap. Dat is dan ik wel weer knap. Ik denk net dat het scorerecord verbrutsen wordt van Bart Halleman. Nee. Maar hij komt in de beurt. Ja. Maar hij is wel verder. Ja, dit ligt er niet in van de meter notering. Oh, en dan is hij allerlaatste sprong. Ja, is toch, ik ben... 21 meter 10 weer. 21 meter 10. Goh. Jongen. Wat een finale, we wisten het. Nou, we winnen de afstand, binnen net makken. Tevens en Freek. Dochters van je leven. Ja. Die maaien nog. Ja. Dat is het voordeel van goede voorronde. Tevens het een PR wat heger is. Een goede sprong had er nodig. Hè? Zo. Het is duidelijk nog net de ultieme sprong met eigenlijk volle vierde sprongen. Wat u ook gedaan. Dit is uw held, jongens. Michiel Zijlstra. En die had nog wat stok hoor, maar het publiek, ik weet zeker dat hij een oordeel had. Want als jij nog een eindstok had horen. Maar hij gaat een keer jocht. Ja, die ken ik haast niet in de meter springen, alles een keer. Nou ja. In elk geval 20. En volgend jaar junior, hè? Dat is ook mooi. Ja, jongen, dat wordt nog wat. Daar gaan we nog van genieten. Maar daar komen nog twee hele spannende sprongen. Want er zijn twee jongens die er echt roem kennen. Te beginnen met deze Hidde van Dam. Oh jee. Hidde van Dam. En Hidde van Dam doet het niet. Nee. Die doet het niet. Onheeg, maar we hebben de sector. Dus geen prolongatie van die titel. Nee. Sigrid Bokma. Ja, let we hopen Sigrid. We stel het dorst bij de vrouwen. Op naar 1568 bij de stapschiet te 4. Oh nee. En dan is daar echt de kampioen bekend. Precies. En is dat echt weer een titel voor Holland. Fabienne Overbeek weet nou al dat zij de nieuwe kampioen is. Minimaal 1568, die stiert er al. Mij nog een bonussprong. Ja. Dat is 3 keer goud. Maar hoe komt het bij de junioren? En hoe komt het bij de senioren? Want daar hebben we nog deelnemers die daar nog wat onverhoord kennen. En dan zeggen we Wisse Broekstra, en dat is net de minst. Nee. Want Hidde van Dam eindigde boetende sector. Maar zijn trainingsmaatje Michiel Zijlstra staat in een vorm. En dat is het hele seizoen eigenlijk nog precies amper gebeurd. Ja, nee, dat is wel heel verrassend. Middelste batten, Tevens Hopma. Persoonlijk record, 21-41. Is al een periolien. Komt er daar in de buurt, dan is er verder. Maar dan moet het nou goed gaan. Dan moet het nou goed gaan met Tevens Hopma. En dat doet het net. Nee. Ai. Wat een finale, jongens. En hij stiert als nummer 2 in de finale. En hij stiert nu op nummer 5. Ja, het is... Nummer 5. Het is het, maar het is jou te gewoon hoe mooi de finale weer met 2064, 2064 en 21 zien. Ja, van de neutrale toeschouwers is het een feest om naar deze finale te zien. De absolute climax. Want er zijn nog 3 sprongen en nog 3 mensen die het podium nog 1 keer verhoren kennen. Bij de junioren Wisse Broekstra. Ja, die moet nog bij de senioren Freek Kramer. Nou ja, bij de vrouwen is de kampioen onbekend, Fabienne Overbeek. Maar wij concentreren ons op deze man. Wisse Broekstra, de man van de Utersen. Nou, kom maar op met die Utsjetter. Kom maar op, dit is het moment van Wisse Broekstra. Ken hij nou 1 keer? Wisse Broekstra. Nee, hij is te gretig. En hij had de top op en in de richting. Daar in de verrassing, want dit is de nieuwe Nederlandse kampioen. En dat vindt het thuispubliek mooi, hè? Michiel Zijlstra, kind van de club. Rapper uit Driels. Heerlijk. Hij helpt het goud binnen. Ja, is toch heel mooi van. Oh, wat een moment. Fantastisch. Dit is wel een lekkere afsluiter voor hem om zo de winter in te gaan. Altijd achter de oren, jongens. Ja. Nooit op het podium of op treden of op vierde. Nee. En no goud. Nou, dit is de nieuwe Nederlandse kampioen bij de vrouwen. Fabienne Overbeek. Als slowhand clapping, dat doen zeker bij het Piersma op het FK. Keer zijn nog verder. Keer zijn nog verder. Zij maken er nog een mooie sprong van, maar iets scheef. Maar echt enorme blitzkip. En terecht, want mijn oermacht is zij eerste waan. Bij de vrouwen 15,68 meter. Budget goud van Fabienne Overbeek. Nou, Freek Kramer, jongen. Du bent de allerlaatste springer, die hoort.
En ook is hij historisch schreeuwen. Hij had Savisa zilver. Precies. En Rutger Piersma had Savisa brons. Ja. Maar kan dat zilver misschien toch nog stiekem goud worden? Dat zou fantastisch wezen. Dan moet er een nieuw PS springen, maar waarom net? Oh, dat is heel spittig. Nou, het eindigt met een zilveren plak en dus het goud voor Erwin Timmerarens. Freek Kramer had absoluut de wedstrijd gemaakt. Met fantastische lepperij, zijn beste seizoensprestatie. Maar het wie krijgt net genoeg om deze man van een goud te houden. En eerlijk is eerlijk. Ja, hij is hier de beste. Hij is de beste dit hier. Hij is 4 van de beste. Alle statistieken ben in zijn voordeel. Ja. Maar hij kwam maar de hakken opgesleept in de finale. En in al de laatste sprong die er het was. Maar hij... Rutger en Frederik had een moeilijk plak. Dit is fantastisch. Friesland boven. Michiel Zielstra. Ja. De enige Friese titel, hè? Ja, het is net fjouwerieën wanneer je fjouwer wordt. Alleen nog dus Michiel de katoon klapte, maar de valgorde net. Nee, zij is het. Michiel Zielstra. Nog één keer genieten. Hij is al haast 2 meter. Hij maakt het een enorme klap met een stok. Zijn euvel is recht gaan. Hij gaat een keer recht. Had nog een wereldstok hoer. Zet dat baltje knalt erover. Scoort hem erover. Ja, dat is heel mooi. En daarom is dat zo mooi, die indicatie. Ja. No. Dit wordt een feestje hier in Driel. Ja, nee, dit... Bij de familie Zielstra. Dat kan het missen. Mooier als dit wordt het net. Wij gaan gauw naar Harm Wijstra, want daar staat een nieuwe Nederlandse kampioen. Ja, en wat voor kampioen Michiel Zielstra, Lokwenske. Ja, hartstikke bedankt. Wat een stunt. Goh, machtig. Hier van al het publiek. Ik had net beter kunnen dromen. Dit is machtig. Neem je eens mee, hoe ging die finale? Nou ja, ik kwam er als strijder in. Wie nog spannend, Gern de Krek, Wolker, ik net erin. Nou, ik mocht mooi. En ik denk, dan moet ik alles op alles zetten om het beste van de mooi te zien. En heel iets wat scheef. Ja, dank je. Heel iets wat scheef. En die laatste, ik zet een beetje links. En nou, hij is toen net eens helemaal stil. Ik ging wat hoer, maar ik denk, ik pers er een uitsprong uit en hoer het baltje. Dus dat is machtig. En het publiek hing dan gewoon helemaal uit het dak. Ja, machtig. Ik hier in de pauze helemaal wat maten praten. Ik zei, je moet maar best juichen. Nou, en dat doen ze ik. Dat is machtig. Dat jouw het stikje mee glongen zo. Het zal feest wezen. Ja, we zullen wel even, we drinken er wel even in op zo'n PC. Dat is een machtig feest. Ja. Lokwenske. Hartstikke bedankt. De terjochte Nederlands kampioen Michiel Zielstra op zijn eigen scores pakt hij hier de Nederlandse titel en houdt hij de Friese eer heeg. Wat een kampioen. Michiel Zielstra, 89, een persoonlijk record op het NK. Mooi herkennen. Wisse Broekstra, toch heel mooi zilver, hè. 59. En Hidde van Dam eindigt als derde met 31. En er binnen vanzelfs meer kampioenen. Wat te denken van de kampioen bij de senioren Erwin Timmerarens. En die staat nou bij Harm. Ja, en die krijgt nou de felicitaties van Jacco de Groot. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ja, super. Het is sowieso natuurlijk al een heerlijk seizoen. Alleen ja, die titels die zaten er nog niet bij. En dat het dan op deze wijze lukt, ja, dat is lekker. Ik begon niet heel lekker aan de wedstrijd, 2 keer nat. Meestal ben ik van het opbouwen en dan nou, steeds wat verder. Nou ging ik 2 keer nat en ja, waardoor weet ik eigenlijk niet, want het stok stond redelijk lelijk. Nou ja, eigenlijk safe, ik moest makkelijk overgaan. Maar 2 keer nat, wel heel veel dreiging. En ja, dan moest in de laatste voor de finale. En dan moet het nog. Dan moet het nog in de derde voor de finale. Dat lukt. Eigenlijk dan veel te snel. Weet je nog niet goed waar hij moet staan. Nou, de eerste finale sprong iets verder. Gaat hij weer nog steeds te snel. En dan in die laatste nog een heel stuk verder. En dan voldoende tijd om die 21 te pakken. Dus dat... Ja, en 21, lekker hè? Ja, heerlijk, heerlijk. Ja, ja dit is super zo om zo die wedstrijd te winnen. Heerlijk. En overtuigd. Ja, ja zeker. Ja. Ja, ik ging eigenlijk nog iets te snel. Ik had eigenlijk nog een slag meer moeten doen. Maar ja, het is voldoende. Dus, Je had hem natuurlijk al eens een keer als junior, als jongetje. En nu als senior. Ja, ja, in deze categorie miste hij nog. En nou hebben we hem. Geniet ervan. Ja, super. Dankjewel. Dankjewel. Een prachtige Nederlandse kampioen, Erwin Timmerarens. En eerlijk is eerlijk, er weer eigenlijk maar 1 man dit hier die die titel echt verdient. En die had er nou. Freek Kramer, een heel sterk NK. Beste seizoenprestatie 2064. 1 centimeter verder als Rutger Piersma die een goed seizoen draait. Die pakt het brons hier.
Hij verslaat in elk geval Jacco de Groot en Theo Hopma en Reinier Overbeek. En dan hebben we de finalisten bij de senioren alle keer bij de Eindhoven. Er zijn meer categorieën. En dus zit de volgende kampioen alweer klaar bij Harm Wijstra. Ja, dat is de kampioen bij de jongens. Harmen Boogaard. Van harte gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Met welk gevoel ging je vandaag naar Eilst? Ja, het hele seizoen spring op zich best redelijk op zich. Gewoon deed het makkelijk 17 en af en toe keert hij over de 18. Ja, keert hij ook 19. Dus je weet wel dat als je er even een keertje goed een beetje recht in zit en een klein beetje stilstaat, dat het gelijk een end is. Dus ja, je weet wel dat je wat kan. Dus je ging vol overtuiging hierheen? Nou ja, niet helemaal. Het moet natuurlijk wel nog even gebeuren. Maar die andere jongens springen ook meespringen 18,5 of zo. Dus als dat ergens op lijkt, dan is de druk het best hoog en dan moet je het ook nog maar weer eens doen. Dus, en je doet het uiteindelijk wel? Ja. Hij stond nou eigenlijk bijna perfect stil. Kon nog iets recht trekken tot hij echt bijna helemaal recht ging. En toen bijna helemaal die top. Dus, Schansrecord, een nieuw PR? Ja, dat is niet te geloven, nee. Is het besef er al? Ja, toen je het samen kwam doen, toen je zo een end zag, was je wel echt heel blij. Maar nou, we moeten nog even allemaal een beetje voor alles straks natuurlijk, dan besef je nog meer, denk ik. Nogmaals, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ja, een ijzersterke kampioen, hè, want hij is roem de beste hier in Driels op het NK. Harmen Boogaard, 29, schansrecord, persoonlijk record, waardig kampioen. Ferran Houdijk, echt heel knap. Oer de 18 meter, 18 Ossan, het zilver. En Sietse Lefferts, de man van Friesland in de finale. Santje 64, hij pakt hier het brons. En dan hebben we natuurlijk nog meer categorieën, want er win ik een categorie Famkes. En daar wie je ene Gemma van Oosterom in de finale, maar je nu zit er van 15-18, toch wel enigszins verrassend, de nieuwe Nederlandse kampioenen. En ik die zit bij Harm. Ja, een verrassing misschien wel. Gemma van Oosterom, mij 15-18, dus zij is de Nederlands kampioen. Wel leider in het Hollands klassement. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Wat voor finale heb jij gesprongen? Neem eens even mee in die finale. Nou, ik begon natuurlijk als tweede. Ik dacht wel, ik kan wel die eerste plek pakken, maar ik moet het natuurlijk wel doen. En ik was wel echt heel blij toen ik dan die 15-18 sprong. En waarom lukt dat dan? Ja, ik heb nooit heel veel last van zenuwen en gewoon het gevoel. En ik zat er op zich wel lekker in. Ik dacht, het kan wel. Dus ik ben heel blij dat het is gelukt. Geen last van zenuwen in deze arena? Ja, natuurlijk wel een beetje. Maar na de eerste sprong is het meeste er wel vanaf. En dan kan ik gewoon lekker springen. Had je dat vanochtend gedacht toen je hier kwam? Nee, ik dacht eigenlijk wel dat Noah zou winnen. Omdat hij wel echt, over het algemeen wel echt ver springt. En ik dacht, ik heb natuurlijk wel een kans. Maar je weet het nooit, ik ken deze schans niet. En dan ben ik wel heel erg blij dat het wel gelukt is. Want op voorhand ga je even kijken, wie zijn mijn concurrenten? Ja, dat kijk ik altijd wel even, want dan weet ik een beetje wat ik kan verwachten. En jij prijkt vanavond op het podium als Nederlands kampioen. Ja, inderdaad. Geniet ervan. Ja, dankjewel. Dan hebben we 4 kampioenen intussen bij Harm. En de finale van de Famkes, dat wie dan van te smullen. Want Gemma van Oosterom wint hier met 15-18. Lisanne de Jong verrast met een nieuw persoonlijk record en het zilver op het NK. En Jelske Terpstra, de hele wedstrijd on koplijn, eindigt uiteindelijk toch op een keurig derde plak. 14-66 met het brons. Dan blijft er 1 categorie oer. En dat is de categorie die we nog net bij de kop hadden. Werd de winnaar Fabienne Overbeek hiet. En ook die komt nou bij Harm Wijstra onkeuren om uit te lezen hoe het koer dat zij alle grootheden hier toch verslaan had. Fabienne Overbeek, ja, jij verslaat alle grootheden vandaag. Ja, dat klopt. Dat is toch wel bijzonder. Ik had het niet verwacht toen ik vanochtend in de auto stapte. Je tweede NK-titel al. Ja, klopt. Tweede NK-titel in 2017 de eerste. En nu 5 jaar later vandaag. Hoe stapte jij dan vanochtend in die auto? Nou, ik had heel veel zin in de wedstrijd. Maar afgelopen seizoen is echt, echt een super sterke concurrentie geweest. Gewoon verschillende meiden. Ook Tessa die naar Holland kwam. En we vonden het echt super leuk dat we met 5 Hollandse meiden in plaats van standaard 4 naar het NK konden gaan. En dat ik daar ook bij zat. Dus ik ging eigenlijk gewoon naar deze wedstrijd met heel veel plezier en zin.
En nou ja, uiteindelijk is het resultaat, dus daar ben ik natuurlijk super blij mee. Ja toch, want je bent de terechte Nederlands kampioen. Wij in Friesland hadden alle ogen gericht op Marit van der Wal. Ja, nou het is natuurlijk voor haar laatste wedstrijd, laatste seizoen. Dus dat is voor haar ook heel leuk geweest. Maar ja, uiteindelijk is het de beste wint. En nou, dit is het resultaat vandaag. Dat is de sport, hè? Ja. Jij bent de beste. Ja, vandaag ben ik zeker de beste. Ja, echt heel leuk. Waar heb jij de winst gepakt, denk je? Nou, mijn winnende afstand was zeg maar mijn eerste sprong. En het kan wel zijn dat je dan de wedstrijd doodspringt. En dat dan mensen... Het was niet super ver, maar ja, het was eigenlijk voor iedereen wel te bereiken. Maar het was niet iets wat je zomaar even in een safe sprong deed. En dat kan er wel voor zorgen dat het moeilijker is om er dan overheen te komen. Dit is eigenlijk precies hetzelfde wat gebeurd is in 2017. Toen heb ik ook met mijn allereerste afstand gewonnen. Dus een beproefde techniek. Ja, zo zou je het kunnen formuleren. Ja, leuk. Hoe groot zal het feest zijn? Nou, ik denk dat we vanavond wel een paar biertjes gaan drinken en een goed feestje gaan vieren. Zeker, ja. Heel veel plezier. Ja, dankjewel. Gaat zeker goed komen. Een prachtige kampioene hier in Drielst. Fabienne Overbeek. En ja, dit binnen prijzen waar het alle keer om gaat. Het podium wordt in gereedheid gebracht in het Zandbad. De prijswinners zullen dadelijk het eremetaal omhangen krijgen. En dus is de climax van het vierleefseizoen een hele mooie man hier in Drielst. Schitterende omstandigheden, hele mooie afstand, mooie sport, drama, alles zit erin. En het feest kan hier nog een heel mooi stukje krijgen op deze heerlijke Nijsemmerdij. Ja, de hele Kruijens, die weten de sfeer er goed in te brengen. Voor mij is het moeilijk te zien of de prijswinnaar zal die kant al in het zandbed zijn. Ik zie nog vrij weinig als ik eerlijk ben. Maar anders dan krijg ik wel een teken van de afdeling. Janske Terpstra. Of we echt van start gaan. Ja, zij had heel lang die Famkesgroep de leading hoorn. Maar zeg in een spannende finale dat er toch nog 2 concurrenten oerheen gaan. Maar pak je wel een hele mooie bronzen medaille namens de afdeling Weesum. Zij ken ik grutsk waarom zien op deze dag. Is natuurlijk ook nog jong. Had de tijd nog om haar terug te ontwikkelen. Ja, dit is het. Waar het alle keer om gaat. De mooie kransen voor de Nederlandse titels. Fabienne Overbeek. Goh. Die zal nog wel eens even rondteken op deze dag. Want in de allereerste sprong direct al 15,68 meter. En iedereen had zich daar steken op geleerd. Dat die zeer verrassend. Nou, de junioren. Maar voorop natuurlijk de nieuwe Nederlands kampioen. Een heerlijke verfrissing. Wat gaat zij er een seizoen van maken? Wat zit er een talent aan te komen? Die rottelen al aan de poorten van de topklassers. De 20 meters, de 21 meters. Het zal alle keer komen de komende jaren van deze lichting die heel talentvol is. En waar je dat toch, dat we op 12 september zulke heerlijke omstandigheden treffen mochten. Voor het NK. Vliene Wieke, wie we een beetje benauwd. Buien, fronten, buien enzovoorts. Nou, niks van dat alles. Voor een NK ken je geen betere omstandigheden wensen. Als wat we hier joert hier. Organisatie hier het tip-top vogelkoor. Een vierlap arena. Werd impresteerd worden koor. Deze accommodatie kan nog jaren vooruit. Wij zorgen dat uw collega's dwaan binnen om positie te kiezen in het zandbad. De muziek speelt toch even gezellige deuntjes. Het publiek doet mij. En Harm Wijstra en Hendrik Murk-Haastra. Goh, je staan er nou in het zandbad met de diepe gaten zitten van die vierde sprong. Maar wat hebben we hier eigenlijk al in mij maken? Je hebt nog maar even waarom. Ja, we zorgen zeker even waarom op dit Nederlands kampioenschap. Hendrik Murk,
Maar dat is toch wel verrassend, hè? Ja, ik giet op jouw rieën. Het is uiteindelijk hier voor jouw run. Het is kwijt om. Ja, dus ik zie er net voor je maar nee, en toch. Ja, die Erwin Timmer-Arends, 21 meter te zien. Dan moet je Tajan, hij is natuurlijk het hele seizoen. Maar kop en schouder steekt er boven de rest uit, hè. En ja, dan... Hij liet het wel op een eerste sprong omkomen. Natuurlijk bloedje link. Ik giet er dan toch wel mee overmacht weer doorheen, hè. Ja, volle tjoering toch? Ja, dus ik vind wel weer, hoe zou je dat? De kwaliteitsspotter ik weer van jou. En sowieso denk ik dat de finale wel bracht het wat we hopen. Soort wisseling in winnende afstand. Wat PR's nog hier en daar? Soort PR's, ja zeker. Ik bedoel, Lisanne de Jong, ik ben de Famkes, hè. Die zet er even de wedstrijd haast op een kop. Die springt tegenwoordig even 14 voor jou de zanten. Nou ja, uiteindelijk die Gemma van Oosterom, die wordt dan terecht de Nederlandse kampioene. Maar die dikke 15 meter sprong. Die heeft toch even snel in Lisanne dat ze net van niks in die finale zie je. Junioren? Ja, machtig. Prachtig toch? Ik bedoel, Michiel Zijlstra, we zitten het hele jaar al. Die jongen had de stok zijn bloed daar niet beter. Had hij een keer nou rug doorgiet en daar weer het publiek erachter? Ja, ineens de eerste finale sprong had, dan zit er heel heeg. Had die rugkeer weer. De 20 heel in de helft. Maar uiteindelijk springt er wat weer een jochentje, 89. Ja, prachtig. Ik denk dat Jess helemaal op een kop zit. En hier in Drilster werd er lid van is, de meeste vond hij machtig. Dus, dat hier ze hier en wij als Friesen ook wel even nedig. Ja, zeker. Ja. Ik bedoel, in Friese kampioen, dat is toch een heel verschil. Te min. Uiteindelijk te min. Ja, maar goed. Ja, het is te min, klaar. Ja, nee, daar kan ik wel wat op verzinnen, maar dat is te min. Dus we moeten een bakmachine aan. En ja, dat moet natuurlijk in de wintertraining gebeuren. Ik denk dat was steeds dat we fantastisch mooi doen. En het kan volgende keer, ik zou weer ooit wijzen. Is het in de winter werd die Hollanders het verschil meidje? Nou, dat is niet veel op café. Hij zegt wel, ja, die Hollanders toch een grote krachttraining. Ik weet van al die Friese toppers. Die doet het echt? Ja, die ben ik aan het krachttrainen. Zij doet wel machine aan, hè. Op de zolder van de Players van Jacco de Groot. Daar heeft echt een sportzolder van maken. Ja, daar stuurt ze elkaar regelmatig in het winterseizoen. En misschien motiveert dat wel, hè. Elkaar oppeppen, opjutten. Tips en tricks aan. Dat kan. Het is een individuele sport, maar ja, als het zo machinaal, als het al je beter wordt. Jacco is er destijds maar begonnen. Omdat hij wou dat de rest beter was, zodat hij prikkelen worden. Nou, dat is een beetje de klauwenroem, want dan Erwin Timmer-Arends is hem nou de baas. Ja, hij baalt die misschien wel wat. Nou ja, het is een sympathieke vent, hij heeft een prachtig seizoen. Maar ja. Hier van hem net wat meer verwachten, Joert? Ik hier persoonlijk van hem wat meer verwachten, omdat ze met de NMM krijg ik zo makkelijk hoe je 21 meter geen just. Als je dan zo'n wedstrijd, dan lukt alles en dan doet het 3 keer. En Joert, weer hij steeds zo'n ziekje. Hè? We hebben ook hinnen en dan slaat het hem krek net. Dus ja, Jacco is maar een mees, hè. Ik ben net Philips robot, dat we het knopje indrukken en gaan met die banaan. Dat moet je wel barren. En ja. De vrouwlie? Ja, de vrouwlie. Uiteindelijk wisten we dat Sigrid Bokma het dwam moest. Ja, dat kwam er helaas net uit. En dan is Fabienne Overbeek de terechte kampioene. En net een wereldafstand vind ik, hè, 15,86. Ik net slecht. Maar vorig jaar winnen we meter verder. Maar zegt je zo'n 60, Tessa Kramer. Dus Lewis is het derde toch matig kampioenschap. Dus dat hier Friesland wel winnen kan. Maar ja, dan hier Sigrid krek even vallen. En dat slagen Joort net. Al die klassementslieders uit Holland die in het verrassend goed vanzelfs. Hè? Die pakken eigenlijk al die titels. Ja, bij de jongens. Die staan er toch. Ik bedoel, de jongens, dus zo is het. Wat weet Harmen Boogaard. Ja, wat die er nog even uitslingeren. Ja, hier zit ze even geen antwoord. Nee, die heeft natuurlijk eerst als krokken van Ferran Houdijk. Dit een fantastische man voorbij ging. Ja, dan moest ik eerlijk... Ja, dan moest je meer drukken kennen in die 2 toppers uit Holland. Dat is gewoon zo. Hoe zoer dat ik is. En ik denk dat Sietse Leffert zich steeds in gedachten wil hier van... Santje, wat weet Jochen en... Of zou je, voor jou 60 is een prachtige afstand. Maar dan moet zij wel echt een beetje een off-day hebben. Wil ik er daarmee fut komen. En ja, uiteindelijk knallen ze hoe de 18 en zelfs 9 meter. Jochentje zo'n 30 bij de jongens en natuurlijk. Hij gaat volgend in naar de junioren, maar ik zei dat word ik niet. Ja, dus, toch? Ja. Dus dat is ik weer een aanwinst. Al met al, wat voor kampioenschap wie dit? Ja, spectaculair. Ja, vond ik dat wel. Ik bedoel, misschien qua afstand kan je wel altijd meer. Dat net. Maar ik vond het toch een spectaculaire finale. En ik de hele entourage eromheen. Ik vond het fantastisch. Bart Helmholt bloedje nog op een score. Hoe bedoel je, die bloedje? Mijn zeer record. Ja, dat is... die zal het wel prima vinden. Ja. Maar inderdaad, die 21 als scoresrecord, ja, daar komen ze er steeds in door. Dat is toch wel een beetje... Ja, want ik geloof wat zijn we nou, 2014? Ja, in de prehistorische verering. Ja, nee, maar dat is niet dat hij zien hier volgende keer.
Dus dat wordt wel tijd dan weer de derde. En dat, ik weet de afdeling Driels, zodat ik heel graag wollen natuurlijk. Hè. Dus dit is zo die 21 heel kiest. Maar ja, met de krijg ik even slagen. Dus, maar uiteindelijk hebben we genoten. Ik wel. Ik hoop dat ik ga hem. Ik hoop de meeste thuis, ik natuurlijk. Nee, die prachtig. Dus heerlijk. Hendrik Burg-Haanstra, 10 dank. Graag gedaan. Als kampioen is fantastisch. Complimenten en de provincie Friesland draagt graag een warm hart toe aan dit evenement. Dankjewel. Dankjewel, applaus voor de heer De Vries. De prijzen zullen ook uitgereikt worden door de heer De Vries en de wethouder Bouke Dam, die al het openingswoord had gedaan. En dan gaan we beginnen met die prijsuitreiking. En dan gaan we eerst beginnen met de nummers 3 van dit NK. En ik denk dat de bedoeling is dat de nummers 3 alvast daarachter kunnen staan. Ilonka, is dat de bedoeling dat de nummers 3 er alvast al staan? Ja. En dan mogen de nummers 3 vast klaar gaan staan. Sietse Lefferts, Hidde van Dam, Rutger Piersma, Jeltske Terpstra en Jorine Baas. Ja, je mag aan die kant gaan staan, inderdaad. Ja. En ook de nummers 2 dan graag aan deze kant van het schafveld. Ferran Houdijk, ja, en op het kampioenschap heb je natuurlijk winnaars. Maar ja, mensen niet op het podium halen. Dit zijn alle noemers strijden. Dus alle keer een bronzen medaille. En dat is absoluut eremetaal op een NK. In het brons hebben we 3 Vriezen en 2 Hollanders. Sietse Lefferts bij de jongens, Rutger Piersma bij de senioren. Jeltske Terpstra bij de Famkes. In het midden natuurlijk. En Leppie is er ook bij. Nou, fantastisch. Ik sta hier, Leppie. Ja, die ziet niks. Er is ook het nodige zilver verzinnen. Sigrid Bokma pakte een zilveren medaille. Lisanne de Jong bij de Famkes een zilveren medaille. Ja, doet hij de prijs krijgen. Die heeft daar natuurlijk een bepaald systeem. Wisse Broekstra een zilveren medaille. En ook Freek Kramer. Dus daar scoren we heel heeg. En dit is dan het goud. Ja, en dan staat er gewoon 4 keer Polsdokbond Holland. En Inje Vries. Het is wel de gruste. Het is Michiel Sielstra. En hij pakt hier in zijn thuisbatten de gruste prijs die Helly kent hier als leper. De Nederlandse titel bij de junioren. Dan beginnen we met de meisjes. Ja, zullen we het, ja, daar sta ik er ook voor. Ja, bij de meisjes, daar is derde geworden met een afstand van 14,67 meter, Jeltske Terpstra. Ja, zij krijgt van de wethouder een handdruk. En natuurlijk een mooie prijs. En de bloemen ook daar voor haar. Derde bij de dames is daar geworden met dezelfde afstand, maar wel derde, 15,05 Jorine Baas. Kijk. En ook voor Jorine natuurlijk de bloemen en de handdruk. Dan gaan we naar de jongens. Hij stond de hele tijd aan de leiding, maar uiteindelijk het brons is voor hem met 17,64 meter, Sietse Lefferts. Ook voor hem die prachtige prijs. En de bloemen voor de vriendin. Of moeder, dat zou ook kunnen. Dan gaan we naar de junioren. Daar met een afstand van 19,31 meter, Hidde van Dam. Vorig jaar nog de titel bij de junioren. Nu wederom op het podium. Voor hem het brons. In de finale bij de senioren wist hij toch weer dat podium te betreden. En bijna, of eerst ook nog even aan kop te liggen. Uiteindelijk het brons, 20,64 meter, Rutger Piersma. En ook voor hem. Gaan we naar de plekken nummer 2, het zilver. En dan beginnen we weer bij de meisjes
Want heel verrassend kwam zij in de finale te staan. Sprong een persoonlijk record. Zij wordt tweede met 14,74 meter. Lisanne de Jong. Ah, kijk, een lepje is al even aan de kant gegaan. Super. Ah, je hoort ook niks in zo'n pak. Bij de dames, ook daar met 15,05. Nu het zilver voor haar, Sigrid Bokma. Bij de jongens, hij zou er bijna mee vandoor gaan, want hij kwam tot een prachtige 18,07. Maar het zilver is voor hem Ferran Houdijk. Bij de junioren als beste de finale in. Hij wordt tweede met 19,59 meter. Wisse Broekstra. Ook hij als beste de finale in. Toch uiteindelijk even weer aan kop gelegen, maar toch de tweede plek voor Frederik Kramer, 20,65 meter bij de senioren. Dan gaan we over tot de kampioenen. Daar staan ze in het midden. Want zij waren vandaag de beste. En dan beginnen we bij de jongens. Met een schansrecord en een persoonlijk record. Verbeterd met 1 centimeter. Pakt hij voor de tweede keer op rij de Nederlandse titel. Met 19,27 meter. Harmen Boogaard. Oh, ik doe de volgorde verkeerd, hè? Ja, sorry. Ja, dat was mijn lijstje. Nou, dan gaan we snel naar de meisjes, zo. Dus dan gaan we nu naar de meisjes, hoor. Ja, pardon, excuses. En bij de meisjes, zij wint met 15,18 meter. Gemma van Oosterom. Ja. En ook voor haar. De prijs en natuurlijk die prachtige krans zien er geweldig uit. Gaan we over tot de nieuwe dameskampioenen. Ze wordt het voor de tweede keer. Zij wint met 15,68 meter. Fabienne Overbeek. De jongens hebben we dan dus nu al gehad. Maar bij de junioren in een echte fantastische finale pakt hij met het persoonlijke record de titel 1989, Michiel Zijlstra! Daar was hij. Super! Ja. Dat vindt het publiek niet mooi. Fantastisch, Michiel. Wat een prestatie. En in zijn laatste sprong bij de senioren flikt hij het dan toch weer met een 21 meter sprong. 21 meter 10, seniorenkampioen Erwin Timmerarends. Gefeliciteerd hoor. En voor hem natuurlijk ook de prijs en de krans. Dan komen nu denk ik nog de polsjes. Want die natuurlijk ook allemaal nodig. Een gouden polsje. Die kun je thuis erom spelden, want als we dat hier doen dan weten we dat we vaak kwijtraken. Geef ze een groot applaus, de kampioenen!
De meeste mensen die staan al, maar ik wil de Hegeme Dekwijlers vragen om het volkslied te gaan spelen, het Wilhelmus. En wil ik u allen verzoeken, voor zover dat mogelijk is en dat ook al gedaan is, om te gaan staan en het volkslied, het Wilhelmus, mee te zingen. Van het NK 2023. Ja, en daarmee zit de wedstrijd wat betreft het NK zit er voor vandaag op. Het feest gaat natuurlijk nog wel even door. Wat mij nog rest te vertellen is dat de bar op het terrein gaat dicht. Maar het feest is op het Vierleplein. Dus de Hegeme Dekwijlers die nemen ons zo mee naar het Vierleplein. Waar jullie allemaal gewoon bij passen. En daarmee komen we aan het eind van een fantastisch Nederlands kampioenschap hier in Driels. U namen van de hele ploeg van Omroep Friesland tegen dank voor het zin en nog een hele noffelijke dag. Dus de is nog aanwezig en dan kan het feest doorgaan tot 11 uur.